De 69ste keer het Fries kampioenschap 4 jappen jaren. Ze hadden er alles aan dienen om de accommodatie er prachtig bij te litten. En dat is het, ja. De sfeer zit er goed in. De kapel uit Drachten is al even bezig om de publiek wat warm te maken. De jappers staan altijd op scherp. Ja, je hoeft net te vregen, hij hem er nog om, want Elsen hier zocht uit. Nee, deze dag, want joet moet het gebeuren. De titels ze staan op het spul. Vanzelfs de glazen Ljepster en de zilveren pols. En die zilveren pols gaat die joet een keer naar een junior. Het zou samen kennen. Ja, Germ Terpstra, alle eigen bin op hem jochten. Maar ja, het bloedt altijd een dij op hemzelf, dat Fries kampioenschap. Dat wie vrienden hier Rexa, laten we eens even naar de beelden van doen. Nou, die is hier voor een van de topfavorieten bij de vrouwen. Ja. Bij de famkes, mag ik zeggen. Sanne Boustra is titelverdediger. Ja. En zij kent de eerste famke uit de historie met 12 Friese titels. Ja, wat een heel eind. Jongen. Wat was dat goed, Sanne Boustra. Een goede moment. 1482 noteert zij. De primeur, want zij werd voor de tweede keer op Riegen famkes kampioenen. Daar is het de enige in. Noah de Boer pakt het zilver met 3,50 meter. En Danielle Hielema van Griepsjerk. Zij leert 3,33 en wint het brons. Brent Monsma, die de jongens. Excel laatste kans, Brent Monsma bij de jongens. Zo, Brent Monsma bij de jongens. Oh, en die komt in de buurt van die 9 meter. Ik weet het net, Frederik. Ik weet het net. Dat het baltje goed leidt. Het gele baltje dan. Oh, het is gele bal. Ja, dan is hij verder. Ja, hij is verder. Hij had hem. Een geweldige kampioen, Brent Monsma. Een heel mooi nieuw record, 60. Ek een hele mooie zilveren medaille van Martijn Sudersma. 10 en een dik persoonlijk record. Ja, en Sietse Lefferts, wie toch de grote favoriet. Vliegen hier nog zilver, nou moet er genoegen nemen met het brons. 18. Michiel Sielstra. Hij begon mooi 18,64 meter. Het polstok griezelig veer in het wetter. Dat is de eerste winst natuurlijk. En nou... Dit zit er volle bij de denk ik. Ja. De finale junioren eindigt met een hele sterke kampioen. Michiel Sielstra, 69. Germ Terpstra, de grote favoriet. Maar genoegen nemen met zilver, 20. En Sietse Ketelaar, heel knap, naar het brons, 18 meter en 22 centimeter. Ja, deze vrouw voldoet zeker om de verwachtingen, want die presteert keurig met een 16 meter sprong. Zeker. En doet het weg goed, ja? Ah, gretig. Ja, die gaat verder. Die versterkt haar leidende positie en toont aan dat het geen tafel is dat zij op dit moment in die Friese leiderstrui springt. Ja, een hele sterke kampioen, hè, want hij produceert haar 4e sprong van het seizoen hier in Wezen, 16,42. En pakt de Friese titel bij de vrouwen. Hanneke Westert pakt zilver met 15,57 en Inger Haastra die we treden met 15,34. Nat Brandsma, ja. Dit is de man die het Friese record op deze accommodatie deel zette. Het is al bij 4 jaar alleen, maar verder als toen is hij nooit bij Liept. En nou, ja, En hij begint echt goed, hè? Hij begint echt goed. Ja, mooi. Ja. Heel mooi. Hij doet hetzelfde als Anne Galma. Ja. Nou, Nat Brandsma had de primeur, want hij springt precies 20 meter. Ja, een wonderbaarlijke kampioen. Waar hij dat toch, Nat Brandsma voor de 4e keer Friese kampioen. Verder als Anne Galma, 92, die pakt het zilver. En Rutger Haanstra, eerste Iers senior, met 85, het brons. Nart Brandsma, ja, hij wie vrienden hier de kampioen. Waar zal het dit hier worden bij de Malje? Nou, het commentaar komt duurt van Timo Jepkema. Hij wordt bijstien door Hendrik Murk Haanstra en Klaske Nauta. Welkom beiden. Dankjewel. Ja, Klaske, do haast hier wel eens als kampioen stien. Hè? Wat is dat gevoel van het Fries kampioenschap? Ja, dat is gewoon het allermooiste gevoel in Vierleplan. Ja. Elsen hier en Sjocht doet naar deze dag, hè? Ja, het is gewoon, het bloedt gewoon de mooiste wedstrijd van het seizoen. Dat zal haast alle leppen zeggen. Mooier als een NK, want dit is natuurlijk echt het speeltje waar je komt natuurlijk. En Hendrik Murk, iedereen steert op scherp, hè? Ja, nee, natuurlijk. Dit is wat Klaske zei. Joert was te steen. Interview in de Laude Krant. De eerste zei Innsbruck Galema stel ik alle wedstrijden dit hier won hier. Maar het FK net.
word ik zal even inwisselen voor deze. Dat zei het eigenlijk alles, toch? Dat zei het alles. Dus ja, nee. Je niet een stream in het seizoen draait. Als de Joet een goede sprong maakt en die wordt bij spreken als nog kampioen, ja, dan is het seizoen Het slag. hele seizoen klaar. En onze mom, het is eigenlijk precies onze mom. Als er een soort winst, wat FK, dan slag het kreeg net, dan zou je toch van, verdorie, het seizoen weer net uit. Dus ja, dit is de dag. Het Sintje breekt er terug. Het Ja. hier van een week een hele warme week. Gelukkig is die het net zo warm. Want toen stoel je hebt, dus wie dat, hier is er last van dat het heel warm weer. Nou, de koers was heel slomber in de spieren inderdaad. Als die zelf echt even oppeppen, moesten ze even goed slaan op die bovenbeen. Hey, dit is vol en lekkerder, ja. Dat scheelt echt wel. En de omstandigheden zijn perfect, toch? Ja, het kan net beter. Ik had ervan op de radio dat het nog wel aardig winderig wordt, zo, maar wat vlagen en dit soort dingen. Ah, het laat je hartstikke smout, dus wien heeft ze eigenlijk, voor mijn gevoel, klasje geen last van. Ja, nee, het kan net beter. Want waar zult net lezen? We nemen de mensen mee van met je. Het publiek streamt direct daar. Het wordt druk ook. Ja, het voorverkoop schijnt al als een tierenleer draaien te hebben. Trijk is er volle zoos. Dus ja, ik verwacht je dat de bult, dat de dingen geblazen wordt. Dus meestal dit nou tussen zitten in een hinnenwolk, zo zeggen ze, een rap in de auto en deze kant maar op. Ja, en de is het dus buursval hier bij Omroep Friesland. Precies. Nou zitten we nog voor de sprongen, dus we moeten maar even eens even zien waar de favorieten binnen. Ja, Beginnen we bij de mooie. bij de senioren, ja. Ja. Ja, sowieso een poerbest seizoen bij de senioren. Wat omrakelijk hebt. Hele beste afstand. Vorig jaar voor mij, wat FK, zitten we op 6 keer op de 21 meter. We hebben al 21 meter sprongen. Dus dat jouwt al iets op het niveau. Bouke de Jong, die een klassementsrecord springt. Ja, dat zei ik wel iets. Sowieso, ik heb op het lijstje invult, want we hadden een soort van vierliptoto. Nou, Klaas ken ik natuurlijk, ik beide een lijstje invullen. Ja. Ik heb Bouke de Jong erop zetten. Ja, hè? Ik denk toch, hij is een klassementsleider. Ik denk dat hij de NFM won hier, maar hij mist de finale, de laatste klimslag. En laat met de neus iets aan. Ja. Dan ging het direct naar mijn bouwkoor. Hij zei, ja, ik denk zelf dat ik verder was hier als Jacco de Groot. Maar hij staat er wel bij, de laatste klimslag is wat het belangrijkste. Die moest dus ik maatje. En ik goed maatje, dus daar had ik helemaal gelijk aan. De manier die dat te verwieten valt, en dit is al Jeppert zelf. Maar hij springt dit hier 4 keer de loading 21 meter. Hij is in 21 meter 64 in Burgum. Dat weer natuurlijk zeer indrukwekkend op 21 juni. Vorige week was hij in Drielst. Nog 21-41. Toen overigens twaalfde. Omdat Isman Galen maar 2 centimeter verder sprong. Ja, dat is sneu, ja. Ja, maar goed, je had Toch wel... dat er meer, ja. Ja, nee. Dat was record en... Ja. Nou ja, hij zei, kijk, ik had het op een Friesland Cup gebeurd. Dan denk je, vooruit, maakt een mooie wedstrijd. 4 sprongen, een goed gevoel. Ja. Had het je ooit gebeurd, dan is het wel strontjagerij nog in de huis. Ja, dat, denk ik wel, ja. Dus ik denk dat Bouke een hele goede kans maakt. Het zijn 6 overwinningen van de Santje-wedstrijden die we gehad hebben. Maar goed, het is vrij iepen. Je hebben de senioren. Want we neemt de namen van Isbrand Galemaal. Ja, Ja, zijn laatste keer. precies. Een legend. Wat zou het mooi zijn dat dat nu pakt. Ja, geweldig. Hij is uiteindelijk maar 1 keer Fries kampioen met de senioren worden. En 1 keer bij de junioren. Dus ja, het zou voor hem wel een schitterende afsluiting wezen. En hij wint dit hier 3 potsies. Maar met name de laatste 2 weken. Ja, hij doet het geweldig. En de Wem wordt er tweede. Hij springt in Burgum 21-39, die wedstrijd wint er. En hij wint dus die Friesland Cup, 9 augustus. Maar 21-43. Ja, dan best op dit moment wel ik de man in bloedvorm. Er zit een kop op die jongen. Die ademt 4 leppen, die ademt ik van, ik ga vanmiddag genieten. Maar ik ga vooral ook heel veel springen. Dus ik denk dat de concurrentie, ik denk als iedere topklasse vreegt, nou, wij zitten een beetje wie is als concurrent. Iedereen neemt zeker de naam Isbrand. Ja, hij stond met op die Ja, ik lijstje. heb hem op het auto bovenaan zetten. Ja. Bovenaan ja. zelfs? Ja, Ja, nee. ik denk dat hij hele grote kans maakt. Hij zit heel lekker in zijn vel en bij Isbrand is dat gewoon heel belangrijk hoe hij er zelf bij zit. En als hij lekker relaxed is, dan denk ik echt dat hij wel eens heel veel springen kan. Ja. En hij geniet het sabot, hè? Ja. Ja, het ben vooral jongens. Dat geldt voor Hannes Carrion, die geldt ik voor de Annegalen, maar die willen inderdaad hun laatste seizoen. Ze zijn al in de 40, ze willen genieten. Lekkere sprongen, maatje, 4 springen, goede gevoel. Hè. Ja, en dat slag het hun, met name Isbrand slag het dat dit hier. Dus ja, die gaat nou natuurlijk goed, ik wil voor de titel, maar ik denk met name dat hij ook iets voor het goede gevoel. En het is al laatste FK. En ik weet niet hoeveel FK's dat die jongens er hebben, maar dat zijn er een hele soort. Ooit bij de jongetjes begon. En bij de junioren had er hem dus 1 keer woon. En bij de senioren had er hem ik een keer woon. Het verschil is groot, Harm, als je 1 keer Fries kampioen wordt of nooit. Ik bedoel, Ja. van 1 naar 12 draaien, dat is mooi om.
Maar van 0 naar 1, dat is een heel groot Dat verschil. is een hele grote stap. Hij hangt hier op het bord als binnenkomst. Maar alle Friese kampioenen die het vermogen worden. En dat is fantastisch. Maar Dat boert dus ik magisch. Als de stiekem Ja, ik even een show. ja, ik heb er nou even naar sjoeren. En ik zei van, het is natuurlijk zo'n mentaal speeltje, aan daar joh het ik. Ja, hij is ook heel bot bezig geweest met die mentale training, van hoe blijf ik rustig in mijn hollen. En dat is gewoon super belangrijk. En helemaal op Sandaai, want we wisten het moet gebeuren. Nou, dus het kan wel heel goed wezen, maar het moet ik in die kopje goed zitten. Ja. Nog een naam, Freer Kramer. ja, Freer Kramer wint 5 potjes. Springt het hier ik 21 meter 45. Mijn persoonlijk record op het trein van Julian Heidenskip. Vorig hier tweede bij het Nederlands kampioenschap. Lang op kop toen, maar ik een dikke 21 meter notering. Dus ik een jongen die het op kampioenschappen er meestal wel stiet. Vierde manifestatie moet ik zeggen, hier een off-day. Dus ik net altijd. Maar ja, daar heb ik wel een gevoel bij dat hij het vanmiddag wel eens dwang in. En de vierde naam die ik nemen wil is toch naar het Bronasma. Het is hier nog geen wedstrijd won. En hier wonder je. Hij won vorig hier. Maar ik ken het door in dit pieket op het juiste moment. Ja, hij kent ik zat wel. En hij is zo natuurlijk de... En andere docht. wint hij definitief de zilveren pols. Ja. En dan komt hij in een uniek rijtje met Roel Bakker-Span, Gerard Vlieger, Rimmer Abma en Bart Helmholt. Zo hij de 5e Frieswijzer die dat rijdt. Ja, dan ben je echt een levende legende. Dat hebben we gewoon net onderuit. En dat past ik wel bij Nart. Nart, met alle respect, is ik wel een beetje een showmansie. En dat is ik wel weer mooi. Nou, als hij dan bij zijn rijtje komt, ja, dan denk ik dat Nart zegt, jongens, hij went het nooit in Warkum, dan moet er eigenlijk op een merk een standbeeldje van mij komen. Want je met de derde vinden. Of een stripnaam of zo. Ja, Oh, zo stripnaam, kan het. letterlijk, ja. En dat bedoel ik heel positief. Ja. Het is ook mooi dat er wat show in zit. En Ja. ja, hij is wisselvallig. Voorronde NWM bijvoorbeeld sprong er heel makkelijk 4 door de 20 meter. En in de finale hebben trein gesprongen, de trein keer zwommen. Krijgt net de punt, wel enige dreiging, maar... Dus het moet even slagen, maar we moeten net uitpoetsen. Dus dat is voor mij wel de naam... we hebben hier wat rekening mee houden moeten, denk ik. Nart dus gaat voor die zilveren pols. Maar ja, dan is daar die naam van Germ Terpstra. Ja, Daar leidt toch alle druk, Joert, of niet? ja, dat luidt echt een enormste Een druk. junior die zilveren pols misschien wel winnen kan, Joert. En dat zou uniek wezen, want waar wie laatste? Dat weer 2006, Hannes Krion, die toen Bart Helmholt versloeg. En voor Bart weer dat toen de eerste keer dat hij seniorenkampioen was. En dan ging zilveren pols. Ja, die is bij wie ze trekken met Schameren op een huurstuk in. En dan viel hij toch geen kampioen. Dus dat is nogal wat. Als je als junior verder springt van alle senioren. En dat het Germ dit hier 11 keer hier van de Sontje-wedstrijden. Maar hij doet het ik op de NWM en hij doet het ik op de Twakam. Dus in totaal 13 keer. Ja, ze bent denk ik als de deer voor Germ, de senioren. Hij zit goed in zijn kop kijken. En, Ja, maar, Dat die vriendin net zo, hè? Toen hier de les van die druk. Ja, toen niet er wel les van inderdaad. Maar ik vind hem echt verloren. Hij is echt sterker worden, volle swidderik. En ik denk dat hij mentaal ook echt wel een stuk ouder worden is. Nou, Terwijl hij echt wel wat stabieler is, Ik toch? ging hem graag even sprutsen, vlak voordat wij live gingen. Ja. Maar ik kon ze alle even vinden. Behalve Germ. Nou, Jelske, zijn zusje, die zei krijgen, nou als hem spreekt, zeg alsjeblieft niks hoe de druk, want hij wordt er gek van. Ja, nee, Zo dat- iedereen net het roer en ja, wist, voor hem is het natuurlijk, ik zei, ergens kan hij alleen maar verliezen, want hij is Ja, zo maar- goed en iedereen Ik verwacht had het het net alles. maar moeten drukken gewoon in klas. Nee, nee. Wat hij is een beetje eten. Dus Ja. ik denk Ja, even oh ja, een ja. druk van de ketel. Ja, precies. Even, Ik denk dat ze er wel verwachten, maar ik wil even zeggen, je zegt ook gauw gewoon hier, best relaxed, best Ja. ontspannen. Ja. Maar goed, ja, ik ben heel benieuwd. Vorig jaar natuurlijk is Germ vol met FK juist, er een beetje onder druk om. Dat zelfs ik net eerst de juniorentitel won. Hè. In 2023 won hem nog met 20 meter. En vorig jaar kon uiteindelijk Michiel Silstra er maar fut, 69. Dus ja, we zijn heel benieuwd. Dit hier is hij wel, wat Stoik zei, hij is sterker worden, fysiek, mentaal. En hij springt zo makkelijk heel vier. 21, 87. Ja, dat is normaal. Nee, Nederlands juniorenrecord. Ik de eerste sprong eerder nog een Fries maken. Een paar dagen later in 3 of 21, 86. Ja, het binnen eigenlijk afstand van de andere planeet. En het wachtje is op dat Germ als eerste Fries een 22 meter Ja. sprong uitzet. En dat zou wel wat wezen, dat familie Bab. Maar ik weet net dat deze accommodatie, dat ter Nee. opslag. Denk ik eerlijk zijn net, toch? Dat Nee. denk ik net. Nee, 22 meter, maar dat redt hij nog net op hoe vier je de stok hebt. Zoals Michielsjes, die had hem dan echt, hem echt hartstikke vier, die stok. Ik heb Zo'n met Michiel technische- daar een paar weken verlien. Toen hij zijn eerste sprong maken van 21,48. Die sprong zeker ik weer om. Hij komt net echt lekker del. Oudsprong zit ik echt meer in. En hij kon een beetje briek. Dus hij zei ik, hij hem zelf ook weer een beetje, nou, eerst het wat te herberekening. Hij zei, Hendrik, die 22 meter, die ken ik springen, maar Ja. we staan zuist. Maar mijn jent, hoe vier is de stok in het wetter. En ja, dat zo. Maar het is heel leuk, want
accommodatie, het loopt er fantastisch bij. Maar sinds de accommodaties in Driels, in het Huitenskip, in Burgum en in Buitenpost. Je bent toch weer krijg even wat moderner. Helemaal vlak. Je rint het wat op. Met name bij de senioren, het laatste stukje van de schools, rint behoorlijk op. Er zit 4 centimeter verschil tussen het taluut en het plankier. En ik praat met Pilleppers die toch wel zijn, dat is wel even wennen. Hij heeft van de week wel even traind, dus ze weet ervan. Maar het is oorzaak als je altijd in het Huitenskip traint, of in Driels, of in Buitenpost. En de meeste fjering, ik, maar het uitzetten. Juist. Ja. En komt dus wat heger in de polstok. Maar als die polstok heel vier zetten wordt, moest er juist wat leger in. Dus net als dat de stok ietsje dichterbij moet, maar ja, die 20 centimeter best als het ware kwiet. Ja, dus die helft net. Die helft net is me niet. Dus, maar ja, goed. Zij je natuurlijk ik 21, 68 sprong ooit naar het Bronasma. Dat is ook zo. Nou ja, eens kun je maat verder en dan best op de 22 meter. Dus waarom zou het net kennen? Nou, hier met toe Germ Terpstra, maar Michiel Zielstra, we gaan hem al even om. Ja, Is het net lekker voor hem dat hij een beetje in het skaat Ja, zit? joh. Ik het wel. dat is geweldig toch? Die kennen ze ook nog wel verrast. Ja. Ik denk, ja, we zijn op het NK. Nou, in Driels, dat wie ik echt in de laatste sprongen al een keer doorheen. Ja, dan is het wel echt Sjen Ja. dat ze het wel kist. Ja. Nou, wat ik al heel mooi vind, als het door de Union heeft, heeft eigenlijk iedereen het op Germ. Ja. Germ heeft van die 21 meter sprongen, heeft hij de size produceert. Ja. Maar Michiel, het is zo makkelijk. Ja. Hij won de eerste 21 meter sprong van heel Friesland. Misschien wel van heel Nederland. En ja, daarbij een coole kikker. Ja. Ik heb hem dus op mijn lijstje Ja. gezet. Niks Ja, ten dat nadele snap van ik Germ, wel. maar ik denk in combinatie mooi de spanning, de druk, zeg ik het Michiel wel van. En ik tip Michiel ik wel als Michiel- junior die zilveren pols dan wint. Ja, Michiel mooi natuurlijk ik van Germ springen. Ik denk dat ik wat uitmaak als hij gelijk een beste oude Ja. sadel zet. Dan wit Germ ik, daar moet ik oude hinnen. Vol de druk Dat is erop. ik echt wel een voordeel van Michiel, Oppassen, denk ik. dat, Ja. Gaat er nou al nog doen, om dat te zien. Ja, dat kan wel mooi strijd toch? worden. Dat denk ik wel, ja. Alle FK's zijn mooi op een of andere manier. Maar Joert is wel bijzonder mooi, omdat het echt in die street om die zilveren pols. Ja. Maar dat is ik bij de senioren hartstikke hier, bij de junioren de twaalfstrijd tussen met name Michiel en Germ. Ja, dus dat het wordt zeer boeiend. Ja, dat denk Kwart ik nog wel. even naar die jongens in. Ja, Waar haast er op die lijstje staan? nou ja, ik denk een beetje familie van mij, Reinder Haastra, die Ja. is klassementsleider. Springt 1973 als 14-jarig mansie op de Friesland Cup in Driels. Ja, dat is voor een 14-jarig jonkje wel echt fantastisch. Wint zo'n wedstrijd. Zijn concurrent Jarret Boustra, die springt nog een keer verder dan hem. Dus die 2 man verdelen de prijzen bij de jongens. Het is Jarret zijn thuisaccommodatie. Ja, dus dat wordt echt 50-50 Ja, ik van die heel 2 man. spannend, ja. En hij heeft ook een klasje. Wie van die 2 zet als eerste echt een lekkere sprong. Die anders denkt, hé, hier mag ik geen kampioen worden. Ja. Want die jongen, dat kan dan toch een beetje beginnen te... Er komt de druk erop. Ja, dat is echt zo. Ik weet het Ja. zelf ook nog wel. Dat is gewoon, dan heeft echt in die hollen van de must toe hinnen. Ja. Dat is juist ik bij een NFM. Hè. Meestal limiet springen moeten. Ja. Dan ben ik meestal die springen het heel makkelijk, maar dan ben ik altijd meestal die kennen dat net. Nee. Die springen het altijd oors, maar dan Precies. is er een lientje en de must er in en dan Het dan is net wil op bestelling springen. Nee, precies. bij meisje. Ja, dat ben Ja. geen robots. Nee, Nee. toch? Dan Nee. kost er geen kwartje van Thomas. Ja. Dus, nee. Ja, luister wel. En dan de vrouwen, want ja, daar is ook een die wil de prijs ook wel mij naar huis ha. Ja, Er hoor. is een make-up squash die in mandel zetten. Ja, dat is Marit natuurlijk. van der ja. Waal. Ja. Daar is ze weer. Ja, verrassend. Ja. Ja. Die hier de handdoek in de ring gooit, die dacht ik ben wel klaar. En ja, toch kriebelde het weer. En, maar ik spruts haar even en ze zei, ik wil echt gewoon genietje. Ik viel eigenlijk in druk, of dat hoop ik net te veel. Nou ja, ergens is er natuurlijk wel dat stukje dat ze dus die die glazen liepste naar huis nemen mooi. Als Ze hadden hem al voor jou een keer won. Ja, ze had hem 5 keer woen, maar de eerste keer wie Toen die wie er er dan nog net. net, Nee, hè? had ze Nee. wel de titel woen, hij is gelijk. Trouwens, Zo met wie z'n het. zoer. Ja. Ja, een beetje zo. Ja, ik heb Ja, ik toch? nooit maar huis al. Maar nee, dat is een naaie prijs inderdaad. En nou ja, dat is toch wel een mooie prijs om te hebben. Ja, dat Ja, denk die ik wil je wel. thuis had, toch? Ja, zeker weten. Ja, dan moet ze wel Sigrid Bokman Ja. nog verslaan. Ja, en Sigrid zit er ook heel lekker Ja. in. Ja, Sigrid is ik hier. Die zei ik heb een nice seizoensrecord. Wist op NFM sprong. Lekker dikke 16 meter. Ik zit lekker in de wedstrijd. En het FK is ik echt wel haar ding. Ze zei, nou, ik ben al meer dan 10 keer altijd in de top 4 eindigen. En ja, zij is natuurlijk de titelverdedigster van Joert. Dus daar zit dan echt wel wat druk, toch? Ja. Ja, ik denk het ik wel. Ja, daar ben ik heel benieuwd. Ja, het was zo. Het Ja. kan wel eens een heel leuk FK weer, inderdaad. Als je maar het wel de macht om een wedstrijd deel te hebben. Ja, Wat zeker die over de weten. Santje meter giet. Ja. Ja, theoretisch. Dat ken ik Ja, een Hanneke dat Wester, ken- dat ken Ja, dat kennen ze wel.
Zie je Dan het, moet het wel even. maar Sontje heel, Ja. dan is het clear. En dan Nee. zit het hier natuurlijk Sontje 28 Ja. volgens mij. Ze zijn wel maar één keer die ultieme sprongmaatje. En wanneer dat nou gebeurt, dat maar in de officiële wedstrijd, want ze wil die 18 meter joggetje nog een keer verbrengen. Klopt. En dat kan ze makkelijk. Als ik het ik mooi volledige stok springen. Ja. Nou, dat is best wel uniek bij de dames. Dat betekent dus tredje 24 meter lange stok. Nou, dat heb ik nooit die en dat zoek ik echt net kennen. Dan moest Waarom echt net? wel, Waarom kan dat dan net? Waarom nou kan ja, dat zo'n die stok dingen is dan? echt volle swidder Ja. en volle moeilijker in bedwang te horen. Ze moest echt een mega atletische loop hebben. Dan moest echt wel wat doren, ik wil. Want ja, dan moest echt wel de rest wel heel gewaard was het, in controle houden moest eigenlijk. Maar kan ik gauwer misgaan dan? Ja, dat denk ik wel. Ja, zeker. Ja, zeker weten. Want ja, het is volle moeilijker. En een liedstokje is volle makkelijker rugtoer. En deze giet gauw scheef Ja. en waarom. Maar het, ja, ze zou wel echt wel volledig lengte springen. Omdat ze denk ik echt wel viel. Mooi het perfect in klas. Ja. Ik bedoel, volle moeilijke corrigeren, even een verkeerde insprong Ja. bij een quadrupolstok is. Maar dan kan je nog eens iets corrigeren, maar met zo'n lange stok dit wat begint, dan is het fut. Nou, het is fut, dan kan ze net meer achterom klimmen en dan is het gewoon Maar goed. zij is... Maar als het wel goed gaat, Nou, dan kan ze nee. heel vier, ja. Ja. Zij, Makkelijk, zij ja. kan achter een heel Ja. richting jongetje mee te Jawel. springen. Dat ben ik van het sjoegen. Als een keer dat gebeurt, als ze boven inkomt en rug doorgaat, gaat zij heel lang richting jongetje meter. Dat ben ik... ja, dat zou fantastisch zijn. nog twee namen, Hanneke Westert en, Ja. en Femke Rispers. Ja. Ben dat dan een beetje outsiders nog? Nou, dat denk ik ergens wel. Ja, je weet het nooit hoe het gaat natuurlijk, maar zij springen wel aardig stabiel. En natuurlijk ik wel ervaring met het FK hebben. En ja, als zij een goede 15 meter springen, nou, ja, was zoals de eerste wedstrijd wel deel hebben. Ja, je weet het net. Nee, Ja, het is gewoon... dat is spannend. Maar Hanneke, dit hier, ik weet helemaal waarom. Wie natuurlijk Ja. als Famke ontzettend talentvol. Nederlands recordhoudster worden als Famke. Mooi, ik weet het zo niet meer. Sontje 63. Sontje 63, zoek ze wat nou. Maar toen we het even met de vrouw liep, omdat ze natuurlijk, ja, je ontwikkelt je als van Famke en vrouw, dat is een heel proces, wist je alles van, Ja, Klaasje. zeker weten. Ken ik moeilijk wat van vinden, maar dat kjellen bij haar ik even zwidder op een batten. Ah, dit hier is weer helemaal de oude Hanneke die er weer is. En het gaat licht, het gaat makkelijk. we Ik denk het zijn alleen nog maar beter willen commanderen, ja? Ja, denk het ik wel. Dus het plezier is ik weer waarom. Ja, dat is het ik. En Dat dan even begint zien hoe mooi. het gaat in combinatie met studeren natuurlijk. Ja, dat is gevaarlijk. Ja, de nodige pilsjes. Nee, ik bedoel, het studeren is niet gevaarlijk, maar het Ja. leven eromheen. De randzaken van het Ja. studeren. Randzaken. Maar die ben ik mooi. Ja, precies. Die Maar ja, ben ik als je allemaal. echt top leppen wil, dan kan het beter niet. Nou nee, maar daar moet je de balans in vinden. Hè? Ik bedoel, Had je even jongen naar de Famkes? Ja, daar kan een Nienke op het listje, maar welke Nienke had er op die listje bovenaan? Ja, dat ik ben een gokje. Heb ik toch Nienke Klein-Velderman. Maar ja, dat is ik echt wel size 50-50. Die famkes die springen... Het ontrint als elkaar haast niks, hè? Nee, het ontrint elkaar haast niks. Het is elke wedstrijd haast spannend. Nou, de ene keer wint Nienke Kampen en dan Nienke Klein-Velderman. Ja, die twee die gaan het wel echt uitmaken, denk ik. Ja. Al is Nina van der Vliet natuurlijk ik. Als stredder. Ja, zij... beste seizoenprestatie. het de hè? beste seizoensprestatie inderdaad. De enige famke die door de 50 meter Ja, lap heeft. ja. Ik neem hem benauwd, ik hier vreeg. Ik zei van, goh, hoe best het met deppen begon. En de juist moment, goede buur is beter dan een verre vriend. En al het jongen, die heeft Bart Helmholt. Ja, staat hier. Ja. Die is inmiddels al verhuisd, weet het op mezelf. Maar ze zei, ja, net als dat vieren zit ik wat in die strut. En ze zei, ze ben ik toch een keer begonnen te leppen. En ik vind het leuk en het gaat goed. En dan is Bart haar trainer. Dus Ja, ja, heel zo leuk. kan het soms erin, hè. Zak in het mooi rennen, ja. Ja. Want ja, zit er niet talenten om te komen? Oh ja, als je bij de jongens wat er onder zit te komen, Marja Reinder, Marja Jorrit, Auke Jon. Auke Jon, Ja, ja. de Famkes hetzelfde. Nee, het vierleppen in Friesland leeft. Leeft als een hetzoek als ze bollen en dus ik seconde doorheen. De komende jaren wordt alleen maar beter en beter lept, denk ik. Dat denk ik. En dan is het denk ik leuk, Sam Bouke, nou, die komt er volle letter bij. Die is helemaal net als Lietse Jonkje begonnen. Nou, en Michelle zit hier in de Leidenstrui. Dat kind dus nog, hè? Dan kun je letterlijk beginnen. Ja, zo, dat is best het is heel goed best. als de jongen, Ja. het is wel echt een uitzondering. Ja, Hij is het nog is echt een nog niet waande. ja. En dat is toch dan uiteindelijk nou de top, ja, een van de topfavorieten best. Dat is al een klassementsleider. En het beste klassement opbouwt heeft het hier wat eerst sprongen is. Ja, dan best wel een hele grutten. Want Hij heeft als heel het veel Bouke nou talent. 30 is, dus een van die heren leeftijd best dan begon. Nou, dat is wel, ja, dan best wel talentvol. Maar het is ook een trainingsbeest, hè? Het is ik een trainingsbeest, maar ik weet nog dat ik hem van het eerst springen zie, dat ik dacht, wow, die heeft echt talent. Ja, Als ja, hij ja. net begiest.
klopt. Maar vaak inderdaad, ja, er komen weer broertjes, zusjes bij. Ik heb zelf nog wel iets bandjes. Wie weet door een periode zijn die weer op een school. Ja. Die makkers wel enthousiast natuurlijk. Ja, Ja. ik voel er niks wat het was. Ik ging mooi en ja. Nou, en dan zeg ik dat die Philips-sport op internet, hè, op Instagram, wordt constant viral. Dus misschien in de jeugd die denkt van, dat wil ik echt doen. Ja. Je moet juist er een prachtig item hebben daar op je site op zetten. Miljoen sjorgen die filmpjes. Ja. 24 miljoen keer weer een sprong van Germ Terpstra. 24 miljoen keer, daar krijg je net bij. Nee, ongelooflijk. En dit dan alle jaar, of net alle jaar, maar de meesten reageren ik echt van, ik heb geen idee wat voor sport dit is. Maar jongens, wat is dit spectaculair? Wat is dit mooi en hoe is dit guy? Nou, ik bedoel, geweldig. What is he doing? Ja, dus ja, nee, dat werkt het dus wel eens een tierenlier. Social media is natuurlijk sowieso hartstikke belangrijk. Als je nog een zelf feestje organiseert in jouw of bij het vier hebben, dat jouw mag gebruiken. Dat is gebruiken, in Ja. positieve manier. Maar kind zou wijzen dat er ergens in Friesland niet een omrent die dat talent dan had en zei van, nou wil ik echt? Die zit er, absoluut. Wat zeg ik? Ja. Misschien wel mensen die nou aardig turnen kennen. Ik ben turners en ben ik altijd, ze ben atletisch, ze ben lenig, ze door die felle oorloop te nemen. Ja. Nee, die ben er absoluut. En dat hij over de buis zit. Ik zou zeggen, jongens, we hebben zoiets fantastische accommodaties in Friesland. Ga eens een keer deel van de clinic. Ja. En misschien pakt het die, want het is een fantastische sport. Wat een heel zo zit. En het is ook nog eens een keer een hele leuke sociale sport. Maar fantastische meesten eromheen. Klaske, wees juist het meest naar uit van mij. De keeper van momenten. En dan bedoel ik echt de sprongen dat in een krek weer hoe een oor heen gaat bijvoorbeeld. Wist je wel? Of een ontroerend moment dat iemand gewoon iemand vier springt waar het net van verwacht is. En Do? Ja, hetzelfde, maar vooral ik de strijd om de zilveren pols. Ik wil op een of andere manier heel erg leuk vinden. Altijd voor de 6e keer in de historie een junior. Ja. En Germ verzinnen te dik. Dat weer ook Germ. Dan wil ik misschien wel denken dat mijn Gillen mijn voet rent. Ja, maar dat is dan natuurlijk zo vaak of de West-Best dit hier. Ik zou het hem wel gunnen. Dat zeker. Want het is een reclamebord voor de liepsport. Bij mij is sowieso weer een unieke midje mee. Absoluut, wat er gebeurt. Je gaat naar Timo Dat doen we. voor de analyses en het commentaar. En wij maken je hier op voor het Fries volkslied. Best nog. En daar staan ze dan. De leppers van deze editie Fries Kampioenschap 2024. Zij zullen het doen. En voordat we altijd van start gaan, hebben we altijd traditiegetrouw, hebben we namelijk altijd het eveningswet. Normaal sprutsen wordt dat altijd in door de FLB-voorzitter, Eddie Springsma. Maar dit hier hebben we wat ons gekozen. En wordt het dit keer dienen dus door Jelle de Vries. En hij is voorzitter van de stichting Philip Accommodatie hier in Wezen. Jelle, stiest er al klaar voor? Jazeker, hij stiet er al hier al. Nou, dan jou ik het woord aan Jelle de Vries. Dames en heren. Dames en heren, jongens en famkes, hartstikke welkom hier in Wezen. De tredde sneur van augustus. De vlag is niet op het toer in Wezen. Dan weet elke niet, het wordt een mooie vierletmiddag. Wat een geweldig gezicht om zoveel mensen je joert welkom te heten bij het Fries Kampioenschap Vierleppen 2024. Vierleppen is een unieke sport. Spectaculair en technisch, maar echt eerlijk en zuiver. De focus laat op je springen, je moment, je sprong. En kijk, daarom is het zo bijzonder dat gearwerking een belangrijke rol speelt bij deze sport. Want wat de sprong maakt, doet dat nooit alleenig. Van pols houden, ontcoachen, opvangen en aanmoediging, vierleppen, nog mooi koor. Binnen de eigen vereniging, maar ook tussen de verenigingen onderling. Er is een cultuur van elkaar helpen, leren en beter maken. Dat maakt het uw sport zo bijzonder. En ook dit hier is deze dag tot stand komen door meewerking van meerdere personen en organisaties die graag even. Ja. De deelnemers, in binnen de helden van Joert. Wat hij hem er een prachtig seizoen van maken tot nu toe. Mooie wedstrijden,
persoonlijke records, scoresrecords, Friese records en Nederlandse records. Je hebt u bedankt. Dank je wel. Het Fries Leppersboom. De wedstrijd werd gehoord om de jimleiding versprongen. In de tarrieding hebben we intensief contact gehad, maar eeg voor kwaliteit en sportiviteit. Je professionaliteit en belutsenis is van grote waarde. Dank voor. Later op een middag zullen we de commissaris van de Koning, meneer Brok, nog ontvangen. Wij vinden het tegen mooi dat er ik Jood weer de tijd neemt om bij u te wijzen. Wethouder Kees Arends namens de gemeente Waardhoeken. Een bijzondere gemeente. Die heeft 2 grote Friese sportevenementen binnen de gemeente. De PC en het Fries kampioenschap 4. Wat zul je in de grutskop wijzen. En wat fantastisch dat de gemeente zo actief mooi denkt en mooi werkt om dit evenement. De sponsoren van zowel het Fries Leppersboom als van uw vereniging. Dankzij Jim's type kunnen we deze dag organiseren. Jim's bijdrage is onmisbaar. Dank daarvoor. De pers en de omroep. Wat hij hem dit hier weer mooie stickers kunnen door uw sport. En de omroep, grote dank dat Jim dit hier weer meerdere wedstrijden live uitzonden had. En Joert manmachtig aanwezig bent om uw sport ik live zien te laten. Zo breng je met 4 hebben tot 4 boeten wezen. De vrijwilligers. Zo'n november ben je bezig met alles om deze dag te organiseren. Draaiboeken schreeuwen, vergunningen regelen, kaartverkoop, terreinkleermaatje. Zonder je inzet, geen kampioenschap. Dankjewel, geweldig werk. En vanzelf, het publiek. Wat mooi dat je er al je bent. Maar zoveel meesten. Je maakt het sfeervol en feestelijk. Ziet je een mooi plakje, Harry wat lekkers, je er lekker voor zitten, want we staan aan het begin van een hele mooie sportmini. Ik hoop niet dat we hier alle vieren wat 4 leppers zo sterk maken. Individuele prestaties, droegen progeerwerking. Geniet van de mini. Dankjewel. Ja, u hoorde net Jelle de Vries. En omdat dit een Fries is, zal de voertaal in het Fries zijn. Maar we beseffen ons dat ook bij deze editie veel mensen voor het eerst aanwezig zullen zijn die deze taal niet kunnen verstaan. Hij zei, wat geweldig dat u er allemaal bent. En wat de voorzitter precies allemaal zei, was ons ook niet heel erg duidelijk. Vooral was het ook een serieus praatje. Het is namelijk ook een serieuze man. Het kwam er vooral op neer dat hij de belangrijke mensen en sponsoren verwelkomt en blij is met hun financiële steun. Al had die steun natuurlijk ook altijd wat hoger gekund. Dat hij hoopt dat u als publiek een lekker plekje heeft. Maar het is vandaag voor de eerste keer dat hij ervoor gezorgd heeft dat mensen niet meer hun eigen tuinstoelen mochten meenemen. Dus ja, hoe lekker zit het eigenlijk op die harde banken en op het gras? Het is verder een hele aardige man hoor. Maar we denken dat FLB-voorzitter Etty Springsma beter volgend jaar het openingswoord zelf maar weer kan doen. Maar waar hij wel gelijk in heeft, zijn de leppers. Zie ze daar staan op de schansen. Zij zijn vandaag de helden en hebben dit seizoen voor spannende wedstrijden, persoonlijke records, schansrecords en nationale records gezorgd. Wij wensen hen heel veel succes. Wij zetten de koptelefoons op. Ja. Mijn naam is Timo Jepkema. Bij mij is op voor het Fries volkslied. En daarom staan we eerst maar even op. Voordat ik de meesten naast mij welkom hiet, staan we vanzelfs eerst op om de plichtplegingen even te doen. Dat jij er natuurlijk bij zo'n Fries kampioenschap. 4 leppen. Dat zullen de mensen hier blij wezen dat de klanken van het Fries volkslied weer oer de batten schallen. Voor hier het Fries volkslied voor het Fries kampioenschap 2024. Ziet wat lullig man. Fries bloedje op, vol Norers, broers en sieren. En doen ze trouwens op. Veel op als jong, het beste land van hier. Het Friese land vol leer en rood. Klinkt dan en daar.
Brocht, Trog, Pieter Wilkens, goeie mietje. Ik zei het al, mijn naam is Timo Jepkema, Rjochts Njonkermij, Hendrik Murk Haastra en daarna is Klaske Nauta. Ja, zaakkundigen in de Philiap Wraad. Je hem goed taret. Ik zie al je kleurtjes naast mij. Roze, green, geel. Een betere tarrie denk ik. U haast net weesje, denk ik, Hendrik Murk. Nee, we proberen die altijd wel inderdaad. Ik vind het altijd wel mooi. Zie vermatigd er even in te doeken. Ja. En dan, op mijn manier inderdaad, ben ik altijd wel wat creatief bezig. Maar diverse kleurtjes, merkstift en zo probeer je Gaat met het echt bril toch? Ja, inderdaad. Ik als hulpmiddel dat ik het even snel zeg. Want ja, je moet natuurlijk wel... je denken wel eens dat wij een heel soort parate kennis hebben. Maar eigenlijk ben ik heel goed al sinds mijn middelbare schooltijd. Maar je spiekbriefjes is ook zo wat. En dat werkt het dus ik. Nou, dat mat ik wel in deze sport. Waarbij het draait om de meters en om de cijfers natuurlijk. Hè? Nou, vind ik wel. Ik bedoel, en eigenlijk had je wat vertellen, moet het ik nog enigszins kloppen. Want anders wil je er terecht letterlijk op oorsprutsen. Dus nee, zo proberen we Timo dat al je wat knap te verslaan was je nou. Ja, het is mijn debuut op het FK als commentator. Van Rijnet, hè? Het is eigenlijk al de hoeveelste keer? Ja, ik dacht dat we aardig richting de 10 keer gaan, maar ik weet het net precies. Maar ik denk gewoon een keer is het 10, ja. Dat sure. En het is ook het debuut dan van Klaske Nauta. Ja, zelfs echt natuurlijk een bekend gezicht in de Philiap Wraad. Hoe is het met jou? Ja, best. Ik heb er heel veel zin in. Echt superleuk dat ik dit een keer kwam mooi. Samen met Hendrik Murk. Nou, was zoist. Dat is ik een hele bekende bij deze wedstrijd. Maar, de wat kreeg nog wat naar die roppen. Wat gebeurde er? Nee, die memroen helaas. Wietsen Nauta, Janteren Nauta. Ja, dat ben natuurlijk ik. Al je ex-leppers, mijn broertjes. Ja. Dus dat duwt ik even beseffen van de bult. Sure. Had hij nou een plakje krijgen, want dat is aardig vol als ik het zag. Het is behoorlijk vol. Ja, we zien hier de tarriedings in beeld. En we meidjes op natuurlijk. Dit is Riks de Vries uit Parigeer. We meidjes op voor de prijzen die uitgedeeld worden bij dit FK. Het gaat om de zilveren pols, waar we het de opvolger van Mart Bronsma vliegen hier 20 meter. Wat weer voor FK, we gaan niet correct in de vabbescoring bij Haremaal een beetje wat schenk in, Hendrik Murk. Ja, maar we hopen toch echt dat er een meter bij komt dit hier, minimaal. Wie dat wat meeger? Ja, dat weer meeger, ja. Op zich zo'n 20 meter, dat ging toen ik heel makkelijk hou. Maar ja, iedereen springt er met op stikken. En soms, een FK er is soms niks van sissen. Er wordt een afstand del zetten en soms kan iedereen hem daar op stikken bieden. Dat is het mentale speeltje misschien een beetje bij dat FK. Omdat al die topklassen weten, 20 meter, dat ken ik. Dus die ben er samen uit waanden, maar het was uiteindelijk... Ja, een draak van de wedstrijd klinkt heel negatief, maar het was geen goede wedstrijd. En dat heb ik al heel vaak gehad, bijvoorbeeld bij de junioren. Hè. Daar is ik de eerste afstand eerst sprongen, 23, wie Germ Terpstra. Ik maar precies 20 meter. Ja, dat denk ik bij jou, dat is vol de vierde must van de Friese titel. Dus ja, je hebt er soms geen season van, want we had ik mooi maken natuurlijk in 2009 dat naar het jaar toen een Friese recordsprong van 21,68. En daarvoor hier Tevens Hopma al 21,43 sprongen. Nou, normaal met 21,43 best wel spekkeper. En toen waren het twadden. Dus een FK is altijd een wedstrijd op zich. We zien de tarriedings in beeld bij Minne Smit. Valt me dan op, hij had echt gewoon een green bandje om dan. Hij komt hier echt binnen om te leppen, maar gewoon het green bandje om. Die lept dan in de mixklasse. Wat is dat correct? Ja, de mixklasse, dat is de klasse van de junioren en de senioren die qua klassement. Een klassement wordt opgebouwd aan de hand van de zo'n beste wedstrijden van dier die sprongen heeft. En dan de beste 8 zit dus in die topklasse. En de nummers 9 tot en met 16 die springen in de mixklasse. Dat ken dus ik een junior wezen. Sure. We zien naar Minne Smit. Ja, Minne die heeft altijd wat moeite met zijn oor in. En dat moet er nooit bekeken, maar wie het pakt. Er moet wat meer power in. Die trainer achter hem, het is een thuiswedstrijd van Minne Smit, hè? Ja, Hans Jimmo die coacht hem. En Riks de Vries, dat is een talentvolle dame uit Parigeer. Famke moet ik naar zeggen. Die heeft het Hoitenskip. Vlien hier bij de Famkes. Sanne Boustra als winnaar Klaske. 4,82 meter. Kom daar ook on Joets. Nou, dat is wel een mooie afstand van de Famkes. Ja. En ze zoenen het zeker dwang kennen. Zie je wat gelijk al even. De eerste sprongje van Riks. Nou, ze hebben het keurig del. Mooi draaien, klimslagen. Nou, dat is dan wel een beetje een basissprong van de Famkes. En had ze echt vierde willen, dan met die vierde klimslagen. Vijfde natuurlijk liefst er nog wel achterom.
Maar nee, dat is zeker mooi die, hè? Ja. En hier Demi van der Gali, dat is midden. Ja, Even op 7. Nou, even mooi zeefsprongje. Ja. vaak zijn eerste ronde, Timo, die werd ik een beetje gebruikt van het even een oud taast. Ik bedoel, zijn Demi die springt dan bijvoorbeeld helemaal net een vierde afstand, maar die weet wel van, oké, de polstak die kent straks wel een mooi handje verder. En zo bouwt het uit en dan probeer je vaak zien de 12 treddensprong, echt die topsprong te maken zien. Tenminste, dat kan een tactiek wezen. Daar ben ik echt wel lief dat je van de week al traint en die denkt ik in 3 keer op scherp. Nou, dat is iedereen zijn eigen gevoel even wat hem moest, wat opbouwen moest. Even aantaasten. Ja, even een aard. Hoe viel de stok? Hoe is mijn oor in? Ja, ik al gestraind, dat zou ik net altijd wat. Want Nee. dan, nou, soms wist hij een plakje, maar dan je hoort toen de spanning, dan ben die spieren toch strakker is maar. En dan Absoluut. ja, met die stok toch weer vierde. Want dan moest sneller draven of zo. Klaske, Ja. ik jerde die correct zezen in de Fabelskoging. Ik ben je nooit als Fries kampioen hier wijka, maar dat wie net Oh, weer, ja? toch? Ja. Ja. Dat heeft, Ja, nee, volgens mij heb ik dat net zo, maar misschien dan, wel. Maar... voor misschien heb ik die verzin. Ik toch nog best natuurlijk. Jawel. Fries kampioen geweest hier, hè? Ja. Toen is het zandje van het laatst, ja. Wat het zandje weer alweer? ik dacht, Hoe is dat? Ja, dat is super mooi. Als er maar de krans is bij de beul, ja, dat is gewoon het allermooiste ooit. Van het vierlem. Hoe vierde de tarrie die tijd? Nou, bij u is het altijd heel druk dus. Want Jan Teerde en Wietse en ik moesten natuurlijk al eens Ja. springen. En mijn mem wie het zenuwachtigst. En alle 3 favoriet team. We hebben alle drie was favoriet geweest. En Boven komt even tussen Trooien. Boven Wester. Die maakt snits om de stap. Ja. Nee, die wouden iets te hard draven. Het liep wel stapte die oer de kans. Dat kon ik net helemaal goed zien. Maar... Nee, ik denk misschien dat er wel nog beelden komen van herhaling, maar hij weet totaal de stok weet. Dat gebeurt wel eigenlijk nooit. In de mixklasse, Boa Westert, we zeggen het in de verhelling, Griep krek mis. Ja. Hij pakt hem dan beet onder dat roze streepje, hè? Waarom is dat? Ja, dat streepje, de meeste liepen ze wel op, een stukje tape. Zodat ze eigenlijk een constante insprong naar streeft. Want ja, als dat iemand wist, als just Aad en nou ik, nou die had hem iets eronder. Maar de stok zit hier wel heel scherp en hij liet helaas te wetten. Maar ja, Oost heel lastig inschatten van die volgende sprong Westen stok hebben. Ja, hoe heger dat ze hem pakt, hoe meer dat ze hem weer rondloest. En ja, dat is eigenlijk om een beetje meer constanter te springen. Duidelijk verhaal, een wietpak dus hier van Boa Westert. We zeggen dan naar de Famkes. Is dit Isa Smit? Ja, zeker. Ja. Ja, Uit Grieptjerk. ja, de enige uit Grieptjerk van de Famkes. Nou, gelukkig hebben we nog 2 Grieptjerker vooral die mooi doen natuurlijk. Lag natuurlijk correct nog in Grace, maar we sluiten het graag in Nieuw Jermes. Ja, Friesland. nee, die wordt eigenlijk al bijbel. Ja. Pierre in beeld op trekje Jen 60. Toch echt spannend denk ik voor de Famkes Sandij. Hè? Dan Absoluut. burrelt het in het lief bij elke nier natuurlijk. Maar als je wat jonger bent, dan lijkt het mij nog Ja. wat lastiger om de Nou ja. zenuwen niet met dwang te houden. Van zijn Isa is bijvoorbeeld de eerste keer dat ze zijn FK mooi maken. Het ken die vleugels, ja, maar het ken ik heel beklemmend werkje. Maar ja, het is krijg gewoon nuchter stingen erin, hè. Uitkomen zeil in Ja. Graceland dus. Even op 7. Begint wat te rap. Nou, Polstok straks wat verder. Ja, het is juist gauw dat ze op safe gaan, of op safe, maar ik wil toch wel snel draven. Hè? Ja. Dat ze zak graag wollen Ja. en dan... De adrenaline ja, kick de is krijg wat adrenaline grutter. kick, ja, dat denk ik wel. Ja. Het Sintje breekt terug hier in Weesum en we zeggen hier in beeld. Ja, dit is Natuurlijk. prachtig. Ja, Hannes is eigenlijk, ik ben begonnen te liepen, maar dat er mooi de jongens van Galen, maar één droom hier. En die droom is om nog 1 keer een FK te springen, maar de ultieme droom is om meisje trein in de finale te liepen bij de senioren. Dan is de duislager voor deze man. Nou, dat zou uniek wezen, We schreeuwen het op. maar dat is wel ja, wat een droom is. En het is nog steeds altijd... Hij springt nog steeds zo mooi. hè? Oh, Het wordt een stylist en ja, dit is ik mooi. Geweldig, maar dat but ik. Hè? Dat Ja. is jouw bosjeus aan mooi. Hè? Absoluut. Ja. Nee, Hannes, ja, 2006 hè. de winnaar van de zilveren Ja, pols. bij de junioren. En we Hij leert er voorbij. toen voorbij Bart Helmholt. Ja. Ja, en Bart hier en daarvoor al weer er altijd wel wat. Dat ik bezweek onder de druk bij de senioren, ging kampioen waar. Dan wist ik een seniorenkampioen voor het eerst. En dan in de index als een junior, die ik nog uit in eigen wempela komt, niet alle eer op strikt. Dus Bart weer er echt ziek van. Het was fantastische revanche om toch nog 6 keer de zilveren pols te winnen, letter. En het er 2 toestemmen, het er 2 3 keer achter elkaar gewonnen.
hij die wat Germ Terpstra Jood dwaan kan. Absoluut. Als junior, hij had het in hem. Die potentie is er om de zilveren pols te pakken. Ja, zo simpel is het. Ja. En Michiel dat is- ik, hè? Michiel ik goed. Ja. Ja, en dan in een bijzonder rietje te komen. We komen er haast vanzelf nog over te spreken. Oh, mooi sprong van Hilke Brouwer. Giet wat briek. Ja, dat is jammer dat er iets koers zit. Zit heel mooi in de stok. Hilke Brouwer, Ruud Arem. Ja. Ik voor hem een thuiswedstrijd. Ja, dat is altijd lekker. Hij CPR leidt op 16 meter 74. Nou, je ziet wel Else Klein Velderman. Die ziet 10 min toto. Nou, eens even zeggen wat hij doet. Maar ja, komt mooi bij de linie van 13 meter inderdaad. Maar is dan Nienke Kleinveld er wel? Oh, Nienke, ja. Ja, Ik ben altijd in de war met Snee goed scherp. Ik ga even met jou. Ja, nee, hartstikke ik denk wat goed. scroets op. Maar, Ja, ik haal de zusjes zoals gauw. precies, dit is de jonge uitvoering. Ja. De jongste uitvoering, want ik Nienke is natuurlijk hartstikke jong. Beetje bij de Famkes. 1829 van Hannes Kerion trouwens gekregen. Nou ja, dat... Voor de hier weer de drempel een jongetje mee te trekken om in de finale te komen. Dat weet toen ik net heel heeg. Maar ja, Dat zei wat hoe dat FK dan. ja, Ja, precies. we hebben het correct door hier. Klopt, dus het is wel even een beetje een richtlijn voor jou van nou, een dikke jongetje en dan koers misschien wel eens een oorspraakmaatje op de finale. Ja, dus hier Hilke Brouwers joggen, hè? Met 15 meter 94, wat zo zei ze. Nou, we pakken eerst deze sprong even. Ja. Van Jasper Henstra. Ja, Jasper Henstra. keurige sprong. Nou, Kijk, die niet zo, ja, wat mooi. ja, heel mooi. En dat Ik een prima sprong. Hannes Kerion 1829 springt, dan luidt dat blauwe baltje op. Dan dit ik 1829 of 1830 en dan is dat baltje altijd een indicatie. Kijk, wel eens van een TC-lid, die zei, ik lees hem altijd 4 centimeter verder het baltje. Om een simpele reden. Dat soort baltje binnen en ze jeugen. En dan moest ze dan letters zeggen, ja, het is een indicatie met die 2 centimeter minder. Hij zou dan het helemaal fout dingen. Dan kan het nooit nog een keer mooi vallen. Dat ze denken, krijg net en dat het krijg wel is. Nou ja, dat is... Meer mentaal haast. ja, precies. Daar zit ik wat in. En voor een leek, waarom is dat baltje nou zo belangrijk? Ja, dat baltje markeert de vierste sprong per categorie. Ja. Dus op dit moment bij de senioren is dat de vierste afstand. Een centimeter verder als Hannes Kerion. Dat hebben we dus aardig Met het ingekomen. 38 dus. Ja. Zullen eens even. Ooit baltje 38. keurig. Zo bouwen we de wedstrijd mooi op. Dat, Van Jasper Henstra. We zien hier op de middelste kans ATK-straat, denk ik. Ja, Manden. Ja. Ja. niet mooi, hè? Maar ik ga helemaal naar links staan. Nou, ik viel hier ik nog wel lichtelijk wind. Ja, wij, dat klopt. Hakje kom. Ja. Daar zei het al, het lijkt hier heel smout. Hè? Het is een prachtig plak om te hebben natuurlijk. Maar als je wie stiet, waar komt hij dan het meeste bij? En daar heb je de les van. Nou ja, dus, ze hebben nou dus eigenlijk... Ze hebben een beetje chin. Ja, ze hebben nou, en dat is altijd wel een lietsnadeel. Het flauwe de wien een beetje in de reg. Brecht van de Zee hier. Ja, een mooie uitsprong hè, van de Famkes. Kwam een beetje leeg in de stok. En de just wilden ze druk dan eigenlijk de liet die stok over het derde punt. En ja, wij zijn het Jedrik al, dan moest er echt achterom klimmen. En dan is het lang net die is nodig heeft. Maar ja, wat je Jedrik al zei, de Famkes zei je de eerste keer of tweede keer. Dus, Waar zit je op letten, Joert Klaske, bij de Famkes en bij de vrouwen? Ja, van nou hier is het toch wel eigenlijk het moment dat ze de stok beetpakken. Dat is wel eens vaak. En dat is juist eigenlijk de lied van dit kennen we ons weer of net. Daar heeft er een mooi zicht op. We zitten wat heger als de rest van het publiek. Wij halen eigenlijk goed onzag van dit plak op de skozen. En ook die dus letten op het moment dat ze de stok beetpakken. Ja, dat is eigenlijk wel het moment waarop Sjenk is van hey, ken het wat weer of net. Net altijd natuurlijk, maar meestal wel. Hier in beeld. Die met de krol. De krol. Ja, Het nou, hem stil en kreeg hem correct net door de eerste punt. Ja, seconde, ja. ja. Een sprong met 3 ging ze wij dat nemen. En eigenlijk, ik wil bij de sprong, wist wel wat maar kerst. Want hij kreeg net door de eerste punt. Dus dan wist of mijn oren met Jusjes Veller. Of ik moet hem straks ietsjes dichterbij de stok. En dan hopelijk in Polo de eerste punt. Hij is zulke jongens, van hun is het natuurlijk echt wel een beetje alles of niks. Klopt. Nou, Sandaai en het was gewoon hartstikke mooi 4 springers. Hij had natuurlijk niks, zo'n 3 snelle spronkjes. Nee, dat heb ik gelijk. Dus alles of niet eigenlijk. Ja, van deze jongens misschien wel. Die weten van, er zijn hele goeien. Ja, We zullen hier, Daniel Veenstra. Zo, die drukt zich daar nou dat... even achteren. Oeh, Dat goal krijgt goed. Ja,
net ook de kritiek op de pols hadden, maar je moet wel zorgen dat er die gaffelstok natuurlijk helemaal weer waarom loopt. Want als die skamst, ja, dan word je net aan het denken. Nee. Nou ja, dat is gewoon een wedstrijdleider om daar eventueel een polshouder op te attenderen. Van door dat wol. Daarom is dat zo belangrijk om verwoeningsvat te Ja, komen daar, hè, zeker. natuurlijk. Ja, het bloot wat dat onbelangrijk toch wel gevaarlijk, hè? Ja, hij leert, maar dat is ik een begeleider heel belangrijk voor. Hij leert best wel letterstok los, vond ik aten. En Hij drukte hem nog wat naar achteren. juist. Dat is het wel, ja. En dan moest natuurlijk net de scoresruitje of die gaffelstok, want dan kerst hij zelf heel raar. Janna Galema Ja. is jouw jeetje. Hoe Zo leuk zeker, is de dat? ballontjes Ja, die... dat zien we in beeld inderdaad. De ballon bij u dan. 14 hier is ze won. Janna Galema Minder oren. Heel warm, maar Maakt ja. het wel lekker in de stokje, hè? Ik weet het, maar shit. Oh, wat jammer. Ja. Ja, dat is juist al even de onervaren niet, hè. Ja, Maar, maar Ja. ik denk toch ik een beetje Ja. dat ze zo minder oren in hier. Maar die, ja, dat ze misschien wel dachten van, oh, wat gebeurt me hier? ja, Waar komen we dat ons zien? Nou, ze leunen eigenlijk al helemaal achteruit, ze hele grote passen. En ja, ze eerst eigenlijk haar snelheid echt vermindering. En ja, dan was die stok natuurlijk langzaam oeren, hè. En normaal sprutsen 36 verder, maar als het dus langzamer draving is, ja, dan kies ik de wettig in. Of zoals Janne, langzaam oer gaan. Volke stellingwerf dan, bij de senioren. ja, kan ik het je slot zetten, hè? Maar Ja. gaat nou correct, de rap, alle keurige stroom. Die gaat richting het boltje. Ja, nee, bouw Direct het mooi op. winnen, of net? Nee, wel Trek echt net, vol. nee. Ik denk een hele hege jochentje. De man uit Koudem Ja, lept bij het heideskip. Zandje bedoel ik. ja, hele hege zondje. Ja, wat zag ik jong? Ja, jong. Ja, Ja, dat was Dit wel... is te dat was enthousiast. wel heel fier. dus En hier de verhelling nog van Janne Galema. ja, dit jammerlijk scheef giet. Want ze zit... Skonden wie dat. Ja, het is een mooi lepperke. Ik bedoel, als je het hoe mooi zij omheen giet. En dat ondanks haar minder oor in Ja. dus. Daar zit misschien nog wel wat potentie. Ah, dan moet de coach wat van vinden. Van straks vol gas op die stok houden. Dit is denk ik haar broer. Of broer, Hede Galema. Naar Husum, de man van de Liepvereniging in het heidenskip. Op het heidenskip mag ik eigenlijk zeggen, Klaske, denk ik. Hè? Ja, dat ook op zo'n drils natuurlijk. Maar Ja, nou, dat is beter Hendrik. ja, Ik ben altijd huidenskip. Ja. ja op het heidenskip, hè? Ja, op het huidenskip. Ja, dan nemen we dat. Ja, Nou, ja. dan horen we dat maar gewoon. Je Drokko lees, wat wil je zijn? Is dit even de boel tron nemen? Ja, dit is even mijn valkenstelling weer even nemen van hey, hoeft wat rap, maar ze is er wel goed in. We zetten straks de stok wat verder. Nou, en dan maar afwachten. Nina van der Vliet. Ja. Ja, dit Van hier. Burgum. Echt erop rutsen, hè, dit hier. Ja. En 15 meter tolf, het zij de beste seizoenprestatie bij de Famkes. Ja, ik nou nog wat rap inderdaad. Ja. En ja, San FK, dat is natuurlijk ik op klassement opbouwd. Dus wij gaan ik eigenlijk ja, van de minste naar de beste. Om het Klopt. dan maar even heel bruut te zeggen. Ja, maar dat is wel Dus heel ja, we fijn, komen hè? nou wel in de top 3 inderdaad. Dus dit weer Nina en dan komen straks beide Nienkes nog. Het is goed om uit elkaar te horen, al die Nienkes in Ja. die Famkes topklasse van zelfs. Nou, dat is wel zo. Ja, Jarno, ja, die had er ik weer zin in, hè. Is ik echt die voetbalfan, maar hij had de eerste wedstrijd mis van Oh. Heerenveen. Hij zei, ik moet de wedstrijd springen. Sure. Ik zit er zo lekker in. Oh, En oh. nou, dat... Oh, ja, hij pakt hem op de rol. Maar ja. oh ja, dat trok En dat, hij ja, scheef, ja. en dat trok hij dik scheef. Dat is echt schande. Wat gebeurde daar? Hij had een misgreep. En door die misgreep giet dat gewicht van zijn lichaam ik even naar de rechterkant. Ja, en dan, dat kent net laaien. Dan giet die Dan begint die stok eigenlijk al wat de kant in op het moment dat hij misgreep. Ja, dus dan loopt het mooi. En ja, dat is Ja. wat Ja, zo ik. hij zei het zo weg. Dus Hij juist was met al, seconden. Het zit insprong Je is heel schuift dat. mooi. Hier heeft hij in de gaten dat het daar prachtig giet. Als je nou, ja, 1, 2, Ja, en dan- dat wie hem. ja, en dan probeert het er nog wel een beetje, maar dan zit er al. Je hebt het te horen. Ook Je ik- begint die stok eigenlijk al de kant Ja, in, hè? ik in naar rechts en dan, nou ja, hij maakt de sprong gewoon op zee wou. Dat er hem net blesseert. Maar ja, dit is mooi, want hij weet Hij weet dat er meer in zit hier. Ah, hij zit er echt zin on. En uiteindelijk moest ik niks om verhoren. Sprong de stok straks op hetzelfde plakje en eigenlijk alles weg zat en dan raken klappen maat. Zie je, het klinkt zo eenvoudig. Ja, het kan soms zo'n split second wezen. Als het even denkt van, oh, ik ben mooi. En dan verliest hij concentratie even. En ja, Klopt als een bus. We gaan gewoon naar Nienke Kampen van het Heideskip bij de Famkes. En hier in beeld Jorrit Boustra, de man uit Ruduzum. Ja, Nienke Kampen. Oh, daar is Jorrit Bouwers. Ja, hartstikke dat goed. is, En terecht, Jorrit hè, want hier Jorrit in, is beeld. een van de topfavorieten. Twakker doet een jochentje meter bij de jongetjes. 14 hier. Of hij krijgt 15, maar hij volgend hier nog bij de jongens X springen. Giet nou als een raket Ja. naar de andere kant. zegt hem ik een beetje verkrompen draven. Kreeg Ja. even,
ik vond hem heel relaxed. Hartstikke leuk in aan het praten. Ze kreeg, ik denk, nou, die... Als dat zegt, deze sprong er even net. nee. Dan ga je zo wel denken. Nou, ik ben even kleren. Hij ben begonnen en nu kan ik lekker rustig. Hij kan in ieder geval nou staan. Ja, zo is het. Daar komt Jinninke kampen. Ja, die Maar won de voor oren- jouw wedstrijden dit seizoen. Waaronder 2 hier in Weesum. Dus dat is wel Ja, hij lekker. kan maar echt leuk uitspringen. Dat Ja. just ik wel echt. sterke jonge dame. Ziet nou echt wel vlak in de stok. En werd toch zeker echt lang net genoeg tijd kreeg die ze nodig hier. Is het voor haar nou echt dreger dat ze van een orenverdiening komen om hier te liepen? Want we hebben in oren in. Het is een wat orenbatten. Het rint wat op, heb ik begrepen, Ja. van Gerb Terpstra. Ja, vooral bij de senioren inderdaad. Ja. Ja, wat verneemt Stef van? Dat de polstok wat dichterbij met sowieso. Ja. Komt er wat heen in. Ja, het plak van de polstok ik wel, maar het is vooral ik altijd, ja, dat klinkt, kom ik weer om met mijn mentale speeltje. Maar als je al denkt van, ik in naar Weesum, daar spring ik altijd goed, dat helpt echt enorm. Ja. Oeh, jammer. Tevens Hopma net. Nee, niet net. Uit Even. Haas. De man die je hebt 10 drills en deze wat er dan ik minder wend is natuurlijk. Ja, had je natuurlijk wel hele goede herinneringen. Ja. Want hij is Fries kampioen geworden. Tevens Hopma. Ja, de Tevens man Hopma, die een dus, zilveren polsek, dat in mijn naam. Ja, zeker. In 2011 is hij de Fries kampioen hier geworden. Scheur eens even on. En in 2003 had hij bij de junioren ooit de Friese titel won. Als de juniorentitel. Dus Ik wil een oud gediende die lang mij giet. 41 hier. En Ja. ik denk dat hij vooral ik leer moet omdat zijn zongen waanzinnig Hij wil mij talentvol hem is. ik liepen, hè, zei er in de Ja, krant. dat is natuurlijk ook uniek. Hè? Ja. Dat straks maar die zongen bij de eerste klas jepperij aanwezig is. En hij is nu gewoon joch in het klassement. Hij zit krek onder de topklasse, dus dat doet er prima. Reinder Haastra, mijn Ja. oortenu, dat mag je hem even uitlezen. Ja, de leider in het klassement, die heeft de pompenbladen trui, hoor. Nou, dat is natuurlijk een enorme eer, maar ik heel fijn. Jou te komen, dus toch eigenlijk dit seizoen de beste best. De te kloppen man. Ja, zo kan je het stellen. Dus ken ik als een lijst wijzen, maar dat is bij Reinder net. Fietje hier, ik heb al zo'n jochentje 22 al sprongen. Sterke knaap en hij giet te rap. En ja, komt er echt net lekker uit. Er nog wel iets misgreepje. Dus de jongens die beginnen alweer heel voorzichtig. Maar dat zullen in ronde 2 en 3 hopelijk beter gaan. Nienke Kleinvelderman nou, Ja. van Kouden. Ik zei in die pompenbladen trui, Ja. de beste Famke. Ik ben vlak in de stok, moet ik eerlijk zeggen. Maar Ziet het bij die Noffelijk? Die leaderstrui om de schouders klas. ja, ik hier er net heel volle les van. Maar ik heb wel in een FK woen, nee, juist net. Toen hier ik wel die trui gewoon. En toen wie het eigenlijk wel zeker dat ik hem winnen moest. Maar toen won ik hem absoluut net. Hier ik geen finale. Dus ja, dat wie wel echt zoer, hè. Ja, toen hier ik wel een beetje les van. Maar verder, nee, ik vond dat wel mooi, ja. Hij zit wel goed om de schouders van Nienke Kleinvelderman. De leader dus bij de Famkes in het klassement. Dus even zien wat voor afstand zij. Je hebt hier even die al in beeld. Nou, nog net Hielendal, maar hier in elk geval de verhelling. En dan heb je, ja, nou krijgen we wel een afstand terug. Nou, er binnen alle afstanden. Het wordt het even voordat wij die 12 meter, ik 12. zeg hem nou ja, in beeld. Het wordt het even dat die afstand us bereiken. Dat mag natuurlijk digitaal al hier even in dat zoombed terug naar het witte busketje over u. En dan komt het uiteindelijk bij u op het scherm. Wat een techniek, hè? Ja, nee, het is mooi dat Je hij... hebt die verloors. ja, nee, daar kan ik een merkstift on tippen. Nee, zo is het. Minne Smit. Mooi PR, hè, van jochentje 69. Dat zou er iemand graag in de buurt komen willen. En sure, linksboven in beeld zien we dan de afstand die het al leert binnen bij de jongens. De top treien. En dat is, treien jongens in de stroom naar de finale. Dat hebben we eerst bij zitten. Hilleke Alema, Jorrit Boustra en Hilke Brouwer. Dus een verrassende top treien, maar het is nog maar in je ronde. En dus als je in de tweede ronde dat er wat onverhoring gaat. Minne Smit leert er niet correct wiet. Ja, het een dribbel, ja. rare dribbel. En dat, Ja, dat hadden we gauw is ja, inderdaad. klopt. Ja, als dat erin zit, krijg dat er maar weer eens uit. Het is toch een bepaalde angst om vol naar die stok te vliegen. Ja. Sneu voor de man uit Weensum zelfs. Ja, Hij kan kuidentje misschien wel hinnen. klopt. Ja, even te gaan. Maar je hebt wel wiet. En hier zien we de hand in de loft van Demi van der Galien. Ja. Die is correct trekje voor jou 90. Hier de stok in. Klimmen, klimmen, klimmen. Ja, Van der Galien. Ja, ze maakt al wel aardig rap, moet ik ja zeggen. precies. Ze zijn al wat te voorzichtig op het stuit. Ja, of de stok kan toch wel verder als dat zou je denken. Dat zou ik kennen.
Ja, ik weet nou wel, mijn coach Rimrap, maar zei ik altijd van... als Tinks dat de stok op 8,50 moet, dan 16 maar op 8,60. Want dat draaft altijd toch harder op zijn kampioenschap. Ja, nee, maar dat is wel Is mooi. dat ook zo? Ja, dat helemaal als jongen wist, dan heeft dat nog net zo goed onder controle. Er spuit adrenaline door je lief. super volle zin in. En wist eigenlijk nog net zo goed was doorstalling, hè? Tja, Riks de Vries, die weegt het zeker. Maar hier ik wel wat een stadige oor in, moet ik zeggen. Een beetje krek als Minne Smit. Ja. Even die dribbel. En dat is, Ja. dat is lastig om daar een polstok op te zetten. Mat wat vierde lepen had ze haar in de top bij die Famkes nestelje vol. Klopt. Die krijgt tolve Fufjen. Dat komt er nou net op het boord, denk ik. Nee. Nee. Nou, van haar is natuurlijk Nee, wel want heel ze mooi, hebt het zo'n ervaring van zo'n FK. Ja, nee, zo is het. Waar zit de meeste potentie bij de Famkes, Klaska? Oeh, ja. Ja, lastig te zeggen. Ik vind ze nou eerlijk zijn wel een beetje wat gelijk. Beetje om elkaar wegen. Een beetje om elkaar wegen. Nou net had ik zoiets van, dat kan wel eens een hele grote worden. Maar ja, ze zijn natuurlijk nog wel jong. 15, 16, dus het zal ik haast echt wel uitmaatje. Ja, wat gebeurt er toch in de puberteit? Ja. Hoe verhoort hun lichaam, hun mentaliteit? Wil ze er nog van gaan of net? Want ja, het klimmen bij de vrouw, die, met alle respect, ik door het door te season, dat gaat gewoon een stuk zwaarder als bij de man. Ja. En in die transitie van Famkes naar dames, dan kerst er net altijd een pijl op loeken. We zeggen hier, Boe Westert van Snits. Herstelt het. Ja, hij stelt het wel knap, hè, maar... En die alsnog voor richting de Ja. 38. Ja, wat zal het wezen? Ik denk een Santje 30 meer, maar de eerste line derde die loopt op 15 meter, dacht ik. Op 16 meter en de tweede line loopt op 9 meter. Heel vlug daarna al Ate Miedema. Correct net, nee. Je hebt er niet correct wiet en no Ja, her. Ja, dat is wel jammer, hè? Ik denk dat het toch dat ik zet de post ook weer op exact hetzelfde plakje. En misschien ging ik nou wollen hoor. Ja, hij zit toch iets dichterbij met Aten. Het is nog net zien kampioenschap van Ate Miedema. En hier in beeld de vrouw uit Greensloon, Isa Smit. Ja. Nou, hier 11 meter tredje. Daar kan dan wel wat bij. Kind zij richting de leader. Else Klein-Velderman. Sjur eens even. Ze leert wel richting het baltje. Ja, dat is positief. Zeker. Ja, just dat zijn, ik weet dat er een herhaling komt, maar dat ze hem beter houdt dat het echt wel even door het dat ze omheen klimt. Dan stiet ze haast al op het derde punt. Ja, dan heeft ze gewoon net meer een heel soort tijd. Ja, en Boe die had natuurlijk 2 keer eigenlijk wat een misgreep. Ja. Die zal wel even hoe lezen van wat is dit nou? Ja, dat is het zelfvertrouwen ik denk goed natuurlijk. Nee. Je kan 1 keer de stok missen, maar hij hem nou wel net lekker beet. Haar is de laatste kans voor Boe Westert. Misschien moet er een spek zeven, ik weet het net. Maar, Nou, ik denk een voetje achteruit. Hij, Eerst even zien in de verhelling bij Boe Westert. Weg hier dat mis bij hen. Klimmen. Oren is prima. Het is puur het moment dat hij de stok pakt. Dat het dan even glied. Is dan binnen dan de hand net droeg genoeg of is de stok te wierd? Ja, dat ken ik inderdaad. Een stukje zwit in de hand of zo wat. Dat onbelangrijk is het net positief en net gunstig dat het sinds nog troprutsen is. Hè? Dat we elke keer misschien wat zwitterig. Wat... Ja, maar de zin stikt natuurlijk op een reg. Hij is er Dat heel is erg hier. van, dus het is net dat er niet. nee. En ik vind het wel heerlijk hè, om onder deze omstandigheden te springen. Ze broek ik wel haar. Dus ik denk meer dat het is in hoeverre hij de stok uit de hand hier. Dat hij dat moment gewoon even net helemaal goed hier. Hannes Kerjon dan. Die Kijk, al een mooie sprong, hè? Ja, Ja. 1829. Ja, Jasper Henstra komt er een centimeter doorheen. Maar voor Hannes een mooie sprong om op te bouwen. En ook prachtig hoor in. En dan had er hem stil en dan had er hem juist de 4 zetten. Maar ja, Mooi bommetje. mooi bommetje. Hij zorgt het wel voor een soort spetters de ervaring. Oh, yes, we nog wel. Bij de Famkes. Oh, De ja. Ja. sprongje van Else Klein-Velderman. Ja. Velderman. Ja. De starters krijgen, want die is een zus op de toto. Ja, dat Ja. klopt. Maar die liet ze, die Nou. ik hartstikke mooi, hè? Ja, dat is toch prachtig. Ja, Die, er zit nog steeds Bob en Ongen daar bij die Famkes. Ja, waarschijnlijk. Ik even wil er maar, eerst de afstand in van 12,70 toch? Ja, die neemt- Dit is een tredje 10 ongeveer, denk ik, zoiets. Giet er mij dan wel onder leading bij de Famkes. Hier eerst in het midden bij de jongens. Hielke Brouwer. Ja, keurig hè. Prima sprong. En Ja. pak ik daarmee dan de leading.
Nou, Hier al, hè? Ja. 15 niet correct. Maar hij gaat ook zijn eigen baltje heen om samen te zeggen. Ja. Dus Dit die wel rjocht. Ja. Hoe de zeg je dan? ja, er komt de eerste zegje meternotering, denk ik. Dus dat is heel netjes bij de jongens. Ja, de eerste tredje hebben we bij de Famkes. Mooi. Tredje 22 van Else Klein-Velderman. Dus die verbetert haar weer een mooi stuk. Ja. Ja, zo'n jam had, maar naast mij wordt driftig noteerd toch de beide analisten, toch Klaske en toch Hendrik Murk. Ze zijn echt heel nauwkeurig aan het schreeuwen en ik heb de laptop erbij. Maar kan ik dan, ja dat krijgt alweer even wat vluggen, maar we zien hier voor mij in beeld de verhelling nog even. Mooi Van Else Klein-Velderman. Ja, maak het sprong mooi jou. Ik mooi een goede uitsprong. Nee, dat is keurig. Ja. Hier zit ik echt Verrassend wel, hè? potentie in, ja. Potentie in voor een winning misschien wel. Ja, zo is het maar. Ik bedoel, ik verwacht je hoop eigenlijk op bij de Famkes dat we de 4 meter gaan. Maar dat kent denk ik een Else Klein-Velderman zelf ik. En ik weet dus net Else Klein, ik dacht dat zij één potje won hier. Ze is jou wat seizoen promoveert van de tweede klas naar de eerste klas. En ze heeft 2 wedstrijden won. En haar persoonlijk record is tredje 64. Dan sprong ze op 9 juli in drills. Dus dan is die tredje 22 natuurlijk heel degelijk. Jasper Henstra, Ja. die tek natuurlijk wat snel te vol. Degelijk leert er niet correct al naar 18 meter 30. Oh. En nou wie het. Ja. Maar hij springt volgens mij, ik weet net dat hij krijg ik maar maximaal sprong. Ja, dat dacht ik Jawel, al. hè? Ja. Oké. De man uit Grieptjerk. Ja, hij zal allemaal door dat Zo krijgt hebben. ze, die houden eigenlijk Ja. standaard die lange stok erin en dat ja. En bij de Famkes dan geven we naar Brecht van de Zee van Nijhuizen. Oh, die zitten wel mooi erin. Ja, maar die, Ja, die had toch helpt ze mik net, jammer. Ja, dat is soms verheerlijk. Hè. Dan zitten ze er juist mooi in, maar dan loeken ze me eigenlijk weer rond. ja, omdat Ze dan, ze even wachten moeten, hè? Ja, Dat is natuurlijk ervaring. ja. Als je aten, dat even een zenoefening. Ja, Mooi om te zien in beeld hoe hij Ja. restig bleeuwen vol. Zijn Ja. zenuwen onder bedwang horen vol. En Ate Kastra zal hier van zijn tweede sprong opgaan. En die is correct 3 meter 40. Orin is net goed. Jammer. Het is jammer. Ik denk al als het maar eerst Wat ging er mis? te min gang. Heel simpel. Ook geconcentreerd op die stokhoud. Maar met gremietiger. Maar wat niet power in. Zat het uiteindelijk nou boos is en Ja, het we wetter zeggen komt. het. Zij hier de oren in de mutten. Dan weet je goed, weet je. Ik ga makkelijk praten na het heer. Dat voorop stelt. Nou, wie er misschien krijgt te relaxed. Hè? Dat moet Ja. je even lekker springen. En dan, Precies, dat is al een beetje van die zen-oefeningen. Van ja, Hoe train je dat? Gremietig in de sprong. dat is wel mentale aspect. Hè? Van hey, verdorie, hoor ik je wat lekker liep. Of ook gewoon een Fries kampioen worden bij die jongens. En het is ook wel per persoon, hè? Want ik ben juist altijd te gremietig. Ik moest juist meer de rust bewaren. Ja, Dus het is ik wil de ene maar wat meer pit hè, en de andere wat meer rust. Dus klopt. ja. Ja, dat is maar alle sporten toch zo. Het zit ik zijn hollen. Het is Ja, Er giet nog wat ja Riemer Dirk Krol. spuitspul op de voeten. Wat is dat? Is dat Hars. de hars? En Ja. dan maak ik wel extra grip in de polstok. Tje, nog even op de Dat- voeten ja. wat. Mooi in beeld bracht. Zodat als een huis in de stok zit. Als een huis in de stok. En als je ziet het PR, jongens, 2036, dat je de deal hebt, ja, dan is het wel mooi, hè. Dat Jordel zet, dan hoor ik hartstikke zeggen dat de eerste finalist bekend is. Oh. Maar ja, toch het maar eens even op het moment suprem. Riemer Dirk Krol. De man uit Heeg. Je hebt er niet correct wie het. ja, hij had ik echt wel talent, hè. Maar Ja. sommige leppers steen ik echt wel in het skaat van andere leppers. En dan wat een wiefelende oorloop. Ja, maar nee, je krijgt net, jammer. Er zit toch weer een bepaalde dreiging in. Ja. Just on Riemer Dirk, dat er heel veel springen kan. En hier hebben we Janna. Janne Gaal. Janna Galema. Oh, zit er Janna heel mooi in. Oh, wat jammer, wat jammer, wat jammer. Ja, die zit er heel mooi in. Ik helemaal niet eens klas. Ja. Ja, leuk, ze komen nou wat losse Famkes, heb ik Ja. het idee. Klopt. Die even wat Eerst even even spanning uitdagen. eraan. Ja. En als de spanning er dan nou is, dan kunnen ze opgaan voor de tweede sprong. Dus daar bij de Famkes op de achtergrond zien we de vrouwje. En dit is Daniel Veenstra. 16 meter 98, de PN is correct. Dus wie het? Eén wedstrijd won dit hier en dat weer hier in Weesum, de laatste Hij competitiewedstrijd. klapt er wat nu weer in, Ja. maar nou, Oh, dat is wel aardig mooi. Sterker nog, komt echt in de buurt van het blauwe baltje. Het wordt nog net heel veel sprong, nee, maar ze maakt het wel spannend op deze manier. ze bewaren het nou even. Ja, Ja, ik denk het einde zo meteen. Nog even in de verhelling zien hoe hij hier omheen klimt. techniek is keurig. Maar op het einde dan gaat die stok toch best wel rap hoe dat derde punt. En dan heeft er gewoon de mintijd om te klimmen.
Daniel Veenstra dus uit Boetenpost. Zet nou wel een afstanddel. Nies krijgt namelijk Wiert. Ja. 1582. Die noteren wij. Dacht ik op het tweede plakje op het stuit. Ja, tweede plekje. Achter Hielke Brouwer, maar 1591. En hier de klapjes in de hand van Nina van der Vliet of Van Vliet? Van der Vliet. Van der Vliet, ja. Van der Vliet. Ik heb Bart Helmond ook wel Van Vliet gezien, maar Oké. het is zijn pupil, heel ik. Ja, hij is wat Maar beter overal met is die toch Van der Vliet? Ja, het is niet terecht. Ja. En zij komt hier bij haar oor in. oor in, ja. Misschien, ja, wat ze nou, ja, jammer. Dat is juist het van, hier toch wat scheef, maar het is echt het drieën uit. Ze is net benauwd. Nee. Hier hebben Fijke Stellingwerf. Ja, ik zou niet. 89, maar die ken ik volle vier. Ja. En nou het Oh, nog jammer, vier. hè. Ja. Ja, ik wel aardig te vier. Kijk, hij Wiert nou vol. Maar het een afstand steen, Santje 89. Al is dat de derde afstand. Ja, Ja, maar zal die geen finale hel? nee. Op dit moment bij de mixedklasse verwacht ik nou net dat er een potentiële finalist bij zit. Op dit Nee. moment. Dan moeten we toch echt verder Maar we man. hopen van het. Nee, dan hebben we minder Nergens de het op, topklasse. maar... Maar ja, Jarno Hoekstra en een Tevens Hopma komen nog. En Jarno ze kreeg buiten de sector, Tevens kapt onder. Hopelijk kan die man van een mooi slatstuk zwaardig. En bij de jongens... Heerde Galema. Heerde Galema. De nummer 3 van het klassement bij de jongens. Ja, zit. En hij hoe zien 15 meter fjouwer heen van is correct. Ah, dat ken hij. Dacht ik wel degelijk. Zit er goed in, maar hij gaat weer vrij rap. Ja. Komt wel mooi en hij gaat wel rucht. En dan komt dan toch ik weer Prima heel... sprong, hè? Om het Ja. bij het bal zie. Hij is absoluut verder dan 50 fjouwer. Soort publiek Ja. op de kant. Fantastisch. Prachtig hebben ze daar de zinnen daar op de bol. En zij hebben er prima omstandigheden bij. Net te warm, net te koud. Nee, Stiek wel wat wien. 2 treien, misschien een krek een fjouwer. Maar was toch zei, dus, de Leppers hebben er hier net al te bot last van. nee, Dan, hè? de BM, dit is 86 is hier Ierpenen. Je hebt vroeger echt in het dorp, hoe de oude Sint-Japik. Dit jit je nou, de leeraccommodatie hier is Sint-Japik. Maar ja, 86, dat is bij Moskou Gelien. Toen sprong Gerard Vliegen hier nog een Nijfries record, weet ik. Zo, ja, dat is niet paraat te kennen. Ja, van, maar zo Hendrik Murk. ja. Op de najaccommodatie. Ja, sjoggen we naar Nienke. Wat die de te vier. vet, hè? Nienke Kampenier. Ja, er zit nog 12, maar die 12 meter 50. Hier, Jarno Hoekstra. Ja, Ja, sure. oh, de dat man- is scheef, hè? Jammer. Die drielt, die krijgt... Ja, hij baalt nou, want ik Ja. denk dat hij de stak nog op links zet. Hey, ze kreeg bedoel je dat? Nou, ze kreeg ging wat naar rechts. Toen Ja. hij even twijfelde en toen voelde de stak wat naar rechts. Hij springt wel vaker naar die kant. En het misschien wel mooi alcohol, dat weet ik natuurlijk net zeker. Van hey, we doen de stak een tikje op links. Dan zet de stak dus eigenlijk een beetje scheef. En terug dat als klimt dat hij dus dan of juist terug gaat. Of zelfs nou naar links valt. Maar ja, dat zou natuurlijk kennen. Krijgt nog even wat te van zijn trainers. Is dat zijn trainer die we niet correct in beeld zeggen? Ja, dat is Auke Sielstra. Dat is van uw vereniging. Ik, Udriels is heel soort betrokken bij de Leppers. Die kan je Frun van elkaar. En, Dat is vastzitten, hè, Klaske? ik ben vastzitter, ja, dat Ja. klopt. Hoe gaat het bij de vereniging? Hartstikke best. Ja? Een mooi soort enthousiaste leden. Ja, Hoe lang doet dat nou? dit is mijn vierde hier, ja. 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 En dat bevalt goed. Ja, hartstikke best. Ik denk dat het wel wat tijd is voor een oorgezicht. Ja. En dan denk ik dat ik over een periode hier wel weer erbij kom. Als Nieke 4 hebben giet bijvoorbeeld. Sjur eens even. Ja, dit Bouwstruik. En hij moet er weer van werken. Oh, ja, jongen, hij mist de echt. stok. Wat Sammy Jorrit Bouwstra. Ja, zoek het dan toch wat druk wezen bij Ja. jongetjes. Het liep het wel een beetje Je wordt toch saai. eigenlijk, ja, we hebben niks te wonen, maar Nee. ik zou het mooi vinden, Klaske en Timo, dat in ieder geval de top 2, Jorrit Bouwstra en Reinder Haastra, de finale hebben. Dat is, en dan moeten ze er toch wel Ja, dat moet loeken verder. nou, hè? Ik bedoel, Ja. Reinder heeft natuurlijk nog een tweede sprong, maar Jorrit, Ja, die miste gewoon nou de stok. Een rare misgreep. Hier strekt 15-33, maar daarmee zit er al buiten de top 3. Dus nee, dat wordt even, die moet het in de tweede sprong Shellit en dan komt er toch wel wat druk op. Dat geldt misschien ook wel een beetje voor deze dame. Nienke Klein-Velderman, toch Ja. met de tolen van zijn krek is te min. had ik nog net genoeg, nee. En gaat nou, gaat ze goed? Nee, Jammer. ik zou zeggen, ja, jammer hè.
Ja, daar komt het ook op die laatste Ja. sprongdel. En dat kan dan wel sponsoren, hè? Nou, Maar zo'n Leidenstruit zie, dat ze het nog even dwammen op het allerlaatst. tevens op me dan. Bij de senioren. Maar ik die Ah, met de volle Werwie risico. het. Oh, Dat tegen is seconde. Nee, het is... bij de famkes, de jongens en de mixklasse is het maar net echt als zoiets. Wat een vierliepfeest. Maar Dat kan nog dat verroering kan komen. absoluut nog komen. Ze moeten nog een afstand Ja, springen. Ja, ik verwacht je van Rijn nou eigenlijk wel een mooie viersprong. ja, daar zit ik een beetje op te wachten. Dat we even lekker hoe de... Reinder Haanstra. Ja, hoe die Ja. zandje meter in of zo. Hier nog de verhelling van Tevens Hopma. Ja, nee, die had gewoon een stap te vieren. Ja. Ja, Te relaxed te lopen, dus Ja. is het ik wel. klopt. Ja, en dan kunnen wij zo stadig gewoon hier al haast een beetje een balans op meid. Je had die tredde afstand voor als ze hier nog komen mat. Bij de jongens Hilke Brouwer, 15 Fjouren Jontig, onder leiding. En we zien nou Reinder Haanstra. Ja, die gaat er wel dik doorheen, hè. Die gaat er wel dik doorheen. Hier is even. Puur op kracht, dat die stokken nog even... Maar slordig was het wel. Ja, nee, wild, Ja, drok. ja. En ik hartstikke briek, helemaal naar links. Maar Maar ze toch weer wel misschien sterk. voorbij zijn viertje. Maar Ja, zeker dat weten. hij, Die 14 meter nu. Ja, hier hebben we haast wel 15 meter, denk ik. ja, nee, ik denk 16 meter. Richting de 16 dan. Ja, dikke 16 meter noteren. Ik zit de bal uit op 50 Oh, kilometer. ja. Dus Ja, dat hebben we, ja. en dat gaat dan wel heel makkelijk. En ja, Reinders zit natuurlijk ook, dat zijn grootste concurrent. Ja, dat doet ik totaal net het op dit stuit. Nou ja, dat een grootste concurrent is, denk ik misschien dan eerst maar eens een dikke 16 en dan zullen we daarna wel weer verder. De leider in het klassement bij de jongens topklasse. Glimkert even naar de camera. Ja, Ja, super. Fietje hier en ja, wat is er dat van, hè? Die Haanstruit. Ja, dat is net de best. Zit je hier en je wil wat. Ja, Tje. mooie kerel. Ja, het is sowieso een mooi mannetje. Hè? Hij melkt bij jou verschillende boeren. Maar Ja, je maar- hier. Ik bedoel, Dan die jongen weet die je, is straks multimiljonair van Citroën. Ja, dat is machtig. Wat een instelling. Dat vind ik dus ik. Ja. En zegt je jou En dan direct nog bij Jeppe, dat is toch ik helemaal net onaardig. Sabriek Nee, en oh. snel. de Best man mooi, van ja. het Heideskip. Mijn nummer 8, Reinder Haanstra dus. Ja, en dan heeft hij Hielke Brouwer. Ik wel verrassend, hè? Natuurlijk op het tweede Ja, plakje dan al zeker. momenteel. En het nummer 3, Daniel Veenstra. Maar dat is nou de te kloppende afstand. 15-82 is er nodig voor de finale. Riks de Vries, die met de Tolefzone 30. Nou, dat is een niet stukje verder dan wat ze tien had. In haar eerste sprong, Giet kreeg Wiert. Giet zei dat nou hin en nee, hè. Helaas net. Dat binnen nog 12 Wiert sprongen van haar nou. Nee, die sjoggen wij net weer om in de finale helaas. Bij de Famkes klasse hebben we dus een hele matige top 3. Maar goed, Ja. dat is wel plaatselijk van de finale. Ja. Else Klein-Velderman natuurlijk prima, tretje in 22. Dan... Ja, Minne Smit. Tje! Hij dan. Oh, dit is weer van in. Ah, ja. Oh, Dit is een binnen mooi Smit! sprong. Oh, oh! Ja, heel leuk. Dat jullie wel neden. Ja, het publiek ik zat dus, hè? Ja, Geweldig. Je komt ervoor. Machtig. Ja, dit, Jongen, jongen. ja, dit hier net... op ja, het leuk, thuisbatten. hè? Minder Ja, Smit lekker. uit Weensum. Dik goed een jochentje meter. Stuur eens even in de verhelling. Mooie insprong. Ja. Klimmen, En klimmen, dan hebben we in klimmen. de gaten van, hé, de stok die moet stilstaan. En die giet, ja, als dat verneemt te leppen, dan is het natuurlijk hier het feest. En hij Ja, komt wat mooi leuk. Bob in, lekkere uitsprong. Ja. Jochentje meter Jongen, verder. Gietje, die Ja. monteren wij. Ja, leuk van hem, ja. Nou, dat is 1 centimeter verder dan de drempel van vorig hier. Nou, Van de wie top weet. 4. Dus die moeten we even in de gaten houden. Ja. Toen hier aan de galen, maar volgens mij jochentje meter. In het midden, Trekje. Danny van der Galien. Nu Ja. de Geer die het... Ja, maar een mooie... Trekje Jochen 30 liepte. En nou, daar krijgt wat onder, lijkt het mij. Ja, die zullen we net weer om, helaas. Nee, dan wil je dit zien, kampioenschap dan. Ja, Van Danny van der Galien. Hier er misschien ik net heel veel van verwacht, hè. Je bent 8e in de list, maar Nee. ja, dat maakt het ik net uit. het Zal mooie wel. minnen natuurlijk, hè. En die zit... Nou ja, die zal toch denken. Stel, sowieso waarschijnlijk een prijs in de mixklasse. Dat zit er zeker in. Ja. Een dikke prijs. En het jou misschien ik wel een Boa Wester. Die ik jongen het van ja. In zijn eerste 2 sprongen mislukte niet compleet. En dan herstelt hij hem toch prima. Isa Smit, die zit op het derde plakje momenteel. Mooi Tolefzone 30. Ja, Wat kies jij? en Uit commercieel, Greensloon, Isa Smit bij de Orin.
Dan kan zij richting die 13 meter dan in deze sprong. Ze zit heel stil en ze klimt keurig nog. Net Ja, zeker weten, wat leuk. Mooi, Oeh, ja. 13 meter, ja. Nou, ik verrassend, moet ik eerlijk zeggen. zeker. Dat verrast hij, Klaske. Dat is net verwachten, haar goede sprong. Nee, dit zijn natuurlijk de famkes die als eerste springen. Dus eigenlijk wat onderaan in het klassement staan. Dus dan verwachten ze het eigenlijk meer van de oren. Ja, maar ze doet het keurig. Heel erg leuk, ja. Ja. Ja, zij gaat hier... Ja, ik denk dat ze naar het andere plakje Ja, gaat. denk ik. Het zal net via wijze dan Tredje 22 van Else Klein-Velderman. Maar en hier hebben we Boe Wester 2. Ja. Nou, Dit kom op, Boe. Ja, hij weet wel waar erheen wil. Maar Erin. ja, Ja, net naar onderen. helaas. Ja, seconde. Er zit er voor hem net meer in, hè? Nee, Je dit is... nog een zantig, niet correct, vijfde. Nee. Hij zal vooral heel erg balen van die misgreep. Adem maar dan. Dit gewoon weer heel zit, maar... Oh, wat let los, maar... Valt mooi. Nou, Aten, dat is net zo mooi. Maar Nee, dit- 3 keer weer. Ja. dat Dat wordt is heel erg. sneu. Dat is een beetje lullig dat je er tussen komt. Of lullig, misschien een goede woord. Een beetje vervelend. Van wat heeft die en ja, met de zwemmen is Bepaald. die wezen. Ja, Ja, dat is wel heel Maar goed, jammer. dat is veel hebben. Je kan een keer treien, ik op ondergaan. daar wil eens hoe kamer, Klaske. Dat het echt net woe. Dat wordt echt net boer, zeker. Maar ik ben net zo'n zwemmer. Ik moet net zo gauw wie het, nee. Else Klein-Velderman nou bij de famkes. Nog steeds onder leiding. Dat is al verrassend. Maar je zit er zelf een skepkebop op dan. Nou, als ze nou terugklimt, dan... Oei. Oh, ja. Maar dat is zou... haar dij. Nou, dit wordt heel leuk. Ja. Iedereen verwacht het van haar zus en dan Klopt. zit zij er gewoon. Ja, en Isa Smit komt toch dichterbij dan ik dacht. Want die sprong kreeg 13 meter pointer. En ik denk dat zij nou... Ja, trekje... Wat zou het werden? Trekje voor jou 60. Zei ze dat nou? Nou, dat is haar persoonlijk record. Dus, Oh, shit. nou, daar zal ze correct nog net Nee, ik denk het bij niet meer. komen, als het mij vreegt. Het ben ik in wereldafstand. Het is wel van zo'n Else Klein-Velderman. Dat is gewoon een uitstekende sprong. Trekje zo'n 40. Ja, prima. Ja, En daarmee verstevigt ze haar leidende positie. ja, knap, ja. Heel leuk. Ja, Hanne zei ze weer. Tjö, mooi hè? Ja, hij die geniet, ja. geniet. Die heeft zoiets van, nou, ik zou het zo mooi vinden. Dat Hannes in de buurt komt van die jochetje meter veertje van Minne Smit. Ja, het PR is natuurlijk fantastisch. 20 jaar de 50. Dit hier heeft ze 4, dacht ik nou net weer. Het is toch een dikke jochetje meternotering, als ik het goed heb. De hand droeg de concentratie Ja, en Saf bij Hannes Carrion. De klompenmakker uit Noordburgum. Maar hij gaat het net oprijden. De droom om mooi de jongens van Galema, die Philip Maarten. Het publiek wiet dat en Ja. Jouten met applaus. Ja, mooi. Ja, toch wel een icoon, hè? Ja, Bij Deppen. absoluut. Absoluut. Ja, er maar de bandana's. Nou, alle looks het er gewoon lang hier en nou een mooi beurt. Ja, nee, het is... Je hebt ook wel een beetje bij dat Philippe. Tenminste, dat ik dat als leek, wat beskoor je mij. Hè? De kettingjes, het veroriënde uiterlijk. De een die houdt er meer om als de oor. Maar Ja. daar zei het terug de Klaske, denk Ja. ik. Hè? Sommigen hebben dat wel, ja. Is dat onder vutten brengen? Ja, ik weet net. Er zitten wel wat rare snuiters bij. Ja, nee, absoluut. verhaal, ja. Philips en Philips, dus ben ik meisken. En ja, daar zit wel weer apart. Ik mooi het zeggen, hè. Ik heb er zelf ook bij zitten. Ja. Goed, we gaan terug met Hielke Brouwer. Ja, Oh, jammer, hè. Die komt stil te staan. Ja. dan had hij het beste afstand 50 jaar in Jont. En dan stiet er uiteindelijk nog steeds gewoon 12. Ja, Ja. zit Goed, staan. hè. En hier zien we een bericht van de zee. Tolde van Jochen en een weertsprong. Ja, die zit er nog net bij. Zeg er nou momenteel. Die mag wat zien laten Ik nou. moet nog even beter oren. Dat giet een stuk beter. Ja, Oren ja. is... En nou Tjö. omheen. En Ja, ze zit tjö. nog wat scheef, maar ik kan wel aardig klimmen. Prima stroomje, hè? Ik zei... Bericht van de Zee. Oei, die line van 13 meter. Ja, Kies zij richting Isa Smit en Else Klein-Velderman. Dat is dan de vraag. ja. Ja, en dan met die drie dames. Nina, Mooie. Nienke en Nienke. Die met haar aan de bak. Precies, maar dit weer een hele mooie geconcentreerde oor in. Dat haar vorige oor in die dribbel erin ziet. Dit een heel mooi herstel. Richting dat boltje. En richting de trekjes van 40. Bericht van de Zee, van Nijhuizen. Ja.
Precies wat voor afstand zijn noteerd. Wils we ondertussen dan zoeken naar Jasper Henstra. Ja, zit ik nog Hard met in twaalf. de gaap. Tolf 96. Dus daarmee komt zij op het tredde plak, rechts van de zee. Ja. En dat is, zo zit ik en die stiet dus op de wip. Dus de vraag is even, als dat genoeg is voor de finale, normaal sprutsen net. Maar je weet het nooit in deze wedstrijd. Nou, Jasper Henstra uit Grieptjerk. Ja, verrassend twaalf nog. Pas op jongen. Ja, Loslitten. Die zit er nou in, ja. Ja, die zult denk ik in twaalfde als ik nog wat wil. Dan met ik een heel mooi verder. precies. Is het dan ook wat op 7 je hebt nou? Dat ik denk van, nou... Nee, juist net denk ik. Nee? Ik wist alles op niks een beetje van, ja, Ja, hij begint tikt. Pierre. Ja. Ja, ik heb al een mooie auto, maar als ik echt nog via de wol, ja, dan moet ik het nou wel doen. Natuurlijk. We suggereren mooi van de achterkant de batten. En het plak weer zijn oren in. Het is een einde, hè, de oren in. De meeste lieppers hebben een oor in van, tenminste met de senioren, van tussen de 20 en 24 meter. En ik denk bij de vrouwen en de famkes ietsjes kwatter. Ja. 18 tot Ja. 20 meter. Ja, maar het was aardig lang. Maar Ja. ik heb ik wel 10, dan roem ik bij 14 meter bij. Juist. Ik wil een snelle sprint, ik Ja. kan nou gewoon. Met die een full power. Ja. Ate Kastra bij zien concentratie. Ja, Want hij wil wat challeten. Trek je meter 40 ja volle en beter oor in weer. als ze krijgt. Tje. Hij zit wel lekker in de stok, maar ik ga het net helemaal zijn vier liep met die. Hij baalt ervan. Ah, Ja, hier Ja. wat meer dan van voorstelt de lieper uit Mantrum. Seconde. Ja, Janne Galema dan. Zij heeft er niet correct wierd. En daarvoor Olven Jonter. We shut onder die beeld. Komt zij maar de oor in. Oeh, een aardig dribbel. Ja, dat helpt ze Ja, net. nee. Galema de Nou, die moet maar ongeveertjes daar, Ja, denk ik. onder het gebak. Ja. wat gebak en de cadeautjes erbij. Om te troosten. is ik nog viertje natuurlijk. Dus, Ja, het niet komt nog wel, maar ja, 11-90 en 2 keer te weer. En dat heeft ze vooral te wijten aan haar minder oor in. Er zit er min power in. ja, want ze zit mooi Er valt rug. winst te boeken dan. Ja, er valt echt nog wat. Ja, Riemen Durk, 2 keer wie het. Maar Ja. ik heb zo'n gevoel dat hij wel eens een goede sprong in zitten kan. We zeggen het nou voor de tweede keer dat hij dat zien 2 vingers even omheen gaat. Waarom doet er dat? Is dat om de wind te veel? Waarom doet hij dat? Ik denk dat hij de polshouder nog een Ja. aanwijzing jouwt. Dat die polstok in zien geval Van hem een tikje naar links. Op de links. En, ja, en als zij is het een hele hoop. Ja, Of dat zelfs. is meestal natuurlijk net wat ik dan Nee. doe. Maak eens nog een keer dat gebaar, Klaske. Ik denk het gebaar, maar niemand ziet het natuurlijk. Nee. Hij ziet 2 vingers. En hier de concentreerde Van een blik. tikje, ja. Zwolle liepen niet een Minne Smit voorbij kreeg, maar een jochetje meter fitje. En het joh het één keer buiten de sector en een keer helemaal scheef. Ja, benijd, hè? Maar wat 3 ging, dus ik ben heel benieuwd daar iemand Durk. Komt er bij de oor in. Geconcentreerd en nu zit er wel aardig in een stok, maar ik Ja. best scheef. En dan Dat is het laatste tikje, hè, met die vingers. Ja, niet tot jammer. de volle. Wie dat het dan? Nee, dat weet je nou net van, oh jee, maar dat is goed, wel wijsken. Ja, Ja, soms is dat wel zo. Riemen Durk Krol, de man uit Heeg. Echt net een succesvol kampioenschap voor hem. nee. Jammer. Ja, ik zou de Drielse Leppers natuurlijk het liefst waarom. Nee, ja, ik ben Ja, nee, net dat snap ik een wel. beetje Chauvinistisch. geweest, Maar maar dat mij toch? Een liedje Niet chauvinisme. natuurlijk wel. Als voorzitter was Tojon natuurlijk niet een van de meest kentaal om nog even een goed feestje te vieren. Ja, dat dat snap zou ik wat leuk volledig. Dat zou mooi zijn. Ja, nou is de laatste jaren blijven ze toch vaak hier hingen. Ja. Ja. Heb ik een oren door nog even. Dat Maar kent mooi ik nog. Een leerbrok naar Arie Jirre. Daniel, Veenstra van Buitenpost. Vol een knappe sprong, dat maar zijn we. Dan krijg ik al 50-82. Nou, dat zit nou weer in de buurt wezen. Ik denk justjes minder 4. ja, en nou de famkes werd ik eigenlijk wel een beetje op zitten wachten. Ja, Nina, van Nienke der Vliet. en Nienke. 8e plakje, zit nog onderom, dus maar die 11,59. Ja, Wat is zij? ja, ik hoop. Zijn wat heel... Ja, wel Ja, de richting oren de zitten lekker in. Nou, dit zijn nou rug en klimt ze erop. Nee. Nee, hè? Ja. Daar baalt ze van. Ja, zeker weten. Truutje stok. Want Goed. dat betekent dat wij gaan net waarom in. Nee, En dat hier we stiekem wel een pietje verwachten. nou ja, misschien. ze zit natuurlijk net van niks strijd in het klassement. Dus dan hou je er wel rekening mee. Ja. Ja, dan valt ze de boeten. Ja, maar bij de Nienkes, die wij zo heeg Ja. achter te komen, zit er ik nog net bij. Nee, die moet het nou volledig shell eten. Ja. Dus ik ben hartstikke benijd wat die doen. Vliegen hier de 1482 bij de Famkes. Ik zei het al, hoe we daar ook komen. Sanne Boustra. En hier nou Fijke Stillingwerf. Dat is natuurlijk een mooi PR van Jochetje trein. 80.
Ja, hij is ook altijd een mooie lepper om te zien. Als Ja. hem springen, hij is altijd heel rucht en stadig. Het is ook correct vrede. Wat maakt het dat mooi als het een... Nou, als je hem nou al draven, heel mooi hoeken in zijn hand, zeg maar. Daar komt En het. rug de insprong, hij zit er heel vaak achter. Hij bloedt er achter, maar dat hem net. Jammer. Nee, Seconde. toch wat een volle risico. Wat het volledig manier is eigenlijk de perfecte man die een demonstratie aan kent. Hoe moest vierleppen? Technisch. Mooie stylist. Ja, Technisch. technisch klopt het helemaal. Maar juist vaak ik onder echt de technische leppers, die ben ik net altijd in staat om de stok nog even een oer te lopen bijvoorbeeld. Om die feeling te hebben. Want het is echt, dit doggen ze, hol omheen en gaan. Precies. En vaak bij de wat roegere springers, dan just ik wil dat die toch nog wel wat capriolen nu tel je. Ja, dat kan er soms ik 4 brengen. Ja. Hier de Galema nou. De man van Nijhuizen. Maar Zondag de maar luid hij nog. Nee, verder. zien Maar- verder sprong. Goed. Kijk eens Dit even. zijn goede zaken. Ja, die Het is voorbij. stijgt mijn snip van jou en het waar. En dan zit je gewoon in de finale. Dat kan het hoors. Hier de Galema. Dat is Die mooi. in de top nestelt. Ja, leuk. Nou, hij vocht er ik Verrassend voor. ook Want weer. de laatste klimslag, dat kon nog correct. Dat er ook een uitsprong ietsjes minder is, maar dat is dan de consequentie. Maar met de laatste klimslag pak ik gewoon nog 70 centimeter. Dus dat, nee, het er goed hier. Nou, Nienke Kampen. Ja, Die met het Sjenlitten nou. Ja. Vierde. Kom op, dit is die laatste sprong. Ah, Wist die- er erbij? Ja, ze is niet erbij. heel hè. goed. Ze is zeker bij. Dus het is even zien, hè? Wow. Ja, leuk, hè? onder druk, knap je hè. Ja, Ja, Had het mat al iets Sjen. niks Ja. van de hand. Ik ben erbij, zei ze. Ja, springt hier even naar de eerste plak. speaker die handen zei het is wel 40 meter. Nou, dat zou wel heel netjes zijn, want dan was het serieus een greep naar de titel. Maar met mijn lietse klimslagjes, dat zijn dus dingen, dat is echt, dat is trainbaar. Hè? Dan kan je de hele winter gewoon 1000 klimpeel en elke jongen even 10 keer omheen. Dan Ja. volgend jaar. Ja, We zeggen de kruiskruis onder in beeld. ja, 1387 naar je leidste derde, Ja. Nienke Kampen. Nou, Nienke Klein-Velderman, daar wist we zin in must. Ik zou nog steeds dat Jarno Hoekstra niet correct boetende sector, zat je hem dat dan nemen, hè? Ja, Je hebt en dat die kruiskruis onder in beeld. Ja, kom op. Oh, jammer. Jarno Hoekstra, het is echt net zien nee, kampioenschap. Want Nee, pak je dat- boetensector en nou dus wie het. Ja, dan krijgt er applaus. Zwaait naar het publiek hier in Wezen. Dat wel wie dat het echt net zien kampioenschap wie de man uit Driels. Jammer. ja, Spietig, zei de vastzitter van Driels. Pieter, ja, Dus, dat is een mooie beurt. ja. We noteren hem. Ja. Daar komt Jorrit Boustra dan. Ja, die moet het nou snel letten, want dat is toch de grote concurrent van bijvoorbeeld Reiner Haastra. En ja, die moet eigenlijk maar dat PR van Joggetje 48. En hij heeft de meeste daai-overwinningen. Ja, jongen, maar het is heel mij benijden, hè? Want, Hij zit net lekker hij in de zit net wedstrijd. lekker in de Nee. wedstrijd. Maar goed. Maar we gunnen het hem zeker, want hij heeft Ja, het herstel is er, hè. Het herstel is er. Het herstel is er meer dan. Ja. Wow! Wat een mooi afstand. Even dat fuusje omheen. van, Machtig mooi. dit zal wel even... Ja, het gel is weer, maar hij doet het wel op het moment dat het gebeuren moet. En dat is klasse. De eerste zondje bij de jongens. Ja, leuk. dikke centimeter notering. Nou, gelukkig hebben we die er ik bij. En de ontknoping bij de Famkes. Nienke Klein-Velderman. Dat verheelt hetzelfde. Die moet eigenlijk ik mooi naar de finale. Ja, er zit gewoon nog helemaal de boeten. Zegde. Nou, zet John wat Jorrit doet, zit er Nee. net lekker in en helpt ze er Hoewel, goed. nee. Ja, Het is en toch. dit is dus best een voorbeeld, hè? Het Ja. leidershirt en gewoon net mooi. De druk van het leidershirt. Ja, daar ligt het wel op. Ja, Nienke Klein-Velderman van Kouden. Ik zei krijgt applaus, maar haar blik zei het genoeg. De Die teleurstelling op het gezicht bij Nienke Klein-Velderman. Ja, jongens. Meer Sjenlitten wonnen hier. Ja, dat is echt een Fries kampioenschap. Ja, Dat is de leiderstrui, de druk, zei de klasgenoota van een leader bij de Famkes. En dat betekent dat zij er net bij zit. hey. En Else Wol, Else Klein-Velderman en Isa Smit. Ja, verrassend wel. bij de jongens, Samtje 46 van Jorrit Boustra. Die neemt hem mooi de leiding hoor. En dat zet ik Reiner Haastra weer op scherp. We zeggen het niet correct nog in de verhelling. De sprong van Jorrit Boustra. En dan Hier is. Tevens Hopma. Ja, is nog wat Sjenlitten nog. Twakke Wiet. ja, ik ga nog wel naar de andere kant. En dan ken ik gauw 4 scoren. Kijk. Woffen de prijzen in de mixklasse, maar net tevreden. Baalt toch. Lukt. Ja, Nee. Ja, nee. de 41-jarige Jepper uit Haas. Ja.
Ja, eerst al een keer ophouden, Nick, hè? Ja, precies. Heb je zien applaus hon van ik stop het mooi, maar dan nog even... Eindje Davids effect. Ja, jong. We gaan nog even door. Nog zo mooi. Er ben meer die de comeback meisje, Joert. Marit van der Wal krijgen we straks te zien bij de vrouwen. Ik zei waarom in het jeppen. Ze kan haar zegde titel pakken. Haar 5e glazen lepster. En dit is Reinder Haanstra van het Heidenskip. Ja. Passie, tweede sprong. Zit al in de finale, maar won natuurlijk boven Jorrit eindigie. Ja. Maar dat gaat hem nog net lukken. Dat dan in de finale maar uitvechten mooi. Ja, en dat betekent dus dat dan in de finale Jorrit als laatste springen mooi. En dat is toch wel een fijne positie. Dat ze precies wist van dit zit er al, je maakt ik winnen. Ja. Tenminste, ik vond het altijd heel fijn. Ja, is dat nog vlak? Ja, dan heeft het wat zezen, hè. Want als je dan vierde springt, dan moet je dan nog een keer winnen. Dat is echt mentaal eigenlijk. Ja, dan wist dat Sto er nog wat onverhoord kerst. En als ik nou een oudstand del zet en iemand oors kind er nog winnen, ja, dan heeft Sto niks hoe te zezen natuurlijk. Het is een beetje als strafskoppen bij het voetballen. Misschien wel degene die het begint. Hè, die het dan psychologisch voordeel. Degene die het hem daarna dan neemt maar. Die wint dat het mat. Ja. Hè? Ja, nee. weet je om daar binnen. Ja. Klopt, dat is een bus. Alleen spring ik je dus liever als het hadden in plaats van als eerste. Zo is het. Harde holle koel. Jawel. Hier in Weesum. Waar het de holle ek hard is Piet Westra. Ja. En we gaan terug naar de volgende list. Dat binnen de vrouwen. Ja, Pietrix die mocht springen om wel wat een sneu reden. Want Femke Brouwer die had haar, iets met haar enkelband. Ze weet nog net precies wat. Die kwam in Driels, de ongelukhotel. Wie eigenlijk kreeg Pietrix voorbij dat zij springen mocht. Maar ja, helaas kan zij net mooi van. Voor Pietrix is dat natuurlijk wel een leuke bijkomstig giet. Nou, die zit met die net lekker in de stok en vleent oer. Nou, just gelijk wil dat de dames met twaklimslagen gelijk op het lintje van 30 meter komen. Dat komt eigenlijk omdat zij die stok volle vierder hebben als de famkes. Dus ben ik wat zwidder, kennen vaak wat sneller draven. Ja, en dan krijgen we straks dus de extra gruttenstok van Marit van der Wal. Ja, dat zei ze echt wel de enige. Ja, Sigrid springt ik wil mooi een langere, maar ik denk dat hij wel mooi een keel 11 en heel springt. Dat betekent dat er net meer een topje bovenop zit. En Marit doet de maximale top er nog bovenop. Ja, ik vind het heel stoer van haar. En gewaagd, zei de stel. Ja, nou ja, zij kent het ik, hè. Hier Jelte Volkensma, hè? Rutger Piersma. Oh, sorry, Rutger Piersma. Ja, topklasse begint broer. Ja, mooi. Wij zijn de topklasse, hè. Dit is niet eerst sprong. Ja. Ja, mooi. En dat is lekker. Meteen een dikkel die joggetje en dan wist eigenlijk dat zo was genoeg wezen kennen voor finale. Ja, zo is het maar. Het oude actie, maar een mooi begin. Hier Jelte Volkensma. Ja. Nou, die gaat te rap. Te rap, inderdaad. Kom weer iets te leeg in. Nou, dat gaat lekker. Ik bedoel, toch een man die in 2020 en 2023 hier verrassend Fries kampioen waren. Machtig mooi toen, 2023. Ja. Ik zit steen, 21-8 noteerde hij toen. Ja, dat is zijn persoonlijke record. Dat toen niet hebt hier. Omdat er nou een sprong oer hier, mocht als laatste in de finale springen. Toen was er ook kampioen. Nou, meestal wist er in de euforie. Maar hij was zo geconcentreerd en hij heeft er toen nog die 21-08. Wat een moment op de pieken. Ja, dat is natuurlijk... niet bij recorddeel te zetten. Ja, dat zou je zelf ook. Dat joeg hem een enorm voldaan gevoel. Ja, dit ziet er ook technisch gewoon heel goed uit. Hij kreeg hem net stil, vandaar dat er net op inkomen kan. Maar goed, ik denk een jochentje 20. Nou, dat is lekker als eerste sprong. Ja, Rutger Piersma, de man uit Koudem. Handjes voor hem. Ja. Waar wit, wat erin zit. Iets vet. Misschien wel weer een 21 sprong. Waar wit komt erbij zijn record. Je weet net wat voor dij het is. In alle geval Xavier Noah de Boer van Exmoire. Is zij voorbij de tol van 86 van Pietrix Westra, is de vraag. Nou, dat kan ze zeker. Maar de Famke is toch een enorm talent. Ja. En dat is nog steeds wel. Kwam vorig hier opzetten als een raket werkelijk weer. Gewoon eigenlijk helemaal net. Die heeft eruit Exmoire en won de ene naar de wedstrijd bij de Famkes. Had ik echt een supersnelle oorlog. Vanuit die turnwereld komt ze. Ja. Maar wint dit hier bij de vrouw die minder wedstrijden. Nou, eigenlijk voor mij het ze er net in won. Maar die oren, ja, dat is ja, dat is juist het, hè. Zet zand snelle oren in, maar verliest hij toch echt de controle bij de insprong. Ja, ze is hartstikke stok voorbij. Ja. Hè? Dat klopt. Ja, dat is ik weer de truc natuurlijk. Om dan die voorwaartse snelheid ik weer mooi te nemen omheen. Ja, dat is wel trainbaar, maar dan moet je wel... Rutger Haanstra.
was ik alles Fries kampioen. In 2009 bij de jongens en in 2020 en 2021 bij de junioren. Maar dan nooit de seniorentitel. De broer van Roinder Haastra, die we trekken in het leidershirt zegen bij de jongens. Ja. Oh, begint ik aardig. Begint heel aardig zelfs. Ja. Ik moet die joch... Nee, ik zit een jochentje meter op. Net zoals dat hij de stak minder vieren heeft. Hè? Precies, ja. Dat is dus correct dat verschil tussen Rutger Piersma Ja, hier wat minder team. en Haastra. Klopt. Rutger Ja, Haastra, hier wat de minder beide tier, Rutgers. inderdaad. Maar ik denk wel dat dat aardig wel wat scheelt, die twee. Dat weet ik niet helemaal. Hier komt de man uit Snits, die van de Knaap. Knaap. Ja. Talentvol, ja. Stok, doe maar. De jongens, ik alles doen wat er te winnen. Voor Trek promoveert. Nek richting de Sontje. Het is zijn eerste wedstrijd bij de is knap. junioren. Ja. Dat is de eerste iers en dan meteen het FK-maatje. Dat is al een prestatie op zich. Dus die kan ik lekker ongedwongen hier meedoen. Ja, prima, zei het er. Precies. Even de Tom kom heen. Ja. Ja, best. Lekker om uit te Richting de beginnen. Sontje. Ja, maar ik wil weer. Doet dat ik heel leuk. Ja, Ja. dit hier ik verrassend. Zelfs een paar wedstrijdjes won. Ja. Lekker HPR onscherp, niks mis mooi. Ja, die had echt de smaak te pakken. En nou ja, Is ik heel wat kilo's kwijtrekken. Ze zou je eerlijk zijn, nou, een beetje bij het klussen, daar ben je shit. Maar dat Oké. is wel... Is dat Ja. positief of negatief? Nou, dit wie wel positief, want dit wie geen spierenkilo's. Ja, ik ken het wel seizoen maar, hè, als het waarom je is maar. Maar nee, ja, zeker positief. Dus wie, ja, jij er heel lastig... Maar kilo's kunnen toch echt helpen, Lieper? Nou, maar het klimmen is het wel wat lastiger. Dan moet je heel sterk wezen. En als je als kilo spieren winnen, zoals bij een germ bijvoorbeeld, ja, dan kan het je zeker helpen. Maar ooit moest het al je mooi omheen sleuren natuurlijk. Onder de tegen van de commissaris van de Koning, Arno Brok, Giet hier te Wetter, Ja. Noah de Boer, Nee, Mare Dijkstra. Ja. We zijn alweer een Lieper vierder. De vrouw van het Heideskip. Viertus. ja, ziet ze Bokma. ja. Dat is toch ik een mooi, hè? Die het wel wat hij naar buiten had. 2011 Fries kampioen bij de jongens. 2015 Fries kampioen bij de junioren. En dan denk je op zo'n moment, hij zal ik heus nog wel eens de Friese seniorentitel pakt. Maar de ouderen het zingen hier, is dat er nog net van kwam. Maar er is altijd een moment voor de eerste keer. En waar weet wel een potentiële in voor een meterspringer. Richting Maar we het zijn beneden. publiek. Doe maar, daar komt de oor in van Sietse Bokma. Heel goed. Oh, even wacht je Ja, met hem hij klimmen. is Hij heel loopt fel. hem zelf Ja. naar achteren in die polstak. Te gretig. Wat dreiging, dus daar hoeft net vol onder verhoring. Stok misschien wel op hetzelfde plak. Ja, en deze dan, ziet Ja. de ketelaar. Terug naar de junioren. Ik al een 20 meter sprong dit hier. Zit er ik heel lekker in, ja. Hij moet nou wel heel snel. Ja, maar toch wel een lekkere Ja, sprong, hè? maar Ja. dat springt heel makkelijk even door het boltje. Oer de afstand van Timo van der Knaap en Jelte Volkertsma, dan moet dat richting de Sontje een hele meter wezen. Ja, toen stok ik echt 4, dus dan... Ja, polstak en beduidend verder. Dan dat wit ziet ze en dan lekker erop bouwen. Mooie sprong om uit te beginnen. De verhelling. Ja, die heb ik mooi bij de sticker weet. Sjur eens even. Die verbeten blik bij hem. Ja. Die kop erbij en dan oer die afstand van Timo van der Knaap en Jelte Volkersma heen. Maar ik moet de Timo hoeveel stok het hij nog hoort heeft. Hè? Dus ik zit nog vol meer Er zit nog meer potentie voor Ja. de oorsprong. Ja, die woen vargt hier bij de Famkes. En mooi dit hier bij de dames, Pabjerje. Nou, maar nou nog een beetje rap. Maar inderdaad, eerste sprong. Die zal denk ik gelukkig. Jorrit, die zit in ieder geval in de finale. Dan Ja. naar mijn beurt. Precies. Ja, het is wel echt een vierlip-familie inderdaad. Voor de hier won Sannek echt alles wat ze winnen koer. Ja. NWM, FK en NK. Daar komt er, de Ja. regerend kampioen. Nart Bransma. Hij kan ex-kietnis krouwen. Als hij Zeker. wint, Joet, pakt er de zilveren pols en mij er die definitief horen. Dan is het geen wisselprijs meer voor hem. Hij visualiseert, is dat wat hij dacht op het moment dat hij
Ja, Die gebaren maakt. van hemzelf al bezig met die insprong van Sag. Dit wil ik het van. Ja, bijzonder om te zien. En dan hè. met de eerste klimhaal, dat werd een insprong klimhaal. Ja, dat is dit het. Het schoonsrecord hier. Toen het Fries record. Dat is dus, eigenlijk is dit nog steeds het Fries seniorenrecord. Het was een jontje wie het. Alleen nog het Fries juniorrecord is dus verder dan het seniorenrecord. Ja. Een beetje ingewikkeld, maar het is een feit. Ja. Dat is 21,87. Maar goed, Wat kan hij zien litten? Nart Bransma. sure, het hem ook goed beet. En dan moet er de wof van werken. En dan zit er ik dat er Rob nog helemaal even naar in de links stok. liep. Ja. Oh ja, daar Rob nog wat. Ja, daar zit een wat krachttermen bij. Oké. Ja, hij is ook echt een... hij had een hele grote analyse, een heel boekje, maar de wienkracht. En, Oh ja? had Oh, echt? bij, ja. Oké. Kom maar zeker, ja. Dat is wel echt volledig ermee Ja, bezig. hij is er heel veel mee bezig, ja. Ziet ze levens van Boetenpost nou. Ja, die sprong dit hier fantastisch naar persoonlijk record van volgens mij 20,84. Ja, Het is stok ik echt hartstikke vierst in. ja. Daar Ik had komt dan even er. slag in, maar En hij had mengen nou even tussen Sietse Ketelaar en Volkersbaan. Nee. nee, wel even een slagje bij, Ken. Ken. ja, hij liet hem wat erin. Ziet hij wel een degelijke Santje Santig. Sanne Boustra nog tredje 41. Dan zien we nog Hanneke Wester achter op het batten. Ja, dat Santje 63, dat PR is nog het Nederlandse vampjesrecord. Maar zij kon dit hier een keer hoe die Santje meter. Dus ja, Ja. dat je dat vermeed je weer toch. En dan zet ze de drukker wel echt op bij de orenverhaling. Had ook een FK-titel achteraan namen. Bij de Famkes dan. In Ja. 2022 hier. Netjes. Ja, net precies. Hanneke Westert. Mooie sterk knop. Moest wel snel. Dus die kan ik nog volle verder. Maar zij vindt het ik fijn om gewoon een afstand te hebben. Beter als een mooie wiertsprong te beginnen. Ja, dat Dan is de druk er wat aan. Ja, soms dan kan ze het krek wat beter uitbouwen. Dat is wist, oké, ik ben oer en hij moet gewoon wat verder. Wat moest ook nog lukken? Ja, dat vond ik fijner. Want als wierd is, dan wist net zo goed hoe vier als ze hem weer omzetten moest. Want ja, gongs dik wierd, gongs heel volle wierd of gongs krek wierd. Dat ja, vond ik altijd lastiger rond te filmen. Zelf zei ze hier. Zie in de coach misschien dat er meer in zit nog. zeker. Voor Ja. Hanneke Westert. Hier van de Twagalema Boys. Orne. Hij Ja. heeft 10 minuten later op de wereld dan de broer die erachter stiet. Dan is Brand. Dus die achterstand hier er eigenlijk al met 10. Wacht het op het juiste wel, moment. die ooit wel definitief een zilveren Pools winnen kan. Alleen nog toen won naar Nieuw-Zeeland. Wanneer wie dat? Hij won hem Orne Galema in 2015 en 2016. En in 2017 won hij dus naar Nieuw-Zeeland. En dat was toen wel de periode dat hij echt op zijn allersterkst weer. Dus iets brandt erachter geniezen. Hè? Die is... Ja, en binnen. Ze nieuwe Aski hè, dit seizoen. Ja, en het is wel, ja. Ik is praatte ook nog met mee. Hoyt McGill en die zei ik van het is eigenlijk te gek voor woorden dat deze man van buiten 40 hier dan nog steeds gewoon überhaupt echt in de top mooi draaien. Maar ik zeg je McGill, het is ook wel iets Ze trainen er ik echt Ja. heel wat van. Ja? Dus, compleet oud-trained en dit gaat helemaal net raar. Hè. Dit gaat helemaal net raar. ja. Lekker beginnen, juist. Orne. Orne Galema, jawel. De man bij de pet. Ja, en dit is ik een mirakel, hè. Auken je Hilderda. Shuttle PR 2088. Op de NFM in het Heidenskip. Toen heb hij meer dan een meter bij zijn PR in 2 verschillende sprongen, zou ik maar zeggen. Stapje voor stapje gaan we verder. Ja, toen ziet hij er heel lekker in. Ja, dat ging fantastisch. Wat zullen wij balen dat hij mij, Michiel Zielstra en Germ Terpstra echt 2 toppers Ja. warm heeft bij de junioren. Die eigenlijk ik wil meekeren bij de senioren. Precies. En Had dat net zo wist, wie hij gewoon top wist. Ja, zo is het. En die kost de rest van je leven zien. Ja. Toen ben die leeftijdsgenoot. Ja. Dus dat die... Geweldige lichting. Yes, Femke gelijk. Ja. Die liet gelijk even zien dat ze mooi doet. Femke Rispens. Liek het krek voorbij het bals of krek net? Dat spant er een beetje om. Ja, ik zou wel zeggen, ik nog wel eens gevaarlijk wezen. Ja, absoluut. Voor een Marit en Sigrid natuurlijk. Die Zullen we nog even naar de verhelling van Orne Galema. Jontje meter 2. Die hebt hij. Sjur eens even on. En nog een keer Ja, met... in de slow motion. Zie je het al, je krijgt wat de hut, maar het goede gevoel in de wol. Dus straks die polstok ietsjes verder. Ja, mooi beeld dit, hè? Mooi Prachtig. shot. Ja, Mooi publiek. schitterend. Orne Galema die toch even het publiek opzweept. En Ja. tevreden wezen mij, denk ik, bij die Jontje meter 12. Misschien zit er nog wel wat meer in. Maar hij liet in alle gevallen van hem jaren.
En dit is Femke Rispens die het nog even nijpraat over haar sprong. De vrouw uit Niehoven. Ja, want die leert me een beetje herinneren. Die sprong en toen was ze wel. 15 meter, hè? Ja, toen was ze 15 meter. Ze was wel de leiding neemt. keurig. Ja. Ja, 15 precies. Nou, dat is dan wel een getaltje wat we graag zien willen. Ja. Die 14 meters, Is leuk, dat is leuk. maar op een training. Hier in beeld de vrouw uit Grangeland dus. Bescheiden, altijd rustig, maar ik altijd in best het net van oud want die hebt ik op grote wedstrijden altijd wel 4 seconden, dus dat is mooi. En dit is Isbrand, ja, 21,53 is in PR, dat is al van een, nou ik denk een Iras 5-6 te back. Maar dit hier toch al 21,43 en nog een dikke 21 meter. Ja, leuk. En Isbrand begint hij, ik Kalema. ben hier sterk. Ja, ja. De vraag, hij heeft hem aardig te pakken en dan maakt hij het op briek. En kiest dan voor een spectaculaire uitsprong. Even voor het publiek, Even voor Klaske het door maar publiek. slijtje. Ja, want zij is hij gewoon. Ja, nee. Nog even wat Ik zien denk nog litten. even, ja, ik doe even net mijn laatste klim staan, maar een mooi uitsprong. Douwe Abma, wat giet hij? Ja, nee. Ik denk hij giet die te wedstrijd, krijg net, maar nee, die ziet wat om te prutsen in de stok. De man uit de Hommets, Douwe Abma dus, die het net een beste tiert del zet. En hier bij de vrouw is Sigrid Bokma. Voor eens even. Denk iets. Die er dik voor heen, hè? Ja. Leuk, hè? Hoe die 15 van Femke Rispens hinnen. Makkelijk ik. Ja, heel makkelijk. Bokma. Ja, makkelijk. De kampioen van Vlien hier. Ja, ik echt een kampioen springen, hè? Ja. Sprong ik een keer naar PR op het Nederlands kampioenschap in Burgenbeek naar Wol. Hoe de Santje meter, ja, dan ben ik gewoon kampioen. En een groot kampioen, ik. Ja, ze zit er altijd wel, hè? En dit doet ik, ja, maar lekker hoe dat baltje. Van nou, daar luidt het baltje, dan gaan we daar heen. Het lijkt het zo makkelijk, even op bestelling. Wat zei dat voor Marit van der Wal? Zet de druk erop je mij, maar deze sprong. Sigrid Bokma. Druk van Marit striet natuurlijk best wel dik, hè? Ik denk dat Marit gewoon lekker springen gaat. Dus ook iets het van ja, een dikke 15 meter, 15,21 in dit geval. Hartstikke leuke dames, maar daar schrik ik net van. En komt hij die extra lange stok dan om? Ja. Ja, die wordt even bij de battenscoot. Ja, het is wel dezelfde stok als Sigrid, maar er zit nog een langere top bovenop. Ja. Oké, hebben ze die er dan Ja, die scozen er even nou en lossen we naaien erop. Mooi stukje duct tape. vast zelfs? De polstok is 11 meter, 11 en heel. Ja, 11 en En heel. dan komt er een verlengstuk op, Timo, van 1,74. En dan komt dus op die maximale lengte vertrek je 24. Langer mooi gewoon net van de technische commissie, dat ben de regel. Vanwege de veiligheid. Precies. Ja. Ja. En nou ja, dat is dus die... elke senior springt er mooi, maar bij de vrouwen, nou, Klaske heeft dat in de voorbespreking fantastisch uitlijn. Dat is nogal wat, dat je dat doorkent, hè? Ja. Ja, en dan moest ik door, hè. Ik door het echt net, zou ik eerlijk zo zeggen. simpel is het. Je komt op verder, je neemt meer risico's. En we zorgen hier de voorbereidingen van Freer Kramer. Ja. De man van het Heideskip. Ja, met eigenlijk ik gewoon het tweede klassement, lekker tronnen zijn finale. Dit hier al 21,44 op trein van de jullie in het Heidenskip. Nou, Wat kan hij hij zitten? rouwt dit hier ik nog. Wat een simmer. Had je dan ik nog een zilveren pols erbij winnen zo'n. Dat is heel rap. Maar hij gaat nou duidelijk te snel aan de andere kant. Ja, onder de afstand van Galema en Piersma. Ja, Jimmy Zielstra. Ik zijn eerste sprong zo toch lekker bij. Dat hij meteen de druk erop zette richting Je Germ. moest even zien hoe vier, ja, dat je Ja, niet nee, maar op beeld, maar hoe vier hij die stok heeft, dat is echt verder als de meeste senioren, niet? We Ik zorgen denk het dat nou. hij het polstok het halfjes Ja, van het hele peloton. Ja, Tol van heel staat. En dan gaat er als een raket om, maar dan springt Ja. Ton nog Ja, maar zien hoe makkelijk. makkelijk inderdaad. Hoe die line van 18 meter. Ja. En dan kun je zeggen, ja, wat is nou 18 meter? Nou ja, dat is toch 18 meter. En Hij zet de vierste afstand deel Ja, bij dat bedoel die ik. hoor. Dan mat natuurlijk Germ Terpstra nog komen. ja, Maar hij zet wel even onjeren. En Ja, dit nou, is dat de fijn. top bij de junioren. De crème de la crème van de takkomst. Dan zullen we het maar even Ja. zeggen ze dan. Dit is Michiel Zielstra. en het mooie is, ze hebben koordik nodig. Ja. Germ is ik zo goed, omdat Michiel hem elke keer dwingt om 4 te springen. Dan heeft ik concurrentie nodig. Hij Oh, vergt van hem. Ja, een hij kan net toerbeste verklappen, want afstand. dan is Michiel hem de baas. Ja, en het ben ik nog maten. Dus dat is En het nog bij wel- maat. Ja. En Michiel is een liefhebber. Die heeft zoiets van, ja, maar
als Germ het ken, dan ken ik het ik. En die het al uitrekenen, als alles mooi zit, ken ik 22 meter springen. Dus die jongens, ben ik dag en nacht met dat speeltje bezig. Op een hele leuke, goede manier. Sportieve Ja. concurrentie onder de lid. Ja, want er is ook zeker waardering van mijn koersprestaties. Ja, dat is mooi om te zien. Dus, Hij loopt er niet correct naar 18 meter, 31 Michiel Silstra. En hier de vrouw van de comeback, ja. Marit van der Wal. En Bouke de Jong, 21,64, maar 3 centimeter onder het Friese seniorenrecord. In Burgum dit hier. En meer dikke 21 meters. Ja, totaal 4 keer over die 21 meter. Nou, dat zou hem nou heel goed uitkomen als je nummer 5 komt. Hij moet daarvoor te rappen. Ja, Ik kom hoor. wat kan hij snel. Met een mooie sprong uit. Ja. En dit gebaar is veelzeggend. Hij weet, je maar win ik net een zilveren pols, denk ik. Maar ik vind even... Ik zit wel in de finale, want dat weet er nou haast wel zeker. En dan heeft er dus theoretisch 4 sprongen hoor, 2 in de wedstrijd, 2 in de finale om die ultieme sprong te maken. En dit is toch knap, want dit gaat gewoon eigenlijk puur op routine. Van ik plaats me even van de finale. Nou jongens, dat is clear. En dan zullen we er nooit wel verder. Ja, heel professioneel, heel goed in. Hij had wel een beetje dezelfde klimstijl. Ik wil wat als Germ, hè? Ze vallen haast omheen. Ja, zo is de Jedder, ja. Heel vlug omheen klimmend Klaske. Ja, ik krijg een vleernis haast. Dat is heel... Heel eerlijk zijn, Klaske vind ik Germ nog krachtiger. Ja. Maar bij hem is het meer wat souplesse. Bij Germ is het wel echt sterk en kracht. Nee, dat ben ik het helemaal maar niet eens. Daar komt er de topfavoriet voor de zilveren pols. Wat al genoeg goede druk hoorn. Germ Terpstra. Ja, dan is het, als het druk heeft, is zijn eerste sprong heel belangrijk. Hoe snel, maar als het maar lekker richting jochetje een heel kiest. Heerlijk. Oh, clear. Daar heb je jongens. Hij doet het gewoon. Dit is toch... Ongelooflijk. Ja. Hoe vier? Wat nog druk. Wat nog druk. Mooi, en Marit... Je hebt al het piekenvel natuurlijk met het pak. Dit is die line loopt daar op 18 meter. 18 meter 31. Nou, dat is een heel dik heen. Wat is dit voor sprong? Ja, maar ja, 21, dit is 21, heel 20, 21, 80. Of gaat het terug in een record? Nou, wat is het, junior? Nee, daarvoor gaat er simpel bij te briek. Hij gaat te vallen naar links. De verhelling. Maar Germ Terpstra, de topfavoriet voor de zilveren pols. Elke klap is raak. Boom, boom. Ja, en dan hoorn op de top en must is. En hoe dat eruit. Oh, maar die landing. Die landing is... 21,87. Zo. Nee. 20. Oh, 20? 20,82. Wij zitten helemaal... Sorry, zo krijg ik steeds zo. Is dan... Nou, hebben we de evenaring van zijn record? Wat zegt dat? Hiermee, ik zou haast wel... Ja, 82, dat is je. Het is moeilijk. Nu komt er een baltje, nog hebben we een goede richting. het is beter. Maar 20,82. Ja, wat dan staan. Maar wat hebben we de zilveren pols, jongens? Ja. Kennen wij ze, hè? Succes, senioren. Ja, we gaan natuurlijk vanuit de boer van de meter met de eerste sprong in al die 67 kampioenschappen bij de junioren die we hand hebben. Ooit maken op een Fries kampioenschap. Die 20 meter precies trok Germ zelf in 2023. En nu al 20 meter 82. Ja, dat zei het genoeg eigenlijk dan. Dat zei alles. Ja. Dat weer er nooit hebt. Ja. Nee. Dus, prachtig. Ja, nou, Sjen had hij het van Michiel haast net deel, hoor. Nou, Michiel denkt ik. Ja, dit ken ik dan wel. Ik ken toch wel uit dat we vanmiddag hier van de meter springen moeten. Ja. Dus, ja. Rutger Piersma, nou. Een jochetje 20. Een mooi begin. En nou, jammer. Correct net. Die springt wierd. Spietig moet ik zeggen, hè? Goed net je Klaske. Nou ja, het is wel mooi viers eigenlijk. Tje. Het is een wierdsprong van Rutger Piersma. Hij stiet tweede momenteel bij zijn jontje meter 20. En we zien iets daarvoor Marit van der Wal nog balen van haar 4 meter 40. Die zette daarmee de vierde sprongdel bij de vrouwje. Ze hadden vanzelf nog 2 sprong. Maar Marit van der Wal wil vanzelfs meer zien litten. Nou, Jelte Volkertsma uit Hemelum. Die zal ik wat meer zien laten willen als niet correct. Maar ze is echt een zo'n zondag. Het is de... Ja, zit er goed in. Netjes. Ja, ze nog liek het dat hij niet is. Ja, dan liek het dat er niet heel mooi waar Jelte sprong. Maar dit is voor Jelte heel keurig. Vanzelfs hebben we daar de volgende vrouw die het leert. Pietrix Westra begint on haar tweede sprong. Ja.
we gaan natuurlijk alleen maar bonus deze dag. Ze zoeien net wezen, dus ik denk, nou, dit hek maar weg. Een keer lekker vrij uit lap. Ja, dan. zeker. Nou, Maar die doet dat heel aardig. daar maakt het ze heel goed gebruik van. Ja, zeker. Mevrouw uit Burgum. Mooi richting die 4 meter. Nou ja, zij weet natuurlijk wel, dat zal net genoeg wezen voor de winst. Dat weet ze. Mat de kanon als Marit van der Wal en Sigrid Bokma vanzelfs voor haar hier letten. Maar misschien dat ze wel richting een nou de boer leppen kin. Het is nou bij de senioren Rutger Haanstra. In het geweld van al die leppers die het niet krijgt. Wel wat Sjen litten ha. Ja, we zeggen kijk even de top 4. Laat mooi dichtbij elkaar. Fjouwerman oer de 9 meter. En hij stiet vierde. En hij staat dan op dit moment maar 18:39 dacht ik op het 5e plakje. Maar het weet ik, maar kom ik waarschijnlijk net in die finale. Maar als je in de eerste sprong joeg ik gewoon dat er nog volle vierde kent. Oh, Alleen een zweefmoment, maar ja. iets. Nou, maak het er wel even een momentje van. Kijk, deze. Even poseren. Hij probeert er nog een hoe te lopen. Ah, dat wie het. Ja. Ik dacht, hij poseert hier voor het publiek. Nou, ja, gewoon, hij is sterk en bezig, dat kent hij al heel wel. Maar ja, Timo van der Knaap. Die denkt natuurlijk die 2082, dat wordt een heel mooi. Maar in de top 3, dat zou fantastisch zijn. En dat heeft er natuurlijk wel degelijk kansen. Dat ziet er goed uit. Maar hij gaat te vol naar links. En dan moet je de topsprong zit er even net in. Maar wel lekker makkelijk hoe er omheen kwam. Daar zit er Bart Helmholt, een van de trainers. Ja. En had ik bij u zaakkundig commentaar die in het begin van het seizoen. In Jaarsveld onder oren nog. En de Eelco Scherjon Memorial. De winnaar daar, Bouke de Jong. Hebben we niet correct onder het werksjoen. Ja, die zit naast Wisse Broekstra. En dat is natuurlijk, ja, ik een verhaal op pad. Waarom is hij er net bij? Ja, zoals je dat met me wist zelf reed, dan zit ik mentaal iets. Maar hij is het even kwijt qua vierleppen. Het wol even net vorig jaar. Maar als jonkje natuurlijk sprong die haast 21 meter. Ja, heel bijzonder. En als junior komt het er net uit. De oorribbel net meer, er zit een dribbel in. Dus hij heeft van mijn gevoel zijn. Ik doe er hier even helemaal niks en dan zullen we er nou wel verder. Net had ik te krijgen met al die goede junioren die te binnen. Ja, maar dat ken ik als dopingwerker. Ja, Ik denk dat hij met zijn talent, daar ik heel graag bij zit te wonen hier. Ja. Maar ja, de liefde met eerst op en waarom komen of het spultje. En dat is er momenteel, van zover ik weet, even net. Ja, ik deed mijn kleren mooi en ik weet woorden prioriteiten. Ja. Denk nou de boer. Ja, de eigenlijk exacte kopie Van de eerste sprong. van de eerste sprong. Ja, Super. Dat dezelfde afstand ongeveer wezen. super mooie oren in, maar ja, verliest eigenlijk complete controle. Ik smoren. Ja, het liep het wel een beetje haar stijl. Het liep het net alsof ze dat de volgende sprong in die is oost. Nee. Dat is gewoon full power in die oren in. Tessa Kramer hier dat ik het iets. Ja. Dat ik zo'n hele powervolle loop. Is natuurlijk een oud-Frieske springer, maar die springt momenteel nog in Holland. Maar die heeft het nou onder controle en die springt nou ook heel fier. 100% minus. Ziet ze, Bokma. Van Hilton. Ja, het is mooi, hè. Die is zeker een dikke jongens te meter sprong. En zeker kende dat. Neemt de revanche op je weersprong. Volgens mij nooit kwam, dat giet er kwam. Ja, hoe die jongetje meter en dan 16 in ieder geval met de top 5. En dat is ze best even blij mooi. En dat snappen we. Het is daar dringen geblazen. Het is echt centimeterwerk, hè? Nou, die komt in alle gevallen wel in die buurt van die jontje van Onnegalema, of net? Ja, dat de meesten Onnegalema hier... Jontje meter 2. Ja, oh, daar gaat er nog in. Ja, dit wordt een jongetje 20, 15. Ja, en Ziet de ketelaar. Die zit lekker in de stok, had er hem rug. Hij giet wat naar de rechterkant. Schande. Dat is inderdaad jammer, ziet ze. Ze krijgt wat naar links, ja. Ja, Ik zie denk- je maar. Nooit het natuurlijk met 1831 en 1832. De nummers 2 en 3 dicht bij elkaar. En Germ die springt er echt met kop en schouders bovenuit met 2082. Maar eerst maar probeert hij te plaatsen voor de finale. En daar hier ziet ze natuurlijk ik wel. Even zien, naar die sprong nog van Sietse Bokma. Die het jontje meter Santje noteerde. Netjes. Ja, een hele beste sprong. En ik zei het, revanche voor zijn wietsprong niet krijgt. Tredden nou. Zien tredden, de treddensprong. Natuurlijk Germ Terpstra, maar die 2082 heel vier. Ja. Maar kijk nooit in.
Timo, hoe dringend geblazen het wordt. Dan heeft dus jochentje 2 aan de Galema. Jochentje 14 Minne Smit. Jochentje Santje Sietse Bokma. Jochentje 20 Rutger Piersma en dan jochentje 41. Dus Ja, het wordt echt nog heel spannend wie die finale helling gaat. maar hij had de derde punt nou vol. Maar die met nou even heel vlot, ja. Maar die denkt ik heb nog een sprong. Ja, Dat voelt wel precies. Een mooi wit grapje. Ja, Mooi, hè, Klaske. Dat ging ja nee, wonderlijk. precies. Nou, daar is Nart Ja. Brasma die Ja. zijn plek maakt. Eigenlijk moet Nart ik naar die finale. Hè? Ja, dat Als vind ik regering kampioen Ja. zou je dat toch wel zien willen, hè? Dat het einde daar. Maar ik vind het wel grappig, want dan zei ik al eerder, hij springt eigenlijk nog net heel vol soep dit seizoen. Nee. En die eerste sprong wie toch wel weer heel driegend. Dan denk je, hé, dat ziet er best goed uit. Ja, maar ja, ik denk dat die topplaatsen ik wel stiekem zeggen naar Germ en denken, Ja. hij gaat Briek en Scheven en dan op 2082. Wij houden dat van de beetje op. Maar goed, dat is waar voor later. Eerst maar naar die finale, Nart. En dan Ja, is hij de vraag, zit ik. nee, hij giet. Ik probeer het hem te corrigeren, hè, de Ja. eerste klimmen, maar nee, dat slaagt het net. Seconde. Ik zal net, Hij heeft nog een sprong. Hij heeft nog net liet wezen. Nee, ik ben net blij mee, zeker net. Maar ik nog lang net onder eind van zijn vierlap carrière, maar zijn 34 hier toch? Nou, wat ik weet is dit Wolfsje laatste seizoen. Laatste seizoen Ja. goal. Ja, ik denk dat hij haast niks wil ophad, maar die man. Ik dacht dat hij toch nog iets meer van het gezinsleven kiezen giet. En meestal dat hij er vorig jaar was, hoor joh. De Warkemer naar het Bronsma, we zullen haast zien wat hij op komt. Maar hij zal net een poerbeste afstand zetten. Hij is nou 8e. Dat liep het nog net zo best voor hem. Dat hij hem net wel in die finale. Ja, dan hebben we toch al een mooie onderwijs bij die hebben. Dan hebben we de verschillende categorieën al voorbij komen. Sjoen, meidje wie op voor de sprong van One Galema, Auke Jan Yilderda en Hanneke Westert. Om maar te beginnen met deze man bij de junioren. Ja, Sietse Lefferts. Sietse Lefferts. Ja, ik ken natuurlijk volle verder dan die 1821 en 1822. Zo zelfs in de buurt komen kennen van de 2082. Maar goed, Ja, dit is wel een die het... spring eerst maar eens lekker een jochentje meter. Oh Nee. ja, hij viel het gelijk, ja. Ja, maar de oren wie ik heel, hoe moest het zeggen, een beetje vierste ontspannen. Daar zit Ja. je in. Ik denk al, als hij net maar die stakkeldeerde punt weet, Ja. dan ging er mooie ding gebeuren. Maar bij hem is ik echt ziekje, want ik zoek direct nog steeds van hij is een hele gramietige springer, dus hij met ontspanning wat op ziekje, maar wie wat... Dit is te wat ontspannen, kant hè? op, Ja, nee, dat kan ik troslaan. Sanne Boustra. Die weet dat er al 4 hebt we bij de vrouw, want die Ja, is nummer dat 3. vind ik mooi. Oh, dat is keurig. Jammer dat ze wat inhoudt nog. Ja, Oh, een dikke 14 meter. knap je, hè? Haar eerste hier bij de Frali komt vanuit die Famkes, werd ze vorig jaar de Fries kampioen waard. Is het regen die oerstapte meidje in Klaske? Nou, ik had dat nooit die, want bij mij wie dat dan nog net. Maar hier gewoon een damescategorie. Famkes bestien dan net. Dus ik heb op mijn tredje in de Wotje en vrouwen van 31 sprong. Ja. Dat Ja. is gewoon in categorie. Dat is ik zei. Ja. Zou wat bestaan? Ja, Ja. dat weet ik al. Ja. Haha. Nee, maar ja, dingen als de glazen Ljepster en de Famkes-categorie of ja, het jeugd FK, zo, dat heb ik net mooi maken. Nee. En de inviering dus van de raad van de Glazen Lepte wie correct naar dat stoel Ja. ophouden. Nou, nee, ik denk, nou, dat liep misschien ik wel. Misschien heb ik hem gewoon nooit woon, dat ken ik. Nee, ik heb hem wel een keer woon, zeker. Dat doet Santje Wieri er al. Ja, ik heb hem wel stuurs al. Oh, gelukkig. Ja, Hij ja, spiet ja. net op een squash die man. Nee, ik mocht het het zeker zeker net net wel wel relayen hadden. natuurlijk. Ja. Ja. Alle Galema stiet op een wip, maar jochentje 02. Maar er zit nog volle meer in. En de vraag is dat het er nooit komt. Hij giet te snel. Hij giet te snel en kan dan net die afstand verbeteren. Stok zal ietsjes verder kennen. Zal onderzien Jontje 2 bleeuwen. Ja, Ja, het zit pet net op, dus inderdaad. dat zoek kennen. Dat Sintje is er ook even net bij. Nee. Misschien, daarom het wel mij het zicht te krijgen, hè? Dat hij vrij zicht vol op die pols. Ja, het liep het mij helemaal net lekker springen, maar zo'n klep. Nee, hoor, maar persoonlijk net. Maar ja, er zijn wel meer die te doggen. Maar ja, als het net goed, dan doe je het net. Auke Jan Yilderda, die wil ik wat zien laten en hij zien wie sprong niet correct. Ja, Maar weet ik dat hij in dat geweld van Germ Terpstra net al te volle budgetten kan natuurlijk. Het ik die had de focus maar die 18 meter sprong nog voor hem, 18:32 en Michiel Zulstra van zelfs. Nou, ah, zit er goed in, hè? Zit er ook goed in. Zo. Nou, ja, hij is wel prima. Ja. Leuk, hè? hij is wel over de 18 meter line. Alleen
de must van de top 3, 1831. Nou, dat zal ik Bij, dat is het correct net bij. En die is ik van Miguel. Ja. Dus die zit denk ik net heel lang. Precies. Hier bij de vrouwen Hanneke Westert. En we zien ik in die top dat Marit van der Wal daar net bij stiet. Nee. Die maakt nog onder bak. Ja. Die werd nog aan de bak, ja. Dat moet je eigenlijk net op je laatste sprong aankomen letten. En dat Hanneke Westert die is begon ik heel helemaal lekker. niks van Marit. Ja, Hanneke dan Ja, ligt die terug. sure. Dat Klisje, die pakt de laatste slag vol. Hè. Ja. Ja, dat is toch wel. Ja, het ligt er wel iets doorheen, hè? Nou, om erbij. nee, ze verbetert in ieder geval behoorlijk haar positie. Maar dan gaat ze ik waarschijnlijk op Femke Rispers in van 15 meter. En dan laat Sigrid op kop met 15-29. Ik denk dat ze daar tussenin komt. Ja. Maar misschien is ik wel juist iets verder. Ja, en Nou, ja, dat zou ik zo maar als je bij Marit is, ik zou vol, als u aan zijn goed valt, ja, dan is ze ik echt een heel lang. Ja, Precies. dat is we, ja. Dan in die 16 meter, Dat ja, is niks. dat is een formaliteit. Ja, toen vingen ze in de neus. Maar ja, wij kunnen het heel makkelijk zeggen. Het moet al hier nou. Iedereen de just gewoon als in gezicht Ja, dat hij er echt van geniet. Hè? Hij heeft er echt precies. zin in. Maar ja, het is wel broedermoord. Ja, nou, Want ja. tenminste, dat is hoe hij ordenen natuurlijk. In eerste instantie uit de finale. Ja, Ja. dat maakt het hem niks uit. Nee. En Ja, dan- dit is ja, bingo! Ja, shut up! Oh, jongens. Ja, dat is Kiki. Och, ik heb helemaal breek. Jammer, ja, hij is paard. Tjoh, ja, dit baalt. gevoel. Oh, Ik zei ik nog, dit allemaal. is bingo. En dat is dus valse bingo. Ach, wat zonde. Best jongen. Ja, ik dacht echt, het is hem, het is raak. Maar Lieke Bos. Hij kon de stok als heel naar uit klimmen. ja, En op wat voor moment komt die stok dan? ja dat hebben we toch even een slowmotion van nodig. Want Wij zitten hier onder zietkant. misschien dat er iets te vallen met die ene haan, hè, maar als je een rechterhaan lutsen hebt. Daar komt de shirt de oor in. Prima. Isbrand Gala met de Ja, stok. Klimmen, klimmen. hij loopt hem hier wel wat briek, als ik heel eerlijk ben. Dat- Oké. Ja, dus achterouw. Kijk hier. Ja, als je, hij doet nou ook heel En dan weet er het al. Ja, spaar in de krachten maar. Just als je linker knibbel ik een soort van slagje maakt. Ja. Maar jongens, er zit wel dreiging in. Ja, als de stok zo scherp zit, ja, dan is het scheef gaan. Dat is gewoon een hele grote kans. Precies. Ja, het is zo langzaam. Hanneke Westert leert naar 15-22. Ja, hoe belangrijk is dat? Ja, is daarmee de leader. Ja. Ja, hij het de is vrouw. vierde. hè. Ja, Ja, nee, maar je doet hele goede zaken voor de top 3. Oh, een centimeter, hè? Ja, precies. Ja, een We centimeter. hebben Douwe Abma, die ik lekker in de stok zit, maar ik wat briek. jammer. Ja, dat is sneu, Douwe. Dat is sneu. Die centimeter, dat kan nog wel eens... Ja, heel belangrijk wezen. ja. En Femke, ja. Ik ben eigenlijk nooit. Ja, Femke die stiet er eigenlijk altijd wel, wat het moet. het gaat om een meter, zeggen ze volgens bij het Jeppen. Maar het gaat eigenlijk om de centimeters dan. Ja. Had je naar de finale volle. Het is Femke Rispers, Femke Rispens die het haar kleer maakt. die sprong hier op 12 juli op deze accommodatie 36 HPR. Dus, Ja, ik ben Wat warme gevoelens oproepen. nou ja, bij dat haar. jouw vaak wel een gevoel van, hé, ik De ken hier heel accommodatie vier. hier. Ja, ja, Want ik zei het met 15 meter. En ja, Marit die we vanuit die giet en nog wel fluitje te mooi beginnen. shot van die band. ja, schitterend. We hebben een onderkant Net alleen nog Ja. genietje van het Jeppen hier. Het is op het top Simmer in Friesland. Oh, en Jongens. in Zet, ja, inderdaad. dan weten ze Ja, het. zet in de kaart. Televisie. Ja, Even zwaaien naar Timo. mooi ook. Nou, daar is het wachtje op... Ja, op wat? ja, ik denk op het zandbed dat hij hadden maken wordt, of ja. net. Ja, dat ligt top. Dat is Ja. nog helemaal het hartje. Ja. Dat ze nog even het gladstrieken binnen. Ja, het stokje van Douwe, die Die moet eerst offeren. Ja. die sting een beetje ondiep, hoor. Nou, daar komt ze dan. Femke Rispens, de vrouw uit Greensland, die het even wachtje Ah, maakt. dat trekt best Kepke op. Ja, Ja. idee. Wat is het te spannend. Spannend, ja. Die gaat richting die 15-22 van Hanneke Wester. Ja, Ja, heel spannend. Frerik te leeg in die polstok. En dan kiest de rap naar de andere kant. Ja, Die is er ik nog net helemaal, hè? nee. Nee, Echte. Nee, dit is net hoe we hem kennen eigenlijk. nee, de nummers 3 en 12 van het klassement op dit stuit buiten de finale. Dus die moet in de trendronde nog echt hard op zaken stellen. En Femke is zij Ja, vierde of net? ik heb 15-20 geweest, 21, 22, 23. Jongetje. Het lijkt heel dicht bij me voor. Dan zit de spanning daar toch wel bij die vrouw, hè? 50-50. 50-15. Nou, En dan steen je dus gewoon te redden. En dan steek je dus Ja. op de wip. en dan mat Marit van der Wal nog. Ja, en dat is dat weet Fem Kikkers geen hoor. Van oei. Ja, dat is erop of eronder. Of roer of net. Ja. Dat wordt niet 15 meter sprong, denk ik. Nee, Bouke de Jong. Ja, Bouke de Jong.
Ja, die kan hem Hij eigenlijk al een beetje bezig houden. En Michiel, hè? Ja, eerst pakken we Michiel. Ja, die slaat hem nog even op het barst van kom op, jongen. Het is wel lekker wijs. Top junior. Dat we het nou doen, gewoon hoe die 2082 hinnen, dan zet de drukker ik weer een beetje op een germ. Dat zou toch... Ik had zo'n succesvol seizoen van hem. Ja, normaal. zo'n keer door die van de meter, dus waarom zou het net lukken? Hop, nou, snel met die maar. klap. Nou, 4 hè. Oh, vliegend. Ja, Ja, hij moet nog te rap, maar Juist. 4 sprongen, hè, jeetje. ja deze is gewoon verder dan alle senioren, jongens. Ja, Vliegend richting die maar dan voor de 20. Ik denk het wel. Ja, ik denk dat hij hele hege joggetje, maar zeker verder dan joggetje 49 van Bouke, die het nou trouwens kleest is. Dan zie je dit ook mee ik. Dus ja, maar gelukkig hebben die senioren wel het pakt, hè. Letter in het seizoen. Ja, Want in het zeker. begin wie de junioren, die wonnen alles. Dus maar. Sigrid. Sigrid, ja. Spannend. Nee, kan het hem net. De wetter. Jammer. En Bouke Wat weet lief, hè? eigenlijk, Bouke de Jong, dat hij jouw sprongen heeft. Want hij zit gewoon in die finale. Dat weet je met jongetje 49. Dan moet het wel heel raar in die laatste ronde. Ja. Je hebt wel ontspannen. Dus dan heeft hij jouw sprongen om de zilveren pols te winnen. Nou, Dat is de patiënt. Dat is de patiënt. En hij heeft er eerst sprong nodig. Hop. Maar hij gaat nooit Ja. de brik. Hij gaat nooit Maar de hij brik. mist een mooi boltje hè, van Germ, ja. Ja. Hij moet echt nog wel hoor. Ja, nee, zeker. Ja. Bouke de Jong. Ja. Niet. Dus de Eelkeskurion Memorial Woen. Hij hebt in alle gevallen richting Germ Terpstra, de junior. Maar hoe 4, dat weten we nog net. Nee, het zal in de buurt wij zitten van, ik denk, joggetje 40, joggetje 30. Hartstikke keurig. Atletisch en Klaske zei jeder. Hij klimt zo vlug, zo rap. Derde landing in het zandbed. Een joggetje voor jou Ja, en een joggetje voor Michiel Zielstra. Ja, mooi afstand, ja. Ja, dat bedoel ik. Als Soested 12 maar weer als ik. Ja, tuurlijk. Maar in dit, Nou ja, in deze lepperij dan. Vorig jaar was Michiel gewoon kampioen. Je hebt Ja. joggetje 69. Ja, nou springt ja. verder, maar dan wist daar Maakt het helemaal niks uit, Ik nee. wil het net oprijden. Nee, een prima kampioenschap dat Safia. Bouke de Jong noteerde een jontje 28. En ziet er mij dan eerste bij de senioren. Maar ja, we moeten de junioren natuurlijk mij rekenen hier. Ja, van die zilveren pols zeker. Ah, dit is voor Germ natuurlijk fantastisch. Hè? Hij luidt mij een strutlengte vastsprong op de rest. De druk is eruit van ik heb die lekkere sprong op makken van 2082. En ik Is niet te beboren. kan nou gewoon die ultieme sprongmaatje gaan. En echt veel historisch sprong gaan. Slag het hem dat om als tweede deze eeuw. Ik zou de meeste niks kunnen typen. Zo'n volle bult, dan moet je toch eigenlijk een dikke 21 heel. En misschien nog wel meer. Daar komt Hij er. moet er met zijn uitsprong wel op denken. Hij valt best wel vaak wat op zijn ellebogen. En het laatste wordt natuurlijk weten. Ja, maar Schitterend! Oh! Jongens. Hij wil het weg. Dit is waar het publiek voor komt. Dat is Dit weg. wordt het chef. Dit is magnifiek, werkelijk weer. Germ Terpstra, jongen. alsof het niks is, hè? Fantastisch, als het niks is. Ja, dat wil het wel weten. Ja, dat komt Dat dit een topafstand hier. Dat binnen door. Hier hebben we 21 meter. Ja, dat baltje op 2082 luidt 21 heel. Zet de druk er maar op. Een van de vierste sprongen ooit Ja. in Friesland maken, jongens. Het is 21 Nou. Hallo. 21 heel heen. Ja. En dan hebben die senioren op die grote patten, die hebben dit wel degelijk in de gaten. Ik ken het je wel net lezen, maar dat is ik een scoresrecord op dat junioren. Dat is een goede vraag. Dat hadden dit hier al verbrutsen, mooi. Dat zit op 21,57. Oh, oké, dat is het nog. Maar nog maar, hè? Ja, Dat nee. eigenlijk gaan opleiden. Nee. Ja, heel leeg. Dit is wat ik een beetje van Marit ken, met FK. Ja, ik vind Marit echt een toplapster, begrijp me net verkeerd. Zo bedoel je dat ze op de kampioenskippen Nou, houdt. Nou, wel een beetje. Ik herken een beetje deze insprong. Het is een beetje vlak en rommelig. En ja, dat is toch wel als het echt meurt. En ze zei wel van, ja, ik kan lekker springen, ik heb geen druk. Maar ja, ik wil vaststellen dat je wel even mooi wil. En ja. Sorry, Germ Terpstra. Ja, en hij, het schoonste hier bij de junioren is 21,57. Ja. Het er hier op 12 juli leer.
Ja, dat is correct net. Toen wie Het scheelde zo'n centimeter. Toen weer direct verder dan alle senioren. Nou, het bent mooi. Daar staat er. De man die het op koers leidt van die zilveren pols. Mij we dat al stellen, Ja. mij die Nou, 52. ja. Volledig op. Ja, Ja. ja, dan is er dan toch dus... Nee, hij maakt er echt de Gerrit Terpstra show van op dit moment. Euforisch publiek. Wij zijn er heel blij mee. Schitterende sport. Germ Terpstra, de 18-jarige man uit Tsum. Liepte naar 2150 de eerste afstand op nota liepjere. En dit is Rutger Piersma. Die is correct viert. Zijn eerste sprong, 20, daar komt er. Dit maar hommel bij de top 4. En dat geweld, ja zeker. Met al één in de wachtkamer. Maar ze hebben die jochetje 20 best voor koord, want hij stiet gewoon. Ze waren bij de Vader bij de man. Ja, Ja, dus, bij de senioren mag je. Zo'n jochetje 14 en een jochetje 02 hebben er nog 100. Ja, de man uit Himmelen. Je had de Volkersma. Ja, laat het hè? Ja, maar 1832. Dus Dit is ook een poelbeste sprong, toch? Ja, een beetje hetzelfde werk. Ja. Een beetje verder misschien. ik zou gelijk zeggen, ik denk dat er ietsje bij komt. Dus dan luidt er tot de Lotte Farman, Timo van de Knaap, Sietse Ketelaar, Sietse Lefferts, ook in Hilderdaan, Douwe Abma. En daar is het ook razend spannend. Bij die vrouwje. Ja, Ja, Hanneke Westerliet. ja Marit, 1489, vierde plakje. Die moet het aanstaan niet naar Laatste sprong Sjenlitten. Ja, ja, ja. Oei, oei, oei. ja, En Pietrix, ja. Nou, Veertje het zien we Veertje natuurlijk zien. keurig. Ja. Maar er moet nog ietsje bij. Ja. Oh, ze had wel wat meer tier. Dat ze nou nog... Oh, ja, Ja. nee, ja, ze liet hem erin. Hè. Ja, Dat ja, kan maar... wel pakken moeten, hè? Ja, ja, zeker weten. Maar ze kon ik iets naar links, ze zal wel toch tekenen. Net dat die topsprong erin zit. Ja, het is ook wel lastig om dan een keuze te maken. De liepster uit Burgum die het invol. Die Meidwan mocht dus. Ja, Vanwege de... Femke Brouwer. Ja, Sneuzat. Ja, dat gebeurt een enkele keer. Ja, dat is hartstikke sneu. Wat dat FK. Ja. Wat dat onbelangrijk gebeurt dat er natuurlijk bij het Vierliep natuurlijk wel. Hè? Bij San, ja, sportverbijtje zat Delkomen dat er eens een keer een blessure vak komt. Dat calculeer je dat in. Nou, net echt. En het liep het van een boekstander denk ik heftiger dan dat het is. Want hij is best wel van wat snelheid. Maar ja, er zijn in elke sport natuurlijk wel blessures. Maar dit week gewoon eigenlijk wel een vervelende landing. Ja, Enkels, knibbels, het komt erop Ja, aan. regen ik wel vol, hè. Maar mijn insprong. ja. Ja, dus ja, dat moest goed traind zijn. Zoals krijgt echt veel klappen. Nou ja, Kruisbannen. het zusje van Rutger Haarstra, Inger Haarstra, die wint van de vier eerste wedstrijden dit seizoen. Wint ze de traaien, maar de nieuwe training, of nee, in de wedstrijd, verknoppelt ze haar knibbel. En die hebben dus het hele seizoen net pensioen. Nee. Dus dat is wel hartstikke sneu. En ja, Rutger die... Ja, als je exact hetzelfde. Ja, die rijdt het goed net op. Begon goed, echt 39, maar hij bouwt dat net uit en dan nee, is het te min voor de finale. Timo van de Knaap, die wint dat hij 1832, want daar bloedt het op steen, want die auto sprong krek 1831, mooi Ja. contant. Dat dit van hem te beliepen is, altijd al even klopt. Om richting die finale te gaan, maar dan moet hij stak onderdelen punt en hij neemt justisch de volle risico's. Ja. Timo van der Knaap uit Snits. Zegde. Ja, die En die weet ik dat het voorbij is van van jou. leer is. Ja. In al dat geweld in die junioren topklasse waarbij het die eerste afstand op Del zetten is er op Germ Terpstra 2150. De man in de senioren topklasse binnen er nog net omkwam. Die binnen nog net onder de 20 meter west. Nee, dat moest in de tweede ronde eigenlijk wel even wat gebeuren. We weten we hebben naar Sjem hadden. Ja, En daar dan de ontknoping misschien wel in die vrouwensklasse. ja, nou de boer natuurlijk, PR 1543 sprong bij de Famkes, of had ze dat dit eerst sprong? Hoor ik net helemaal met zekerheid te zeggen. Ik dacht vorig hier al. Maar Ja, waar het hier. vorig In hier- Drils. Ja, Dat was 24 weer. ja, het is die oorlog die het heel snel is, maar ze kan dat net omzetten. Nee. Nee, we zijn het al, hè? Ja, jammer is dat. Ja, voorbij van Harik. Ja,
stappen voorzichtig dan in dat zoombed. Om het wat glad te horen voor orenleppers die nog komen matten. Ja, dat net- de reden. Ja, vooral net vol instampen. Ik, Precies. En daarom zul je soms wat nu we toch het zoombed Ja, een in. beetje Mensen voorzichtig. kunnen wel denken dat net maar jullie hebben al wat warmer in ze zijn nu, maar dat had dus wel een reden. Ja, het is inderdaad een beetje, je moest het zeggen, je wordt zo los mogelijk hoor ik van je Collega's. Ja, van je collega's. Dus Ja. als er dan stampenvoet natuurlijk is, dan denken ze al even van ja, door het nog net. Dus je er waarschijnlijk van de finale nog een keer extra vrees. Dan komt de trekker erbij. Ja, om het weer even helemaal op te optimaliseren. Dan komt het zoombed weer in perfecte condities. Niels 2 hier Jurgen hij ziet zijn bok, maar En we draaien bij de senioren. Ja, Jontje Sontje. Ja, daar wil je natuurlijk nog een schepje bovenop. Ja. Ja, hij krijgt het tien. Jurgen zijn. Die neemt de leiding mooi hè. Ja. Die doet een blauwe boltje in, hè? Ja, die neemt de leiding voor bij de senioren. Dat, Ja. Dat kan het hoor. nee, daar is er blij mee. Dat snap ik wel. Bouke de Jong hinnen. Ja, Jontje 28, dan kunnen we Sietse Bokmaal best wel noteren. Jontje 40 wiet zelfs, volgens mij, in eersprong. ziet Oh ze ja, ketelaar. Jontje 40 wie de eerste sprong noot inderdaad van Bouke de Jong. Ziet ze ketelaar van heel. Dooi en nacht met de vier hebben bezig. Om maar die ultieme sprong er een keer Ja. te persen. En het hem ook een aftie. Nee, hij met de hut. Hij Ik ben naar rechts. Ja, Ja, jammer. Ja, baalt zelf weg. Ja, dat is duidelijk. ja die graag nog even finale springen wil. Ik omdat hij weet van ja, van de finale 1832 dat hij er op zich in zit. Maar ja, dat geldt ook vooral oren. Dat ken ze al heel wel. Ja, daar ziet Jelte Volkensma nog op het derde plakje. Ja, Ik wel heel leuk. hartstikke verrassend natuurlijk. De Als nummer 8 van het achtste, klassement. Ja. Ja, en Mare, die zit nog op het achtste plakje momenteel. Ja, die heeft nog net echt Sjen Litten wat ze dwang in. En met een nij PR springen om in de finale te komen. Maar Ja. goed, waarom is Ja, er net een je moment weet het geweest? net. Ja, wel een Nou, wel een mooie aardige sprong. sprong. Maar de wedstrijd zit erop en Ja. we weten van Mare dat ze haar dan weer bezig houden gaat met de coaching van de diverse pupillen van het Heidenskip. Dus ik denk van groot belang. En ziet ze is een nieuwe leider. Maar 9 meter 78 had ik het goedje. Jochentjes 28 inderdaad. Ja, Ja. Sietse Bokma. Die Ja, dit is een mooie sprong. Nog is dat de project nou. schuiven nog even in de herhelling. Dan giet ik nou wat scheef. Dan is het toch knap dat Ja, hij ja, mooi ik een nog behoorlijk afstandsdels scheef net. zelf. Dus Ja. toen is hij die 20 meter er dik in zit. Maar op dit moment 1828, het is de vierde. Ja, nou, dat heb ik van zijn die mut eigenlijk mooi naar de finale. Beschut dat er op dit moment een jochentje 0-2 voorbij wordt. Alle druk erop bij Ja. hem. Een jochentje 0-2. Dat is de eerste opgave. Nart Bronsma, de regerend kampioen. Hoe jongen in, goed in de start, maar helpt hem net. Ja, helpt hem net. Het, Zeg hem net waarom. nee, Nee, Wie dit het? ik naart u het schakelt. ja. En hij kreeg terecht applaus. Heel terecht wel. De nette wedstrijd wat naar in de gedachten hier, dat is iets wat duidelijk is. Maar Geen zilveren pols voor hem. nee, geen definitief. De provincie, Arno Broks, die zal nog wel zitten te glunderen, want die weet wel hoeveel want die net investeren in nieuwe zilveren pols. Nee, dat scheelt de provincie weer Dat scheelt weer wat zilver. een bak met geld, maar ja. Ja, het is wel sneu Het van is Nart Bronsma. Hij speelt hartstikke geen jammer. skiernis. We zien hier Sietse Lefferts. Oeh, even. Zit ik er Ja, dat is patiënt, dat is patiënt. Oh, doe nou! Ja, Ja, zo jammer hè. ja. Mooie sprong, maar hier meer in zit in de klasse. Precies, hij is er hartstikke blij man, maar Ja. Klaasje is helemaal gelijk. Er zit meer in, hè? Nou, hij versnelt ik heel mooi in zijn stok, dus het ding is hartstikke mooi en dan houdt het compleet op. Zullen zelf ik balen? Nee, hij had het net Nou, in de hij gaten. heeft het in de maar- gaten, denk ik. Maar Klaasje Hier zit de tegen verhelling het even. hier. Lees het even uit. Ja. Nou ja, als je jaren of je wat te versnellen in de stok, dat is nou mooi trokklimmen blijft. En dat doet hij echt heel mooi. En in één keer hij houdt het dik op. Daar houdt erop. En ja, hij gaat er net horizontaal uit of zo, maar hij hier nog makkelijk in de tempo nog wel hier of wat vlakjes erbij doen. Tje, Sanne Boustra. Die gaat skaten op het leg. Gelukkig Goed, dat hoor. scheelde Ja, net die volle. ding split even los. Dat scheelde net volle. Nee, want dat Ja, is die wel... ja, ziet ze, ja. Nou ja, hij moet gewoon een heel oin. Ja, het is wel 1886. Ja, daar markeert niks om en dat, respect ervoor, En maar gelukkig is het ook een derde plakje, want dat was Precies. zoer geweest. maar Maar het is altijd wel
ja, had het er nog eens... Hij maakt het grote klimslagen, dus hij pakt er zeker een 80 centimeter bij dan. Ja, dan zit het een jongetje, nou ja, pak een beet. Jongetje een heel. Ja, En dat hier erin zitten. Ja. En dat heeft hetzelfde, wat hij weer hartstikke blij, dus... Ja, maar ik denk dat ze nooit het al in de gaten, hè? Absoluut. Had de sprong weer rondzucht. Ja, dan denk ik wel eens Dan wiet er het. Dori. Ja. Anne Galema. Die nog steeds op een wipstiep een jongetje 0-2. Maar uiteindelijk dat ik steeds zo leeft. En ja, er komen er wat waar. Isbrand Galema en Frederik Kramer. Die der... En op een wip. Ja, dus hij moet eigenlijk nog wel er even iets bij opspringen. Nou de pet weer op. Ja. De zinnen schijnt weer. Ja. Petje op, petje af. Het is de man, mijn nummer 16, waar zien orin One Galema. Wat bin hij? Oh, nee. Troklimmen om Wolta aan afstand te komen. Ja. Maar Op het wachtbankje. Ja. gelijk applaus. Is dankbaar dat Ja. je stiet. Precies. Dat er hier ons in Oski-tournee dwaande is. Ja, de droom van de man, hè, om als de finale te broers lepen. de finale te lepen, dat gaat sowieso net lukken. Dan hier al een verder springen moet, zo simpel is. Ja, hij zit nog vuur. Hij zit, jawel, maar Ja. dus als Isbrand verder springt, dan gaat al aan de druk. Ja, Dus, Isbrand zit er al aan het in. Nee, hij is nee. gelijk. Dus beide Ja. erin, dat wordt hem net. hem net. Nou, en Hannes Wielhout takelt natuurlijk. Ja, En dit is Auke Jan Jilde daar bij de junioren. Ja, die zal natuurlijk ook graag mooi willen. Vijfde nou. ja. Wil ik wat Sjen litten, wil ik mij naar die finale. Zontje zo'n jontig niet krijgt. De man uit Burgum. En hij wacht op het juiste moment nog even aan. Lekker in die concentratie. Hier Hanneke Wester. Die Ja, zij als eerste giet. Ja. Hanneke, die zit eerste, maar die 15-22. Ja, verrassend. En nee, die wilde natuurlijk een stuk bij op dan. Nou, dat lukt net in deze sprong. Maar ja, zij Pak weet het net uit voor haar. Theoretisch. Nee. Nou, ik zou zeggen, maak het verhaal net uit inderdaad, want zij had nog finale. Ja. Nou ja, theoretisch kan ze het een goed roodje, hè? Ja. Femke, Sigrid en maar het alle drie verder springen, dan zullen ze kwek vierde worden. Maar En Mat inderdaad nog vooral, jouw vooral, ja, dan zoen ze. Maar dan matten die alle jaar dus ja, verder dan 15 Ja. maanden ooit. Nee. voorbij de 15-22 van Hanneke Wester. Toen wel, Hier is het Auke Jan Jilde daar. Ja, dit hem lang concentreert het. Waar leidt dat dan? Dat is de vraag. Zit er goed in, zit er heel goed in. En die klimt controle, Ja, natuurlijk klimt die toch. Zo, in de zee. leuk. Wat een Prachtige afstand stroom. van hem, de Ja, man ja. uit Burgum. Hij moet zichzelf als uitgraven, zet die op landen er die. Ja, Die dat zeer. Nou, ja, ik ja. zeg ook. Lik het er met de knibbel, want mag. Ja, Ja, krijg of klappende knibbels op elkaar, ja, hè? dan liek het even, maar het is wel verder hè, dan 1886. En dat is juist ik hoe jongen die klimslag is. Ja. Die ziet ze even erin liggen. Ja, precies. Maar het lieke krek of hier die alpine in de lucht. Oh, is dat zo? Ja, ik ben net aan het herhalen. Ik vond het klimmen juist wel goed meer, maar Het laatste stukje, dat toen hij uitsprong, zeg maar. Ik kreeg of klapte ze toen Is naar je die Isbrand. Galema, gaat die dan naar de finale? De man die zat dingen in nee. Hey, voorzitter, ja. Jammer. Voor het publiek, dat krijgt de spetters om mij hier. Ja, Ja. De oren Galema, Dit broer, het ook natuurlijk. ja, dankbaar, hij. ja, Applaus voor zijn broer, mooi. heel mooi. Ja, toch wel een beetje emotioneel, hè? Ja, Ja, als je hier nee, toch maar- meer zien laten wollen. Ja, hè? het is toch een beetje jammer dat ze de finale missen, alle twee. Nee, Anne zit er nog in. Ja, dat is weer. Ja. Maar ja, Isbrand was zijn twee beste optredens in augustus natuurlijk. Zowel in Burgum als in Drielst. Dan hoop je op meer. Femke Rispers, maar 15 meter 15 is iets zij te redden. Maar er moet wat bij en er komt wat bij. Er komt heel wat bij, er komt heel wat bij. Ho, ho! Femke Rispers. Jongens, hoe de 16 meter. Knap, hè? Ja, ze flikt het toch weer. Oh, en ze die laatste klimslag nou, hè? Ja, Ja. een beetje liet, maar ze Ze liet hem doen heel hem vaak al. erin. Ze doen hem al. Die woon in 2023 hier met 15 meter 56 bij de vrouw. Touw is ik even los, zoals we de stok even weer omdrukken. En wat we nog net weten is dat Germ Terpstra, sorry, dat Auke Jan Jilde daar Ja. een jontje 33 leert. Hè? Keurig. Keurige nummer 3, hè.
Ja, ja. 16-0. 16-0. Die noteren we. Dat is een hele mooie afstand. En dat is wel eens een afstand wat Ja. in het kapje zit ik heb van Marit. En ja, maar dan weet Sigrid Bok, maar ik, maar 15-21. Dat is ik zei, is dit nou op de treden? bakmaat. Ja. En dan komt Ja. Ja, dit, dan is het Leidt de lat heeg. schitterende wedstrijd. Hè. Ja, geweldig hè, Femke Rispers. Femke Rispers. Maar toen is een jongetje van het laatst weer zijn Fries kampioen. Hè. En ja, dit doet ze gewoon keurig. Het nog wat stalkoor, dus kan straks ik nog wat verder, maar 16-0 ja, dat is er natuurlijk blind van tekenen van tevoren. Lekker, heel goed hier. Ja, echt zo'n kampioen. Ja, Springt dat er, hè? Sjurbeck aan haar. Ja. Die is blied. Die weet dat zij een prachtige afstand del zetten net. Ja, dat er ik al heel wat jerkens mooi, Ja. maar het bloedt altijd dezelfde Femke. Ja. En dat bedoel ik als compliment. Altijd de rust uitstralen Ja. en presteren op momenten dat het moet. Ja, zo is dat wel. Dit is Ja, de die ziet Ja, ze. je ziet die sprong. Die ziet ze levens, wat zal die behaald? Ja, Auke Jilder. Ja, die Oh. klimt prachtig. En dan even benieuwd naar die landing, maar die knibbelt. Ja, dit wie dat moment. Ja. Tje. Ja, wel bij de landing denk ik. Ja. Klapt een beetje dubbel daar, zetten ze. Ja, komt even wat als een half mandje omheen. Auke Jan. Maar, inderdaad. er zit er Toch goed niet bij. 33 hè, daar. Ja. Frederik Kramer of Anne Galema. Wie gaat er naar de finale? Wie gaat er naar de finale? Frederik Kramer, Hendrik Zinnie, maar het wel heel hard. Maar ja, die doet het. Ja, die doet Ik denk het. het wel. Ja. Ja. Het is het bos, hè? En ze, ja, Frederik Kramer. de reactie van de Lieper zelf is altijd wel heel Ja. duidelijk. Ja, dit is meer dan 12 centimeter roetlijnen. Dat horen we Ja, wat zeker. dat, Stier vijfde, maar daar komt verhoring in. ja. Anne Galema met jochetje 02, dat is de nummer 5 en die, Ja. die wordt eruit wipt. Die is, Dat is in Burman. Toch Frederik Kramer. Ja. Ze werden niet op rust van Dick Dijsselbroek hoor. Ja. Ja, het is nou definitief. Ja, Echt het applaus van Frederik Kramer zelfs. Hij werd het net niet brand, maar maakt niet. oh. Nee, is niet Op de ja, Galema. tuurlijk. Anne Ja. Galema, die Ja, werd het ik heel heb hard. het- Ja, ja, Keurig eens even. van vroeger. Dat is gelijk. Frederik Kramer, de felicitaties voor hem. Even rectificatie. Ja, nee, maar ze houden hem gewoon scherp. Ja, heel precies. goed. Dat was mij wel zo scherp. Michiel dan. Michiel Zielstra, het eerste. Get hij dan? Get hij dan? Ja, Get hij ja, dan? ja, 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 ja. Oeh, ik iets wat jammer. Want hij zit wel heel... Oh ja, wat een springer hè. Wat een springer. Ja, is er net uitgehaald, hè? Dat is Kerm Terpstra nog net helemaal van nou. En het is ik net in, hè. Hij springt gewoon even Ja. meerdere keren. Gewoon. Dat is wel- ja. Ik hij, niet correct, njotje fjouwer njot. Zit er Daar gaat altijd die in die top, rennen. hè. Ja, Is altijd in die top. ja, het is onvoorstelbaar. Ja, waar het bij sommigen echt prestaties dat ze naar de top niet hebben, is het gewoon bij hun geen zijn rug. Precies. Ja. Sigrid Bokma dan. Je bent wat bij bij die 15-21 eigenlijk. En komt dat ik? Ja, dan, ja, ik heb maar 1 centimeter extra nodig. Dan is die Hanneke op een wip. Oh, ja? Ik denk dat zij verder is dan Wat 15-22. hek zo in mijn Hanneke. Ja. Ik denk wel, Nou ja. Pin, dus ze het maar weg. Wat een spanning daar bij die vrouw. Heel dat erg is spannend. onvoorstelbaar. Hanneke Westert, Femke Ja. Rispers, Sigrid Bokma en Ja. Marit van der Wal. Ja. Wat kan zij nog? Ja, ik ben dus benieuwd dat zij de toppen nou weer opzet. Want dat is gewoon Ja, happy. die zet ze er weer op. Denk Ja, ik wel. ik denk het ook, ja. Dat is de standaard. Oh, Hier, hier Bouke. net die, denk ik. Dit is Bouke de Jong, zullen ze even. Ah, oh, best knal. Echt Bouke. weer een goed baltje in. Heel blij mooi en terecht. Jongetje 28 uit het baltje. Hij giet richting de 20 meter. Ja, dit zult er nog spannen. Ik denk nog. Zijn eigen afstand dan. Ja, ik zie ze hier nou natuurlijk. Jongetje 28. Oh, sorry. Ja, Tuurlijk, het is, ja, nou, dan, Dat hij naar een ieder werd. dan is het de 20 meter Ja, en tikken. zij springen ik leuk, hè? Daar moet Ja, ik wel in. mooie wedstrijd. Ja, hup, ziet ze weer voor ons. Nou, hij weer, ja, dat werd leuk lept. Ja, dat had het van iedereen ik heel leuk. Tje, ik ken hoe de 20 meter. Ja. Keurig, hè? Goh, nou Marit, ja. Ze met dat stok nog zetten, maar Het is een ik spannend kom moment. dat Wat bij. giet er in haar hollen om? Ja, ik weet het net. Ik weet net dat zij nou nog wel rustig blijft. Dit is de te kloppen man. De Ja. man met de vierste afstand van de dij. In 20 meter 50. De hars er nog even bij. Met het spuitbuske. Wat dat de hars is. En die in 2050. Ja, wat een afstand. Daar in het deel onder in beeldje. Wat de vierste afstand liep van de dij. Hij leidt op koers. Van de zilveren pols.
Ja, dit moet heel nu verinnerd, denk ik. Hè? Als, Ja, maar dat- ja. Je weet het nooit. Wil hij hem net pakken? Ja, dat denk ik wel. Maar San Auston. 24, Maar 50. Ja, er is hier één keer verder sprongen. Dat weer natuurlijk maar die in van de 68 Ja. van Nat Bronsma. Wat was een jongetje. ja. Maar ja, hij is zelf niet aan het kleren, hè? Nee. Daar komt er Nou, weer. nee, daar ga je. Oh ja, even een beetje van. Kijk, Hij bloed ik uitspringen. juist. Goed spectaculair. Hij komt hier huis bij ons op schutten Hij zitten. squat even mij zien hollen, Bart. Van, dat maakt het eigenlijk net zo vol uit hè, van Germ Terpstra. Nee. Dat hij in zijn fabriek springt. Ja, Niks. hij heeft die Austin al. Marit van der Wal. Dat is ook een momentje, jongens. Ja. Ze weet dat ze het kan. Ze heeft het al zo vaak niet. En voor haar is het net heel fier. Maar heeft ze nou met z'n klimmen? Oh, ja, ze doet het. Ja. Hé, gelukkig. Ja, gelukkig Ja. winnen. Ja, zij gaat mooi. Uppatee. Hand omheen. Ja, dat hebben we wel een droomfinale. Het is Ja. hartstikke Ja, sneu ja, voor ja, Hanneke ja. Westert. Ja, dat is wel even sneu. Maar 15-22 Ja. geweest. Het is te boeten. 3 centimeter, hè? Ja. En ja, Kerstin zit er van Marit. Toch knap dat ze het nog opredt. Daar komt ze. Nog even in de verhelling. Het liep het wel af. Ja, het Komt is- ze haarzelf op hier van... Ik mat er heen, Ja. ik mat er heen. Klimmen, klimmen, klimmen. Ja, die is nog toch net bezig met de ultieme sprong, maar meer van eerst maar richting die 16 meter. Nou, dat slaagt het en Ja. daar is ze blij mee. Maar ik nederig. Ah, Ja, nee, Hè? omdat ze wint. Ja, Tjel het zwier. ja. Maar goed, ze kennen ook natuurlijk wel. Ja, dit Even is overleg wel met Rudy, Walta en Hendrik had ze Haarstra zo van, hey, wat moet er gebeuren in die finale? Ja, toch wat zorgelijke blikken, dat is duidelijk. Topoverleg daar, hè. Ja. Maar zit er nog bij en dat is het belangrijkste. En ik net een beetje, want ze springt uiteindelijk. Nou, hij moet nog. Ja, een hege fiefje. Ja. Maar, We komen haast mij een oesjoch van alle mensen die het hebben pleet staan. goh, dit... ja. Ik ben wel gerust op Marit. Tje, Want, daar hebben we het oesjoch. Laten we ze even meenemen. Als eerste de Famkes. Nienke Kampen, Elze Klein, Velderman en Isa Smit. Hier in het rit. Zij pleert ze harren voor de finale. Brecht van de Zee valt de correct boet. Kretjen zo'n 80 wie genoeg voor Elze Klein Velderman. ja, Marit die nog 15-94. 94. En derde jongens. Jorrit Boustra, die pleert hem mij Sontje 46. Reinder Haanstra, 1664. Heren Galema, 1620. Zij binnen de jongens die het haar pleert hebben voor die finale. En ja, ik neem even een afscheid van Hendrik Murk en Klaske, want je zullen richting mijn collega Harm Wijstra, je zullen daar praten over alles wat we hier zien hebben. Hier de junioren, daar ben ze. Germ Terpstra, de kanonnen, Michiel Zilstra, 20 Fjouwer, Risi Kielzog, Auke Jan Yilderda, zet ik een prima sprongdel. Jontje 33 en Sietse Leffert, wat zal hij balen? Krijgt dat slagje in die pols wat hij miste. Het kost het hem de finale 1886. Hij roepelt correct boeten die top 3 van die finale. Had ik het publiek zien hier in Weesum ontnauwd daar prachtig afstand. Eerste vrolijk, ook dat wie spannend. Femke Rispens pleert daar voor maar die sprong van 16 meter in. Marit van der Wal, we zeggen het niet correct. Het moest op dat moment gebeuren. Het gebeurde 15-94. Sigrid Bokma 15-24 en Hanneke Westert. Ze valt correct boeten die finale. Wat een spanning deed bij die vrouwen. Wat hebben we al zien al hier in die VAR-ronde. En natuurlijk de senioren die het net zo vier hebben. Bouke de Jong, 20 Zon, 20 Sietse Bokma, Jontje 78, Freer Gramer, Rutger Piersma en Minne Smit. Zij binnen erbij, One Galema. Hij net, Jontje meter 2, tevens Hopma, komt correct te kwad en Rutger Haanstrijk net. Het is een, een finale, maar een heel soort mooie sprongen die het was zien ha. We praten er verder met de meesten die het nou melden bij Harm dat binnen Klaske en Hendrik Murk ze binnen der onkaam. Ik wacht je even op een seintje van de regie Otwaal naar Harm trok in. Dat kind en dus jou ook heel graag het wut, collega Harm Wijstra. Ja, Timo, want ze zijn weer afgedaald uit haar commentatorhokje. Ze staan hier weer onder. De finalisten zijn bekend. Hoe zul je hem weer om?
Oh, ik denk dat we een heel mooi FK hebben. Dan druk ik het zacht uit. Het begon wat dreig. Ja, dus, de bedoeling dat we het een beetje opbouwen. Ja. En de betere jappers komen uiteindelijk aan het einde van de wedstrijd. Nou, dat weer duidelijk. Maar de Frolie, Ja. haast een trillerachtig. Oh, Klaske zei terecht van Anneke die zult wel helly. En toen zei ik nou, theoretisch kan ze direct naar uitreizen. En dat gebeurt uiteindelijk. Ja, dat dacht ik echt net. Nee, ook zo net. Wel verrassend. Ja, zeker. En dat ze echt zo goed onder die druk presteren. Oer elkaar heen, echt heel leuk. Ja. Van Marit, ik heel knap. Ja. Ja, en Germ liet het natuurlijk ook helemaal zien. Hè. Zij krijgt al een beetje, het is een beetje de Germ Terpstra show. Maar ja, ik vind het wel heel erg indrukwekkend wat die shell heeft. Ik jij van het publiek die zegt we hadden Piekenvel dik op Erens. Ja. 21,50 hè, we hebben het Bizar. door. En hij kan nog verder, hè? Ja. Dat is juist van alles, er zit nog meer in. Ik bedoel, zie je nog even in beeld. Ja, dat gaat zo magnifiek. Elke klimslag. Het is raken. klap op klap, hè? Ja, het is. Maar hij jouwt ik alles in elke sprong. Wist, ik al giet die skate, hij liet hem ik nooit rennen. Nee, maar juist hoe die del komt, daar kan hij nog winststellen. Die futten liggen op 22 meter. Die liggen haast een hele meter verder. En dat is natuurlijk net niks. Hè. Hij komt uit die stok, hij perst eruit wat erin zit. Maar daar kan er echt nog een slag mooi zien. Dus de Pinks dat hij nog verder gaat, joh? Absoluut. Ja, ik denk het wel. Dus ik ben heel benieuwd, maar dat zit erin. En ja, bij de senioren hebben we in ieder geval een 20 meter notering. Dat is natuurlijk ook niks mis mooi. Bouke de Jong die 20 zo'n 20 springt. Nou, daar komt al, dat is in ieder geval 20 meter. Maar ja, dat moet ik eerlijk wezen. Het is wel volledig in het skaat van het geweld bij de junioren. Bij met name natuurlijk Germ Terpstra. Ja, Michiel die stelt gewoon de show. Ja, Ja, bij Michiel komt het er net uit. Ik zag ik even van, die man die zit er gewoon altijd in de top. Het is gewoon de vraag, die is rug. Ja. En dat is juist net bij de senioren. Wist die heeft echt nog wel een bult werkje om naar boven te komen. Maar deze twee, jongen, ja, nou gaat Michiel nog Soms echt ze wel daar een misschien skate. toch net, dat is juist toch nee. Absoluut. Dat krijgen ze mij. Ja, dat dat denk kan je ik. mooi. Ja, dat Ja. weet ik wel zeker. Ja. Ik bedoel, ja, Bouke zit en we zo tevreden kennen van hoe, stel... Als we Ik deze denk dat afstand Bouke wel eens in zijn eigen wedstrijd zit. stel dat juist, maar- stel dat kampioen was, hoe blij best dan? Dat is net die zilveren pols wist. Dat is toch een beetje. Ja. Nou, een beetje, dat is een domper. Hoe het ik ben of verkeerde, hebben we het al aan hand. Aan de andere kant, ja, ik zei Sjugge, Germ Terpstra is een fenomeen, nou al. Levende legende. En ja, als dat dan beliers aan jouw mus, dat is misschien ik ben minder erg dan dacht juist van het. Het is een junior die het ooit nooit leert. Maar ik ben heel benieuwd. Aan de andere kant ben net verder. Bouke de Jong had het hier. Keer sprong dan 21,50. Die had ik 64 sprongen in Burgum. Dus laten we hopen dat dat er nog een soort vuur komt. Want ik bij de senioren is natuurlijk wel spannend. Daar ben mensen hier van de morgen mijn dream in de auto heen gegaan. Ja. En dan ben ik hielper, die had die dream nog wel uit die sporten zien. Ja. Precies. Ik De denk Galema's ben er net meer bij. dat bedoel ik. Ik denk, wat ik zei, hè, Hannes Skerion en die twee jongens van Galema in heel graag als je trein in de finale hebben won. Anders begon nog wel goed. Ja, begon heel goed. 18:30. Ja, dat is weer lekker om uit te beginnen. Maar dat bouwt hem net uit. Dus ja, die jongens hebben wel waardig afscheid genomen op zich. Want dan heb ik duidelijk met publiek respect voor bewezen diensten, zoals je ze kennen. Ja. Als je in Jood graag nog even iets meer zal laten wonen, denk ik. Die hun ik wel wat, dacht ik. Hè? Ja, dat ik ze zie druk het ik wel in. even, ja. Het is toch gewoon echt een uitsluiting, hè, dat FK ik wil. En, Ja, het is ook een, voor hun ik. Het is natuurlijk een afsluiting van een tijdperk. Wanneer zij bepalend vinden. Het ben ik draaien. Hele mooie kerels. Die is missing iets van de websport. ja. Icoon. Ja, ze zelt daar wel een overal pak aan. Ik hoop het dan. Ik hoop, denk het ik bedoel, van Hannes weten we dat ik heel goed analyseren kan. Dus ik kan sowieso... Oh, dan kerst ook mijn pensioen. ja, ik kan mij mooi horen. Nee, maar dat kent hij gewoon goed. Ja. En het is sowieso een man die adem in vier hebt. Dus die belooft echt wel wat van. En dat, Ik denk het ik wel. ik op PR-gebied misschien. Ja. Dat ben ik uithangborden natuurlijk. Nog even naar de famkes in, Klaske. Ja, Dat vind ik nou toch ja. echt wel verrassend. Ja, Nienke, de Klein Velderman natuurlijk, dat wie natuurlijk echt wel die in de leiderstrui sprong, maar het gewoon net helle. Ja, daar is altijd wel iemand die in zo'n staat zit eigenlijk. Ik denk toch echt de druk, ja. Ja, sneu. Is Maar, het dan echt die druk? Ja, ik denk het toch wel. Ja, want zij sprong net als hoe wij van haar wend winnen. En daar aan de andere kant haar zusje, nou Else, die liet Else. Die verrast dan die heel verrast dan weer eenmaal nou, ja. Die springt misschien wel heel vrij, ja. Zeg het maar. Ja. Maar dat is echt het mooie van de sport. Ja, dat is absoluut. zeker Verrassingen het ben mooie, altijd prachtig. Isa Ja, Smit, wie Isa heet dat ik, nou ja. toch? Isa, ik bedoel, ja.
de nummer 7 van het klassement. En die Zit gewoon in de finale. Ja, Ja. heerlijk. En, Ja, geweldig. Ja, en Femke goed, hè? Ik vond Femke wel verrassend. Ja, die zet ik wel echt een mooie afstandel. Zeker, maar dat moet ik nog aan de bak. Ja. En, ja, als je maar dat springt, het wel heel makkelijk. En die gaat eigenlijk op 57 of jou 90. Maar ja... Nou, wel knap. Ik zou dat je moet het toch wel kind zakken op maar het, maar ze die het gelukkig nog dat wel. het vol. Dus ik ben benieuwd. Dan hebben we de jongens nog. Nou ja, Jorrit Boustra die springt natuurlijk moeizaam. Omdat het positie tweede sprong eruit kwam. Dat is Sontje 46. Dat is een heel acceptabele afstand om eventueel Fries jongenskampioen te worden. Maar ja, ik hoop natuurlijk dat Reiner Haastra er nog even een schepje op doet. En dat ken ik zeker. Maar daar zit ik wel meer in. Er zit meer in, ja, absoluut. En daar is Hilke Brouwer de verrassing. Ik denk dat die... Ja. Nou, ik wel heel blij is met zijn derde plakje en denk van jongens... Dus ik denk dat Reiner en Jorrit het echt uitvechten gaan in de finale. En die beide man, want Jorrit, jij kent nog volle verder. Dat is Santje 47. Dus ik denk dat we derde winnende afstand nog net te pakken hebben. Nou, we maken eens op voor een prachtige finale. Absoluut, absoluut. Dankjewel beiden. Graag in. Bedankt. En vanzelfs joggen we ook even bij de mensen die het hier organiseren. Want ja, ze hadden hier weer prachtig voor elkaar. Het liep het haast wel dat het alle jaren weer beter regel is. Dat er weer meer mensen kunnen binnen. Jelle de Vries, die is hier van de organiserende vereniging. Goeie. Goedemiddag. Goedemiddag. Nou, geniet je van hem, denk ik, hè? Ja, het is echt fantastisch. Het is een topmiddag. Ja, geweldig. Dit hier we voor regen en als het er niet uitkomt, dat is fantastisch. Je hebt wat liedje denk je zo'n post, begreep ik? Nou ja, wie vorig jaar hier van de Homer op, die zei die beeld kan wel wat volgen. En dat hebben wij serieus genomen. En daar ben we echt malmachtig gewoon aan de gang geweest. Maar dan moet het al in een wel slagen met alle reclames en nou, dat is slagen. En dan moet ik ook bij zeggen, de Leppers zijn natuurlijk dit seizoen hele mooie sprongen zien laten. En dat is waar de meesten toch voorkomen. Ja, wat had je achter je joggen? Ja, het is een plaatsje. Ja, het is fantastisch. De bult helemaal vol. Ik hield er nog eenmaal de voorzitter Jansma in 2010 weer een keer zo vol. Dat wonen we even naar. Nou, ik denk dat we aardig in de buurt komen binnen. Ja, want hoeveel mensen zitten er? Nou, ik denk iets meer dan 1500. Ja, dat zijn heegtijdagen van het Vierliep. Ja. Van Jemmers organisatie, wat komt er al een beetje in? Nou, er komt een soort patiënt. Sint-Wurg, de evenementenvergunningen, draaiboeken, dat is heel belangrijk. Daar ben je wel in november mee begonnen. Goed toelisme met de gemeente. Ja, dan moet een week van tevoren alles opgebouwd worden. Er is een grote groep vrijwilligers die daarmee bezig is. Hoeveel ben dat? Nou, ik denk wel een man of 20. En er zijn de meesten bij die nemen al 20 hier een week vrij. Speciaal om dit jaar al hier op te bouwen. Ja, hulde aan die meesten. Dan haal je het wel in het DNA, in het bloed, hè? Ja, absoluut. Die meesten adem in vier hebben. Nou, ik moet ook zeggen, we hebben een heel leuk team als je nou een gezelligheid. En dat is natuurlijk heel belangrijk. En dan een zaak met je zeggen van ja, dat krijgt nou wat beter. Nou, er zal vast nog dingen wezen die beter kennen. Ik heb ze nou nog net zien. Maar dat zal we na Joert en in de winter wel weer eens even evalueren. En uw doel is wel om elke keer weer een beetje beter te worden. Dus er zal hier vast wel wat wezen. Want na de Friese kampioenschap is hier een groot geweldig feest. Sportief jongen, Germ Terpstra in het feest misschien nog wel mooier meidje hier. Ja, dat zou natuurlijk helemaal mooi wezen als hij wint. Hij is goed op waai. Maar Michiel kent natuurlijk ik. Dus wij rennen net op een zaken vooruit. Maar als hij het wint, dan hebben we hier een mooi feest. En als hij het net wint, heb ik een mooi feest. Geniet je ervan. Heel dankjewel. Jelle de Vries dus van de organisatie hier in Weensum bij het Fries kampioenschap Vierliep. We maken eens op voor de finales. Zij collega Harm Wijstra, de organisatie dus, die het hield tevreden binnen. We zeggen dat het zo'n bed alvast in Waddermakken wordt. Het is hier in die grootvol, mijn meesken. Ik moest niet correct even een sanitaire stopmeidje en ik kamer haast net doorheen. Ik wie blij dat ik weer op die team in commentaarhokje kwam bin. En dit binnen de drasters die het van Zweerswartje. Prachtige omstandigheden, Joort, op deze 16 augustus waren die 68e editie van het FK Vierliepen. En vanzelfs de man die het er net meer bij binnen, wat zullen zij balen, de Bjorn Galema, die dat als dream hier om te jaren die finale te liepen. Al jij er uitskekelen in de mixklasse Hannes Carrion. Ik hij hier die dream.
En natuurlijk ook sneu van Nat Bransma, de regerend kampioen, die de zilveren pols mist. Want hij hier hem definitief horen mocht, nat hij je woon hier, Joert. Maar wist eigenlijk echt wel met het geweld van die junioren, Michiel Zielstra en Germ Terpstra, vooral die laatste, dat het er net in ziet, Joert. Maar sneu is het wel, zij binden net bij in die finale. Neem ze nog maar eens even. De man die er wel bij binnen in de seniorenklasse. Minne Smit uit Weensum. Rutger Piersma van Koudem. Freer Kramer van het Heideskip. Sietse Bokma uit Hilpen. En Bouke de Jong, de man uit Pargeer, liepte de vierste afstand bij. De man bij de malje, de 20 daar op het boord. Maar het weer nog 4 onder het geweld. Ik zei het al bij de junioren. Michiel Zielstra, 20 fjouwer in de voorronde. En Germ Terpstra, maar 21-50. Een hele grote afstand. Zij in het voortje mij, Germ Terpstra, de te kloppen man. Dat er net een record in zit op deze batten. Zijn eigen thuisbatten, zijn eigen thuisbasis. Hij traint hier altijd. Omdat hij scores dan wat oprint. Ik wat ouder is als de scores in Driels en in Burgenbijk Leaks of het Heideskip. We hadden het Hendrik Murke Haastra Sezenbouw dus in 86. En de pitjes worden ekbroekt om de holle koel te houden van de Lieppers. Goeie zaak om even de holle koel te houden. Maar het Sintje er hier vol op bij. En ik hier het niet correct over Germ Terpstra. De te kloppen man. De man die het onder druk leppen had. Maar die het wel zien liet. Zien hij het? Ik ben benieuwd hoe hij naar dit FK zucht. Collega Harm Wijstra, die praat met hem. Nou, we kennen vrede onder de heid van Germ. Wim stuurt jong om mij. Ja, het is een show weer, maar ja. Hoe is dat met heid? Kan hij de hollen op het koel horen? Ja, zeker. Ja, geen punt. Ja. Ik ben altijd wat druk, maar nee, dat is niet goed. Ja. Van tevoren wie de druk enorm op Germ. Hoe hij daar zelf wat mee omgaan? Ja, we hebben wel aardig wat over sprutsen, over praten. En gewoon relativeren. Dus hij zei, mijn seizoen is al zo mooi. Ik ga met het FK gewoon dat kind een kaart, een kers en pataat wezen. En nooit maar net. Punt. Nou, dat is wel mooi dat hij dat nou heeft. Dat hij die Vlienier net. Nee, want Vlienier bezweek hij wat onder die druk. Ja, klopt. Vlienier weer het minder makkelijk. En nou net. Wat ga je hem oorsdienen dan? Nou, er meer op praten, maar ik herken al in het begin, wie een wedstrijd in Weensum, vrij in het begin. Toen we al je focus op z'n 4 dit, z'n 4 dat wonen we graag dan, dat kwam er nog net uit. Zeg maar, dit willen we net. Wij moeten willen houden in het leppen. En al het oor had het zilver, maar als we geen willen, dan kunnen we bij ophouden. We moeten willen, dat wie hij het maar is. En die knop is een omgang en toen is het langs weer draaien gegaan. Nou gaat het hele seizoen natuurlijk al crescendo, maar ja. Het Fries kampioenschap is wel een wedstrijd op zichzelf. Die eerste sprong, neem eens even mee. Nou ja, we hebben natuurlijk getraind op maandag, toen hij zelf hier traint. Op waanzin net, maandag is van tevoren. Mooi de pols van de vereniging, maar hier rustig zetten, net te gek. En hij zei, het viel goed, daar zetten we hem op. Nou ja, dan komt hij er in geweld. Ja, maar verder niks. We stikken de plan, we houden het plan. Zo zetten we doen alles. Het zat het afpraten. Nou, het mooie van Germ is, die springt zo constant. Die kan beetje schakelen, die weet, dat is zo noffelijk. Dat is elke keer hetzelfde. Als dat hier nog dient, dan ga ik direct vieren. Dat weer het scenario. Hij moest te hut, dat wist hij. Hij moest snel klimmen. En dan zetten we een afstand. Dan hebben we finale, hebben we nog 4 jaar erachteraan. En gaan dan maar eens verder bouwen. Nou, andere dingen, ja. Uw analist zei, hij kan nog verder. Ja, zeker. Die pols kan altijd wel verder, maar als de pols verder zet, dan komt het verder zo stinken. Maar hoe verder dat ze op zet, dan mag je verder uit de hand zetten, dan mag je langer sprongmaatje. En om hem dan onder controle te houden, is het gewoon heel dreig. Dus het makkelijkste is om heen te maar dan kan hij vaak minder 4. Dus wil hij nog verder, dan gaan we naar plan Beuk, zou het nemen. Plan Beuk? Ja, plan Beuk. Maar dan zet hij hem 50 of 60 verder. Maar de kans dat hij hem dan heeft, die is
volle liedster. Want hij maakt dan volle via de kniepmoment is oors, alles is oors. En hij zei, dat wil ik nou nog net. En hij hier nog wat laatst, was je laatste sprong van de hakken zat bij de Fysiowest. Dus ik zei, ja, maar het me weten of strak is of net. Want er komen nog meer wedstrijden nu en ik wil wichtige wedstrijden. Dus ik weet net wat hij doet, maar ik heb net dat hij me aangemeld heeft. Dus ik denk dat hij gewoon terug gaat. We zullen het zien. Hij gaat toch wel terug, hoop ik. Ja, nou, als Pine heeft, dan ten koste van wat, hè? Er komen meer wedstrijden, een nice seizoen komt er gewoon. Je maakt ook wel het verder zien. Ronje krijgt del, maar volgens mij gaat het wel terug. Ah, ja, denk ik. Kom goed. Succes. Dankjewel, hartstikke bedankt. Jo, Ja, hij dus van de revelatie van dit vierjaarsseizoen, Germ Terpstra. Nou, het is de hoop je dat de trolley hebt duwt, hè? Nou, inderdaad. Dat is zeker de hoopje, Harm. Dan krijgen we spektakel. De beuk, plan beuk, jedden we niet correct, Hendrik Murk. Ik moest wel even leidje doet ik dat jedden, maar er zijn hele theorieën achter natuurlijk. Het is een plan, een tactisch plan. En we mijten u op voor de finale. Ze zijn intussen hier bij mij in het commentaarhok. Had ik dat zo wat oneerbiedig uitdrukken, maar het is een prachtig hok, mag ik zeggen. Ja. En waar alle faciliteiten om u hier goed werk te kunnen. Het weekend trok om, nog niet hieronder, hè? Het trok om je te komen. Echt volle bak. Ja, volle bak. Heerlijk. Ja, iedereen wil alleen maar Hendrik praten, nou. Ja, natuurlijk. Nee, maar het is echt Ja, het is echt hartstikke droog. hier net zo druk geweest. En dat vind ik mooi. Iedereen die het komt, men is alweer laaiend enthousiast door de wedstrijd. En dan toch, ja, met name natuurlijk, ik hoor het spektakel wat een Germ Terpstra leed. En lyrisch, werkelijk iedereen. En Germ zelf, die scharrelt dan ik even tijdens zijn pauze gewoon rustig tot het publiek. Ja. Vond ik wel mooi, want ik ben al je wensen museer ik natuurlijk. En iedereen vindt er wat van. En dan wou je als schouderklappen. En ik ga net nog heel even Germ op een schouder tikken. Wat zei hij? Nou, ik zei dat ik het fantastisch vond. Maar ik zei, het enige wat mij dan opvalt, dat ik 3 keer een herhaling heb, is dat die futten al op 12 meter liggen. Maar dat is dan maar die landing. Dan komt het toch behoorlijk, ja, maar die hele hebben en houden del. En het laatste indruk diep op Meerten. En ik zei dat hij bij die sprong van 21,50. Dat hij echt, denk ik wel, ja, 40, 50, misschien wel 60 centimeter scheelt. Maar ik zei, ja, dan kan je net al in die futten de del gooien. Dat lichaam moet wel ergens hinnen. Dus ik snap wel dat dat ongelooflijk moeilijk is. Maar het is wel iets om, ja, de kerst vrij makkelijk winst op de heli, denk ik. Dus ik ben wel benijd. Net dat er dan dat hij iets van mij onloeken giet en dat tactiekverhoring giet. Maar het is vaak wel, als de tijd heeft in die fractie van een seconde in de stok, dat is het even nooit denk ik van, hey, lichaam naar voren. Ja, dan kerst misschien nog een paar decimeters erbij pakken. En ja, dat zou wel een stunt wezen natuurlijk. Want je wordt nog 40 in dan in van de 50. Dat is wel helemaal mooi wezen. Klaske, waar kan hem van de oefening nog horen? Ja, dat is in mijn eigen alleen maar Miguel. Ja. Ja, dat is eigenlijk heel duidelijk, want die oren die kennen echt nog net Safir. Bouke de Jong misschien? Ja, 20 zo'n 50. Ja, oh sorry, ja, dat is natuurlijk goed. Dit is zilveren pols. Ik dacht even nog niet junior. Nee, ja, Bouke de Jong zou het kennen. En die zit er lekker in volgens mij. Ja, hij kwam heel die, goed oer. Ik spruts me even en ik zei die zilveren pols, die het eigenlijk bij hem. Hè? Met de senioren zei hij, ja, ik ben mijn best wel. Ja. Ja, ze kniepen me al een beetje volgens mij. Ze kniepen wel een beetje, ja. Ik denk toch Bouke, ja, of Miguel. Maar stel, Doop is Michiel. Ja. Miguel. Wat zou het dan om het Germ nou zo dreig mogelijk te maken? Wat zou die instelling wezen? Nou ja, de kerst zet hem eigenlijk net met dreig maatje. Ja, dan zal ze er in de mutten. Ja. Is wel? Ja. Ik denk gewoon lekker focussen op jezelf. Duidelijk verhaal. Ja. Wij stellen ze nog een keer on jou voor. Al die jeppers die komen even voorbij. En dus jou wij het wut. On Johannes Haanstra. Exact. Johannes Haanstra, hij stelt ze al hier even on jou voor. Ik zal even iets kwart vertellen. En dan kun je natuurlijk juichen voor die moment. We gaan even los. Dat we de mooiste muziek eronder zetten. De finalisten bij de Famkes rimmen vast naar voren. Ze weer heel verrassend wisten de top 8 helling. Nou is het treden. 3 meter 20, Isa Smit. Ja, en dan was het weer omgekeerd, Isa. En ja, kom maar weer terug. Ja, het is allemaal nieuw natuurlijk. En Else rimmen naar voren, want zij, heel verrassend, regeert Fries kampioen bij de jeugd. Nou luidt ze tweede, Else Klein-Velderman.
Ja, en moest weer rondkomen. Maar de nummer 1, Rimma vast naar voren. Zij stiet op het heegste schafot. Ze wist op treden bij de NOM te winnen. Pakt zij de Friese titel, Nienke Kampen. Begin naar de vrouwje. Want bij de vrouwje lijkt zij nou treden. Maar weet zij hoe het had treden Friese titel ooit te pakken. Ze is in vorm, 50-24, Sigrid Bokma. Joet kent zij voor de 6e keer Fries kampioen worden. Ze kan de glazen lepster definitief in haar bezit pakken. Giet dat haar slag in. 50-94, Marit van der Wal. Maar zij stiet Bob on uit Niehoven. Wist al 2 keer een Friese titel te pakken. Maar nou stiet zij bovenaan maar zegt je Nolien. Flikt ze het weer. Femke Rispens. We gaan naar de jongens. En bij de jongens, daar hebben we de top 3 van het klassement in de finale. En hij leidt redden, maar zegt de zone 20. Hidde Galema. Goed zo, jongen. De klassementsleider, hij stiet er natuurlijk ik bij. Hij moet nog even aan de bak, maar pakt hij zijn eerste Friese titel. Reiner Haastra. Keurig, jongen. En hij natuurlijk ik in de finale. Bij de jeugd wist hij al heel vaak Fries kampioen te worden. Pakt hij hem nou bij de jongens eerste klas. Jorrit Boustra. We gaan verder bij de finalisten bij de junioren. Op de NWM liet er al zien dat hij tussen bij de top. En ik nou treden, Njontje 33, Auke Jan Hildera. Kijk, kijk. Hij komt steeds dichtbij, maar hij moet nog even aan de bak. Maar 20-0 fjouwer en wist dit hier al heel vaak 21 meters. Hierin Michiel Sielstra. Maar hij is de te kloppen man. Hij pakte het Joet inderdaad ik. Nou, zonder Bitsy, om ik iedereen in de zin te laten hoe mooie smile die heeft. Hij onder leiding, Gerrit Terpstra. 21 en een hele meter pakt hij de zilveren pols. Dat hing het oud van de senioren, want die finale, die bestiet er. Ik hield de gek bij hem, maar hij stiet er al. Het 5e plakje, en vast naar voren jongen, pakt die moment. Njontje Vietje, Minne Smit. Kijk, kijk, kijk. Als 4e plaats, hij wist al 2 keer een Friese titel te pakken. Weet hij nou het verrassend gewoon werd het man. Janneke er hield het net bij. Maar ja, hij zei ik pak hem gewoon. Hier, Rutger Piersma, Njontje 20. En in al allerlaatste sprong. Hij had al heel soort zilveren en bronzen plakken. Maar dat moet toch eens een keer goud worden. Maar hij sprong zich er weer tussen. Maar Njontje 23, Frederik Kramer. Misschien ik al één van de oud-gedienden. We zijn het al, hij werd al Fries kampioen bij de jongens. Fries kampioen bij de junioren. Maar er moet nog een keer de titel bij de senioren. Hier is Sietse Bokma. Maar hij stiet Bob aan. Hij wist dit hier te imponeren, naar die 21 meter naar de oren te springen. Hij leidt het klassement. Hij gaat onder leiding. 20 zone 20. Bouke de Jong. En daarmee gaan wij van start met deze finale. Zij Johannes Haastra, hij kundige het al hier aan op een wijze die het dan ook bij de Olympische Spelen ik herkende een tuentje. Ja, geloof. Een leidje. Ja. Nee, dit is de goede manier. Ja. Van ik willen ze, dan wordt het voorstellen krijgt wat te lang. Want dan staan Liepers ik te lang stil en Liepsters. Maar dit is perfect. Dit is gewoon leuk. Iedereen krijgt zijn momentje even. Ja, prachtig. Bij waar giert het eigenlijk wat vlugger? Bij waar giert de zenuwen wat meer terug het lief nou? Qua Liepers bedoel? Ja. Michiel? Ja. Ik denk bij de meesten wel. Dat is natuurlijk een hele. Dit is iets wat ze normaal net doen. Hè? Dus echt voorstelt rust voor de finale. Wat bedoel je met voorstel? Oh, ik dacht nou voor de finale. Oh, voor de finale. Ja, nee. Ja, beide eigenlijk. Ja. Dus, waar ik in het kalmste bleven. Ja. Ja, degene die Bob en Oonsteen, denk ik. Ja. Nou, de ene is Gerrit Terpstra. Ja, die zit in de zetel. Ja. Die kan eigenlijk. Maar hier en toe vrij uitleppen. Ja, vrij uitleppen, maar ik gewoon Albert zie van. Hij weet natuurlijk een Bouke de Jong, die kent hoe mij heen. En Michiel Sielstra, die kent hoe mij heen. Maar dat is wel
dan moet wel alles mooi zitten. Maar dan je wel kloppen. En hij kan zelf ook nog een beetje verder. Dus ja. Dus nee, die zit op rozen. Maar dus we hopen op een mooie finale. En ja, er valt, als hij de zilveren pols wint, valt er dan nog een Friese seniorentitel te verdelen. En die 2027 is natuurlijk ik trofeerde Kramer en Sietse Bokma en Rutger Piersma te beliepen. Van Minne Smit zal dat iets moeilijker worden, dat is eerlijk met me wijzen. Maar ze is nooit. Dus nee. Maar Kleer, dan pakt een seniorentitel en dan wist dat ijs net de beste van de dijbist. Nee, dat is zoer. Zoals die in de toekomst nog regelmatig genoemd worden van Dobie is een van die size die toen Wolf Fries seniorenkampioen was, maar net de zilveren pols won. Want dat weer toen die junior. Ja. Zoals we het hebben over Umbiense Wolters, maar Marcel Nijboer en Bart Helmholt. Als laatste. Mooi, Hannes Kerjon. Nou ja. Maar goed, ik dan leef je wel voort, hè? Ja, natuurlijk. Geer de skietensboeken in. En het is net minder knap. Ja. We beginnen met de jongens, hier de Galema. Hij zit er wel mooi in, hè? Zo'n bed luidt er weer prachtig bij. Ja, de bolletjes lis ik weer te plak. Dus ze weten wezen met haar. Ja, en voor een Isa Smit. Ja, dat is natuurlijk fantastisch om zo'n FK te springen. Ja. Linksboppen Dus, in wiel te sprongen die hebt waren in de voorronde. Dan zeggen ze niet correct. Zij moet ik een NPR springen, wil ze hoe het winnen bij de Famkes. Dus zij weet het heel 4 minuten. Maar ja, van Minne Smit is het natuurlijk heel leuk dat hij mooi kan kennen. En wat dus op ja. Hij dit even wat zeer. Werkelijk weer Minne Smit die taf ligt, maat. Smit, ik ben net wat die juist riet net. Maar... Ik zie het een fractie van een seconde te denken als ik maar loslitten. Want hij giet net door de punt. Dan had hij niet gedacht, nou ja, oké, vooruit. Ja, hij is dat justig, hè. Hij kent het haast net iets hel je dat ooit. Nee. Maar hoe mooi is het dat hij zo mooi dan kent. Ja, en dat hij nog een keer dus ik in zit er weer. Hè. Nee. Een verbetering van die afstand. Ja, heel leuk. Sjurres even nog even in de verhelling. De man uit Weesum. De thuiswedstrijd van hem, Minne Smit. Ja. Klimmen. Ja. Kijk hier. Mooi de hand op het top. Ja, mooi uitsprong. Leuk. Ja, wat een tijd van hem. Die giet je wel een leuk feestje bouwen hier. Dat is wel wis. En wat voor afstand zet hij Del? Dat is dan nog even de vraag. Ondertussen zeggen we Isa Smit. Ja, die ging te wetten. Ja, die is heel weertje moeten. Dit is haar finale. Ik bedoel, die met een PR springen om te winnen. Dus ja, dat is gewoon mooi gokjes aan. De afstand hoor je nog even te goeren. Want we hebben ze nog net binnen. Maar Reinder Haanstra maakt hem in alle geval een kleer. Ja, die zit goed in de concentratie. Want Reinder weet natuurlijk ik. Die Santje 46, dat is te beliepen. Maar dan moet ik wel even rug doorgaan en even tijd helm te klimmen. Nou, ik niet aardig rug. Maar hij moet er wel van rotten. En dat zal het nog net helemaal wezen, ben ik bang. Nee, dat is net 4 genoeg. Dus dat moet die laatste sprong gebeuren. Ja, en Else dan. Ik zei eigenlijk hetzelfde pakket als Isa. Zij met ik een nieuw persoonlijk record springen om daar te winnen bij de Famkes. Dus zij weet dat alles op alles zetten moet. En dit ziet er heel mooi uit. Mooi uitsprong. Ja, deze helft het echt nog net. Maar ja, ze ging inderdaad, wat Johannes ik zei, tot de volle naar rechts. Maar ze zitten wel mooi in, hè? Ja. Minne Smit, jochentje 49, ja. Daar hebben we een bol binnen. Dat wie die sprong. Dan moest hij er gewoon redden. Ja, dus dat is heel knap. Ja, dat is heel knap. Maar dat gepiers me dan. Die giet natuurlijk van de gouden plakje. Maar dat lukt met deze sprong net. Hij giet het koers. Voor de gouden lep. Ja. Rutger Piersma uit Koudem. Je hebt in de voorronde naar 1,20 meter. Nou, vijfde. Maar er kan nog verhoring in komen. Die hebben 2 kansen in deze finale. Dit weer de eerste kans van Rutger Piersma. Ja. Om op het podium te komen. Ja, je hebt maar 1 sprong nodig. Zo simpel is het soms in het speeltje. Daarin Ulis, maar Nart Brasma uitschakelen dus. Ja, dus dan ik weer typisch het 4 heb. Ik wil wel assisteren en toch ik helpen met tips en tricks. Zij natuurlijk ook wel wat. Ja, hoe de team spirit. En inderdaad, ben ik ploeggenoten.
Zij is het. Jorrit Boustra, Boustra. de thuisfavoriet. Nou, mooi Gerrit Terpstra, het zou wat wezen. Dat zou van coach Terpstra natuurlijk, we hebben hem in het interview. Ik kan heel groot persoonlijk succes wezen, dat mag zijn worden. Komt er Reduzum, maar je hebt hier in Weesum. Ja. Zo'n 46 we zien afstaan in de voorronde. Ja, je hebt er van de jongens daar de eerste afstaan. Maar de familie Boustra, voor hier natuurlijk, wie zal de Boustra daar, die grossier die titels. Zo het wel een stunt wezen dat nou, Jorrit. Ja, ik vind het mooi, maar ik vind het niet de koers. Niet zo'n huurtje, een mooie sprong die in de buurt komt van die Sanchez 46. Hij zit zelf ik eens even. Even. Ja, het is heel ontspannen. Ja. Dat klopt inderdaad. Spanning bij die jongens. Zeg, nee, dat is nu het vorige afstand natuurlijk van Reinder Haanstra. Dat zegt je meter 98. Ja. Hij dan, Ja, die weet dat hij aan Snik nog maar niet insprongen, hè? Ja, precies. Ja, en Nienke Kampen, die weet dat ze de eerste ronde overleefd heeft. En ze denkt, ik zet mijn baltje nog wat verder. Of in ieder geval, dat wil ze graag. Nou, dat lag het nou net. Nee. Maar ja, maar goed, was die zo werd eigenlijk... de eerste ronde leeft. En dat is misschien ik wel weer je meer mee bezig binnen. Springt de rest net verder. Ja, dat maar goed. Frederik Kramer, ja, dat zou toch mooi wezen van Frederik. Ken ik die 21 liepen, gewoon erin beeld. En als dan 27 voorbij moest bij de senioren, dan is dat voor hem toch makkelijk te doen. Altijd één. Zit er mooi in, hè? Ook goed te pakken. Had die brug, ja, giet het wij, hè? Giet het wel. Ja, hij won het. Dik. Oh, oh. Ja. Hij gaat er dik op voorbij. Hij gaat er dik op voorbij. Hij holt hem toch mooi rugje. Want dat is even de vraag. Gaat er in het terug te spoor? Frederik Kramer, de man van het Eiderskip. Wat een sprong daar. Ja. En hij zet de druk erop bij die finale voor de senioren. Ja. Eens even on. Klimmen. Daar. Nog meer klimmen. En de uitsprong. Keurig. Ja, hele mooie sprong. Terechte vreugde. En Schutvoort achterom. Ja, de 20. Ja. 20 79 noteren we. Oh, ik dacht even, nee, we winnen nog een meter via. Ja, klopt. Ik denk, hè? Nee, we winnen... Nee, het verschil is nog behoorlijk. Ja, het verschil is, maar dit is al wel mooi. Als het is dat het al een heel stuk verder is dan vorig hier. Ja, na 20 meter. Ja, en dit maakt het natuurlijk weer even spannend, hè? Ja. Ja, want dan moet de Sietse Bokma en Bouke de Jong nog komen. Maar zullen we eerst Auke Jan Jilde daarbij, de junioren. Ja. De junioren waar die titanenstrijd tussen Michiel Zielstra en Germ Terpstra nog komen mat. En Terpstra de afstand maar 21 meter 50 behoorlijk deel zetten had. Maar wat kan hij, Bouke Jan Jilde daar? Ja, Auke Jan zal ik wel denken van... het wordt wel heel lastig voor mij om hier te winnen. Nou, Maar, is dit wel? Oh, ja, misgrepen. Ja, geen risico. Heel verstandig. nee, slim. Maar inderdaad, ja, Auke Jan Jilde daar. Ja, natuurlijk 20-88 sprong. Maar 21-50 in deze fase van zijn carrière. Dat denk ik simpelweg nog te vieren. Een beetje mission impossible. Hoe oud is hij? Nog bijpakken. Toch dat hij nog... Ja, dat zit er net... Nee. Ja, de geboortetegel je net hang je, maar ik... nou ja. Maar hij had nog net de leeftijd dat hij er al steen had. Nee, hij hoeft er nou net met 10 minuten dit hier. Dus hij is net Sigrid Bokma dan. De eerste finalist van de dames. Munterrap. Ik denk wel makkelijk, hè? Ja. Dat moet heel eerlijk zitten. De eerste bij de vrouwen die van het werk joggen dan in die finale. Sigrid Bokma, je hebt een 15-24. En dit is de broer. En derde broer. Sietse Bokma, Mooi dat ik bij de verraste. Bokma's er best mooi bij zitten. Dat mag ik zijn weer. En Sietse, ja, die weet ik dat 2069 een 1 is. Maar dat wel te dwan is op zich als alles goed gaat. Ja, dus ik Voorin is prima. En dan heeft hij hem ik aardig stil, maar hij met een volle werkje. Hij is scheef. En die polstang doet net wat Sietse in de gedachten hier. Nee, hij hield gauw in de gaten. Hij hong ik wat achterom, maar niet sprong. Ja. Hij Frederik bijvoorbeeld als Sjus Galik. Nou, dan had hij hem zo mooi bezig. Ja. Marit moet de polstok op. En ja, Michiel is al een lidsandje verder. En ja, het doet elke keer weer indrukwekkend. Ja toch, die stok. Hoe Shit. hier hij die stok in. En dan kerst ik... Shit. Ja, echt. Dat zien we net in beeld, maar ja, daar hebben we het. Het is echt... Midden van dat is een de kwaliteit. schors. Hij zet hem heel vier, die stok. En wat doet dat dan? Nou ja, dat is geen winst.
zover dat hij die polstok wel in het wetter heeft, dat hoeft hij net verder te beleppen. Maar hij moet wel de power hebben om een moderne punt te krijgen. Dus hij moet een heel lang zweven naar die polstok. Dan moest hij maar een rug de insprong meteen oploeken. De eerste klimslag is heel belangrijk. Ja, en daar heeft wel power en kracht voor nodig. En het egent dan heel makkelijk bij Michiel, maar dat is echt wel een techniek die een hele hoop minder of net beheersen. Dus dat hij die polstok Safir zetten kan, dat is gewoon een enorme kwaliteit. Pure winst neemt zodat Pure skinner dat hij hem Safir delzet. Just juffen dat wel. Ik weet niet in beeld. De start die Michiel Zielstra uit eerst hem delzetten had. Wat kan dat hem brengen? Als hij de kracht heeft om boppen in te komen en hij gaat terug, ja, dan is hij is heel Jordi van de 50. Dan ben ik van het zoeken. Maar dat moet al je. Daar komt hij. Wel, het wordt gebeurd. Ja, en hij gaat terug. En hij gaat terug. Ja, hij doet het net. Het hier is het. Het hier is het. Het scheelt er wel eens. Wat een spektakel. Wat een spektakel. Het is de strijd bij de junioren die het opvalt. Onvoorstelbaar. Maar nee, te min 10. Ik denk de uitsprong. Ja, de uitsprong doet net optimaal. In de verhelling nog een keer. Michiel Zielstra. Klimmen. Het leek het een perfecte sprong te worden. Ja, hij krijgt te weinig kritiek. Ja, het scheelt net alles. En Bouke de Jong dan. Bouke de Jong. Nee, dat is Kees. Jammer. Oh, en Marit. Nee, ik wil net. Nee. Femke Rispens, die knipt ik naar handjes. Ja, want de eerste kans van Marit van der Wal om de glazen liepster bij haar thuis te brengen, die is nou verschoen of is eigenlijk fot. Want Femke Rispens, maar zegt je 0-1, liet nog altijd. En daar kwam Marit van der Wal niet correct net om. Ja, misschien 2018. Ja, het is toch net wat 2018. Ja, ik vind er wel alles in, hoor. Net een beetje onvoorstelbaar. Meter verder. Ja. We zeggen dat het correct wat minder. De coach, remmer dat maar. Die luidt het uit. Ja, de heup naar voren. Ja, het gaat om details, maar dat is wel... Ja, en dat weet ik zelf ook wel... Daar leert er het lezen, want hij hield de hechter, hij had hem verder staan dan Germ, dus... Maar wat spannend hè, hé, want... het is wel, ken je dit dan nog een keer van, hè? Je krijgt net genoeg van deze beelden. Mooi, die holen continu omheen. Waar wit wat er nog gebeuren kan in die laatste sprong. Hij hoort eigenlijk niks oorsten van, behalve die afsprong die met juist beter. Het misschien iets zien. Het is 30 centimeter. Ja. Wat timing. Ja. Trek wat meer. Maar goed, Germ weet ik van... Ben er nog net helemaal zeker van. Misschien een paar decimeters erbij zou wel lekker wezen. Hij leidt de druk de flink op bij deze man. Germ Terpstra in zijn heid. We hebben hem praten bij Harm Wijstra. Niet correct. Dit is Germ. Zijn laatste sprong wie dus boven de sector. En daar is de man die het leert. Net hier bij de senioren, maar dus hier bij de junioren. Hij leidt op koers voor de zilveren pols. Winnen bij het FK, de junioren en dan ook nog eens een keer de vierste afstand van de dij pakken. De man in het pompenbladen shirt, de leaderstrui, het leadershirt bij de junioren. Wat kan hij? Nee, die sprong van Michiel Zielstra. Maar wat marge inbouwen misschien. Lambeuk, nou. Fietsiebriek. Wat een gaaf. Wolver Jochting, die sprong van Michiel Zielstra. Hè? Ja, toch weer een heel lijn inderdaad. Ja. Werden je in de 20 of net? Nee, iets eronder. Ja, dat is fantastisch, jongens. De zilveren pols in zijn bezit wordt er zijn. Ja, dat klopt. Ja, en dan zo hij natuurlijk nooit. Tamme Veldstra in 1959. Naar George Valkema in 1961. Naar Katrines Hoekstra in 1969. Naar Marcel Nijboer in 1994. En naar Hannes Gerjon in 2006. De junior eer willen kennen. Die zilveren pols wint. Historie. In een bijzonder rietje. Ja, het mag al ja nog, maar hij leidt op koers en we zullen nou eerst nee. Ja. Femke Rispens. Dat moet hem net. Nee. Ja, en die zegt je in, dat is ik wil even een afstandje van Marit. Precies. Dat is net helemaal een zevenpronkje meer. Het moet wel even iets meer gebeuren. Het moet even kloppen. Ja.
En daar had ze nog hier sprong van, maar voor eerst liet deze vrouw. Ja. Leidt zij. Ik vreeg hem jou wat, maar het dat alles niet in het op een kampioenschap in haar laatste sprong er heen. Dat denk ik haast net. Nou, dat is wel een goeie van. Ik zou dat niet weten, maar dat zou van... In de jaren dat ik maar sprong natuurlijk net, maar ze kreeg liet ze het wel even zien om even in de finale te komen. Dus doe ziet de druk erop. Ja, ze kennen het zeker ik wel. Maar die Famkes, ja, dat is ook wel een heel verrassende strijd, hè? Ja. Nou is het dan wel dat Nienke Kampen nog boven ons zit, maar... Wat vind je daar verrassend? Nou, gewoon dat Isa en Else er staan. Ja. Nou, wat is ze zeker regerend jeugdkampioen, Else Kleinvelderman. Nou, dat is Famkes 11 en Tol 4, dus ze stolen 4. Nou, ze is nooit geen. Ja, bizar. Ja. Dat is wel heel knap. Dan zit je hier, dat is ik wel leuk op het beeld, denk ik. Ja, nee, absoluut. En dan kijk de teleurstelling voor je oudste dochter. Hè? Ja. Die wordt rekken hier op misschien wel een mooi kampioenschap. En die helpt dan de finale net. Maar goed, dan is het mooi dat je nog een dochter hebt. Ja, dat scheelt. Hidde Galema, nou treden bij de jongens. Hij heeft een eens Mooi, hè? Dat is heel mooi. Ja. Nee, nog trekt onder het bal. Ja, het prima. Mooi sprong. Ja, terecht applaus voor het publiek. Mooie treddenplaats. We treden bij de jongens. De man uit Nijhuizen. Ja, die midden, ja. Had Reinder Haastra nog voor hem litten. En hier hebben we terug naar de senioren. Die zien een wolken in deze wedstrijd. Ja, ze kijkt al 20 centimeter onder zijn persoonlijke record. En hij zit er wel aardig in, maar hij vindt het wel prima, denk ik. Hele mooie vierlip met die hand in de Smit. Krijgt ook applaus van het publiek hier in Wezen. Natuurlijk. Had een prachtig FK-liep. En Wolwiert, en daar het record naar het Bronsma. Je hebt het in beeld. Nou, wat krijgen we van spektakel nog te zien? Ja, het zou wel heel leuk zijn dat Isa... Jij bent commentator, maar ik weet dat ik er goed op vond. Ja. Dat Germ Terpstra hem aanmeldt voor zijn laatste sprong. Dat hebben wij nog net meegekregen, maar dat zullen we dat een beeldje... Ja, dat klopt. Die bevestiging krijgen we nog te zien. Ja, waarom zou dat wezen? Hier pijntjes. Ja, zijn hakding leeft niet zeer. En hij moet natuurlijk, er komen nog belangrijke wedstrijden wel aan, hè? Ja, weten we dat de afstand van 2050 niet klappen afstand is. Dat is de klapafstand. Ja, ik denk dat hij ons in lichaam wel viel van ik heb nou net in me om nog verder te springen. Nee. Dus ja, dan is beter stapje, dat snap ik helemaal. Ja, zo simpel is het. Dan weten we dat we in de juniorenfinale nog 2 malje onder het werk sjoggen. Ook Jan Jellera en Michiel Silstra. Maar eerst naar de Famkes. De verrassing, die hebben we niet correct van Klaske. Het allereerste FK, nou en dan sta je in de finale. Nou, dat is toch super. Hier het visualiseren. Goed, serieus inderdaad. En de concentratie. Bij ik super leuk. Insprong. Nou, de 6 hoe bij weer springen. Oh, lift zo. Die komt heel goed in de buurt. Jongens. Nou, dit is wel heel leuk. Trek je 61 is HPR. Ja, daar is het denk ik wel heen. Maar is het verder dan trek je zo'n 80. Oeh, dit wordt centimeter. Het liep direct net, maar jeetje, ja. Nee. Nou. Zo zij de leading oernemen bij de Famkes. Ik denk het net. Dus we eerst nog... Ja, doet het! Jongens! Oh, wat een spektakel! Ja, dit is wel zeldzaam, hè? Eerst Frederik Kramer die op 2069 zit niet. En dan gaan we dat denk ik voor hinnen. Ja, Trentjes zo'n zondag. Isa Smit, Nijper. Ja. Ja, net vierde, maar super dien. En Nijper van Isa Smit. Ja. En bij de jongens de eerste ontknoping. Dat we definitief weten wie de kampioen worden gaat. Wordt het Jorrit Boustra? Ja. 2086. Hij doet het gewoon. En hier Reinder Haastra. Onderwijs naar de Friese titel misschien wel. Ja jongen, hij doet het. Ja. Hoe is het mogelijk? Hij corrigeert het nog even.
En hij loopt hem terug en hij knalt er nog een sprong uit. Iets verder is een zandje, 46. Reinder Haastra. Hij zet Jorrit gewoon weer op Hij terug. zet hem vol ontwerk. En het weer even een momentje dat ik dacht... Mist hem nou rennen. Ja, zal het even patiënt. De wapenkampioen bij de Je zit er jongens. even van, oh bliksem, We ik moeten is beginnen, scheef. we moeten Maar dan beginnen. toch lukt er hem bij rug en hoe deed de punt. Het is net een optimale sprong, maar het is 4 genoeg. Het is wurkje. Maar er is ik nou net een uitbundige vreugde, omdat hij, ik weet, die Dekselse Jorrit, die ken je ik nog hoe hinnen. Ja, Sontje 81. Oké. 81, de nieuwe leader bij de jongens. En dan mag Jorrit Boustra nog Ja. leppen. Ja, Sabbert het in hier is een spannende finale. Misschien Nou. Rutgers zit in hier Ja. op kop. Wat is dit? Die is zo voor de... Else dan, Kenine, die giet echt te wetten. Maar wat knap treden daar bij de Famkes. Ja. Nienke Kampen, Ja, Dit de is eerste weer, hè? Friese kampioen is bekend. Nou, spannend genoeg haar. Maar die PR-dag kreeg ik even van Isa. Ja, die heeft haar fantastisch sprongen. En... Ja. Nou, van Inke Kamp moet zo leuk wezen als we daar nog even een 4 meter Ik sprong ken nog krijgen. even wat bij. Want vorig jaar weer de Famkes kampioen natuurlijk. Ja, 4 80, ja, van Sanne Boustra. Dus, maar goed, Ja, dat wie haast meter. en ik ben de jongens, Brent Monsma toen, jochentje meter 60. Dat weet toen ook wel een bloed uit. Oh, Rutger. Ja, en dan met Frederik Kramer dus weer vol in de bak. En we hebben natuurlijk bij de jongens wat een ontknoping wordt. Ja. Nou, dat Boustra, die misschien toch wel dacht hier, hey, Reinder zit net perfect in de wedstrijd. Eerst Freek Kramer. Eerst Frederik Kramer, ja. Ja, die ken het ik nog, hè? Lico Zeker. Sietse en Bouke. Ken hij richting Rutger Piersma liepen, die 2086. Rutger Piersma. Nee, hij moet net. Stilstaan. Er zit er nog gewicht om te krijgen, maar het slag het net. Dat wie echt centimeterwerk. Ja. Zo. Oh, zie je de winning hier, denk ik. Want hij ziet er zo mooi in. Freek Kramer met zijn tweede en laatste sprong. Wiert. Ja, heel schande. Hij wordt geen Fries kampioen. Dat is nou duidelijk. Jorrit Boustra dan. Wat ken hij? De onlopen is mooi een dribbel. Maar wat maakt het uit? Als het vindt een goed jongen. Het vindt een goed en hij komt heel heeg. En hij komt heel vier en hij komt er. Ik denk dat er niet door. Ik denk dat er niet door. Dit is gewoon, dit kan mij net Dit zeggen. is een thriller, maar ik denk dat er het rijtje. Want hij Dit wat giet wel centimeter heel verpezen. briek. Hij giet heel Nou, dit is briek. echt centimeterwerk. Maar dat is toch Ja, klasse. de TC komt erbij, want dit moet goed zetten worden natuurlijk. Ja, maar Die Sontje 81. Giet hij hoe die Sontje 81 hinnen? Dat is de vraag. Dit is heel spannend. Dit is echt heel spannend. Jerne dadelijk. Ja, Eerst bij de nee. vrouwje. Nienke doet er niks meer bij. Nee. Dit is afstand. Direct de 87. Dit is wel heel. ja, ik heb padden in. Nienke Kampen. Druk dat hij juist iets verder is, maar... Ja, ik door het net als season. Oh. 4 centimeter. 4 centimeter met hij Fries kampioen. Ja. Jorrit Boustra. Jorrit. Utrecht Duizend pakt het Fries kampioenschap bij de jongens. Maar Ja. een centimeter verschil. Hoe is het mogelijk? En hier de vreugde bij Nienke Kampen die het Ja, weet dat zij wint bij de Famkes. En die Rutger. Of Reinder bedoel ik. ja, dat is natuurlijk heel stoer. Ja, je een verliest op een centimeter. Ja. Wat scheelt dat? Een Frieske titel, ja, dat is... Zeer man. Ja, het is Pine een bij hele hem. minne oor in, maar hij perst er nog wel echt heel alles uit. knap, Hij hè? gaat hartstikke scheef. Helemaal vjocht naar hem links. erom. En hij vecht voor alles wat hij in hem heeft. En dat moest ik waarderen. Het En is je genoeg. denkt die vertwijfeling van, is het hem wel, is het hem net? Oh, maar hij joeg wel alles nog. Ik vind het wel Ja, knap, hè? daar ben ik echt wel respect voor, hè. Hij had het terecht won. Zo simpel is het. Het is maar één Een centimeter. centimeter. De opvolger van Brent Monsma bij de jongens Jorrit Boustra Utrecht Duizem. Maar een centimeter verschil wint hij van Reinder Haanstra. Wat een spektakel. Nou is hij de senioren. Ja, daar liep het dat ik nou net beslikken. 2086, Rutger Piersma. Ziet ze Bokma. En die is correct wierd. Hij wil wat Sjellit in die finale. Ja, Komt doorin. Ziet ze Bokma. komt er één goed in. Komt er één goed in. En, oh, Oh nee, dit ding niet zelf gemaakt. Ja. Hij klom echt de roeg.
Ja, Klaaske zei het en zo is het. Jammer. En dan kan alleen nog Bouke de Jong, Rutger Piersma nog van Ja, nou dat is ik de gekke springer, hè? het kampioenschap al haren. Maar vlak hem net uit. Dikke Philip, maat. Ja. Maar goed, daar heb je nooit meer niks hoor. Eerst Auke Jan Hilda. Nee, Die helpt komt net, ja, maar- stil te staan. Wie het Brons van hem. ja, wil redden. Maar het is nog heel spannend, want McGill... Ja. maar nog. En het is bij McGill ik net alleen nog. Dan steek ik met Sjerk Fries kampioen weer. Dan pak ik met in de zilveren Ja. pols. Het is 2 vliegen in 1 klap. Ja, ongelooflijk, hè? De ontknoping nou bij de vrouwje. Sigrid Bokma. Niet dat zonder Oh, Bokma. Sigrid. Ja, ja. Monsieur. Die doet Het cijfers kampioen. nee. Ze krijgt net. Ik denk niet helemaal naar links. Oh, jammer. Oh. Correct onder Femke Rispens. Zie het wel prachtig in de stok. Maar, Jeetje, ja. dat ken ik. Maar of Femke het natuurlijk nog winnen. Niet dat zij de titel kwijtracket. Sigrid Bokma of on Marit van der Waal of on Femke Rispens. Die liet nou maar haar zegje meter in. Maar wat is er goed sprongen. Nou, ik zo krijg het Timo. Ik weet net En wat dat een spanning. Ik weet net dat het komt dat je voor het eerst is. Maar we hebben eigenlijk zelden zo'n mooie finale. echt Want heel mooi. het wisselt, het is continu actie. Spanning. Ze baalt. Sigrid Bokma. Ja, terecht. Wat een ontknoping. Ziet goed in de Ik stok. denk echt De FK. piep dit hier best met. Nou, Bouke de Jong. Wat Ja. kan hij? Kan hij Rutger Piersma nog van de oewinning Nou, als je dit horen? toch echt respect. hè? Achter het flik, tuurlijk. Hey, waarom zou het net lukken? Zo Ja, simpel kan het nee, niet dat hebben. is ik zo. Ja, je hebt ik al naar die 21 Met meter in Ja. het seizoen natuurlijk. Dat is ik zo. En als hij je het kent, is hij het wel. Ja, dan zit ik nog wel een bepaalde ontspanning. Het is al lang niet beslikken. Bouke de Jong, wat doet er? Mooie, relaxed, mooi. Hij zit goed in de stok. Het er nog niet, het er nog niet, het er nog niet, hij heeft er nog niet. En hij... Ik op het bandje. Ik zit in de centimeter werk nou. Hoe ken dit? Ja. jongens? Wordt het Rutger Piersma of wordt het Bouke de Jong? Als ik het woordje, is het Rutger Piersma. Maar het baltje is een indicatie. Centimeterwerk. En hier, Ja, die ik zit Giel. hier haast op je lijn. Johannes zei ik al. Het zit correct eronder. Wat Michiel. Michiel. Wie er nog een koos? Wie er nog een koos? Nee, Zelf zie ik in hand. nee, hij doet niet te briek, maar Wat die zonde, nee. Ja, Bij de junioren, Wat Michiel ik, Zielstra. en terecht. wat een kanon werkelijk weer. Maar Gerrit Terpstra wint de zilveren pols, jongens, als junior. Er is een nieuwe Fries kampioen. Hij wit het en hij wit dat er skierniskreun had. Germ Terpstra. Ja, Rutger Piersma is de winnaar. En dat betekent ook dat we bij de senioren een winnaar hebben. Want Rutger Piersma, hij Nou. hebt de vierde als Bouke de Jong. Nou, 2086. Goh, dit hier net vol op het toto, denk ik, ik hè? zo krijg zei, wie deze vierde Ja. Toto goed heeft, die met als je werk van mij. Rutger Piersma won voor het laatst in 2023. Ja, Doe maar 21 meter 8. Hij wint bij de senioren, nou, maar je hebt hier net is de het ook eerste nog heel spannend. afstand. Marit van der Wal. Van de Wal. Git, zij er hoe heen, zij kent het zeker, maar Git ze dwan, want ze moet het nou wel dwan. Ze moet het dwan, ze giet het dwan, toch? Nou, Nee, ze giet het net dwan. Net wel, nee. Nee, Oh. zeker net. Het is Femke Rispens. Femke Rispens, Ja. de nieuwe Fries Zij wint kampioen bij de vrouwen. Zo, dat is een verrassing, hè? Ja, Hallo. ja. Jingles en Liepster Nee, van Marit van der Wal. Maar haar Nee. comeback Ja, is toch eindigen in de finale. Zit ze nou nog een hier? Dat is ja, vanuit nee, dan gewoon trok inderdaad in. de vraag. Dat komt vanzelf. Ja. Ja. Nou, dan doorkaas niks meer mooi. Nou, Klaaske, daar hebben we die hoor. Heeft het jet, Timo? Ja, ik ger het, we schreeuwen het op. Oh ja, ik We ken noteren Klaaske, het. die volgende hier. Maar stuur eens even de emotie hier. Ja. Stuur eens even. Ja. Bij Rutger Piersma, die het hier Fries kampioen wordt. Bij de senioren. Ik weet dat mijn huid in balk werd en die werd het naast de beppen van Rutger Piersma. En regelmatig zeggen ze maar twaan het vierde hebben op Omroep Friesland. Nou, dat zou leuk wezen, die twaalf nou, want ze zijn een mooie leeftijd allebei, de boppen in de 90. Of haast richting de 90, leeft het Die zeggen. zucht het vast. Ik zou zeggen, ik in balk, neem me maar een lekker borreltje op, want dit is magnifiek jongens. Dit is huid. De vlaggen giet uit in Koudem. Ja, Van Rutger Piersma, de man die het mij 20 meter 86
De vierste afstand zit bij de senioren. Ja. Dat moeten we er heel tijd bij zeggen. Hij squat wel het nog even, Ja, want het is echt weer. Ja, ik kijk gewoon hoe. Hij is Fries kampioen. Voor de tweede keer, hè? Ja. Maar al jaar in het skaat van de man die het verder lepte als elke een 21 meter 50 kamer hier op het boord bij de junioren. Germ Terpstra uit Zum. Hij wint de zilveren pols bij de junioren. En er wordt nog even nijpraten bij Sigrid Bokma. Die denkt natuurlijk Grutsk wezen mij, maar haar titel van Verlinde hier net prologeert. Ze mat hem litten onder vrouw uit Greensloon. Femke Rispens. En wat hebben we dan een prachtig kampioenschap, Johan. Ja, Super. super. Wat voel je hem op? De verrassingen. Ja. Toch weer de verrassingen. Ik bedoel, van tevoren Rutger Piersma zijn hier seniorenkampioen. Ja, dat zien we net toch, hè? En wij zijn Timo, dan snapt ze het inderdaad nog net helemaal. Hindert niks, dat is nee, maar we lezen het hier nog wel even uit. Ja. Ja. Germ Terpstra, die flikt het dan. Ja, maar en hoe ik even? Hij maakt Geweldig. het echt super wier. Blikjes in eerste sprong. Echt, Ja. echt terecht. Knap. En ik ben de vrouw dat Femke Rispens, die nou nog springen mooi, dat die Ja. mooie Fries kampioen wordt. En voor haar En mooi ik- oudstond ik, zegt hij. Ja. HPR zegt in 2030. Ik bedoel, Femke had natuurlijk in 2019 wie zei ik Fries kampioen. ja. Dus dat was Evelien en nou doet ze het gewoon weer. En ze Ja. mij nog even, hè? Het Ja. toetje. Ze mij Ja. nog insprong. Ja, dat is ik zo. Daar ken nog wel wat bij. Ja, en ik vond echt wat opvallend wie dat meesten toch weer oer oren hinnen gingen. Jur eens even. Femke Ja. Rispens. Dit is Nou. heel Mike Loos. Mike Loos. Ja, echt een woord. Ja, Wat een prachtige ja. uitsluiter Ja, bij, dat je echt wel de bij de winnaar vrouwtje. Ja, dan zet je nog even die eerste prijs. Ja, absoluut. Dan maken ze er een gouden Zet je nog even wat van. kracht bij. En dat vind ik knap, ja, want je bent natuurlijk zelf ook ontzettend blij dat je Fries kampioenen bent. En dan toch nog even van in volle concentratie zo'n prima sprongmaatje. Nou, de gids hoe die zegt je mee te Ja. in, hè? Ja, en van de Philips-sporten zit ik nog wat zegtjes, Ja. snap je. Nog vol onder haar PR, Ja. onder 1636 weer dat. Ja, En de Griepskerken die wint het zegel bij de jeugdkampioenschap Mick. Ja. Dat is toch wel heel mooi, want ja, we wilden daar gewoon weer wat leppers hebben. precies. Het is super mooi dat ze zo mooi doen. Dan ben je Grazer en dan win je het Fries kampioenschap. Nou, Ja, super toch? wat willen we nog meer? Ja. Nee, maar wat ik Nee, heel heel mooi leuk. maak, is weer de wisseling. Hè? Ik bedoel, bij de senior niks, dus Bouke de Jong luidt dan op kop. Eerst giet, wie komt er eerst doorheen? Frederik Kramer. En dan Ja. let er Rutger Piersma daar doorheen. Ja, dan werk ik echt naar die climax. Dat publiek het had ik in de gaten. Dat ben al je oes en a's en dan is het mooi. En dat weer bij de jongens hetzelfde. Hè? Dan kan ik Reinder Haastra, die springt nog even Jorrit Boustra voorbij. Maar Jorrit die houdt het antwoord. Mooi centimeter verder. Ja, Centimeter, oh wat zoerig van Rank. Hartstikke Dat stoer is vooruit. eigenlijk wel het meest sneu en meest opvallende Nou ja. moment misschien van de tijd, hè? Het En is die Ja, verder is centimeter. verder. Ik was 12 met 12 centimeter. Ja, dat is Ja. gewoon net leuk. Maar ja, hij is wel verder. ja, nee, de sport is hut. En ja. Ik mag je hem even onderbreken. Ja, doe dat. Want wij gaan naar de winnaar ta bij de senioren. Wat Silgrutsk wezen. Het wordt is onharm en Rutger Piersma. Ik denk dat er heel grutsk is, Rutger Piersma. Ja, onvoorstelbaar. Ik wist dat erin zit. Oude Wiking zit hij goed in vorm. Ja, op zijn FK dan is alles zoals. Heeft je er even traind. Het ja, springt tegen alles. Wie van ambitie werd hem hemmest. Maar ja, nou en ik echt op die laatste sprong. Ja, dat is echt de magie van Weesum. Dat is geweldig. Magie van Weensum, zei het is die derde keer. Welke is nou de mooiste? Nou, ik denk dat dit wel de spannendste weer. Ja, ik zie echt dat die sprong van Bouke. Ik denk hij zit bovenin. Ik denk hij pakt hem. En toen baalde ik al wat. Maar nou, dan die afstander op 20, 64 of iets in die geest. Ja, dat is onbeschrijfelijk. Dat gevoel, dat brengt zo'n geluk maar zo mooi. Dat is enorm. Dat is net te beschrijven. 2086, neem je dus mij. Nou ja, die eerste sprong van de wedstrijd hiek Jontje 20. Nou, ik wist dat ik het wel lekker in zit, maar ik ben wel vrij gespannen. Dus dan is het altijd lekker als die eerste sprong wel even wat springst. Daarmee kwam ik in de finale. Die oren waar ik wierd. Nou ja, kwam ik er wel gewoon lekker in. En het gevoel weer goed. Dus ik denk, ja, het zit erin, hoe dan ook. Maar ja, wat eruit komt is dan altijd maar de vraag.
Maar ja, je komt er even trouwens. Ik ging nog net jongen, maar wie wat een lange slag bovenin. Hoppatee. Ja, geweldig. Heerlijk toch? Ja, geweldig. Ja, ik nog een stukje scheef. En dan die ontlading, hè? Geweldig. Ja, ik ben echt dit hier echt net beter kent. Want Nadine hier die denk ik van tevoren op het lijstje zetten als de kandidaat. Nou, ik denk het wel. Jawel? FK is altijd wel mijn wedstrijd. En nou, ik heb hem dus al 2 keer gewonnen. Ik ben er wel achter, ik ben in klassement springen. Ik heb dit nodig. Hier, Maar dit telt, hè? die bult zit vol. Dat is geweldig. En dat jouwt me zo'n spirit om 4 te springen. En als dan op een Woensdag ergens op een donkere accommodatie op Joenstiest, ja. Dit brandt. Dit motiveert. Dit motiveert en dan spring ik 4. En dat blikt. Dus ja, ik ben heel blij. En dan best de Fries kampioen, Lokbeenske. Absoluut, dankjewel. Dankjewel Rutger. We gaan genoten van hem hier, Hewitt. Dus de beste bij de senioren. Zij Rutger Piersma, en Harm Wijstra hier nog even in beeld. Rutger Piersma de winnaar dus met 2086. 12 het Freer Kramer, 2069. En Bouke de Jong leert naar 2062. De man uit Parigi. Hij kwam er krijgt net te pas in die finale. Kon Rutger Piersma net van de overwinning houden. Dit is dus het klassement bij de senioren. Maar de waard vierde hebt en dat gebeurde bij de junioren. We meiden alles even op. We meiden de balans op. En we laten jou de klassementen nog even zien. Voordat we ook in... dat doen we nog net. Maar dat doen we later. Wij zullen eerst naar Oederenta. Wij gaan naar Harm. En we praten naar hoe die schitterende finale, Harm. Ja, op het nij een winnaar, jonker mij, Lokbeenske. Dankjewel. Want neem eens dus mij in diendij. Nou ja, ik kwam hier en ik had net echt het idee van, goh, ik hier winnen of zo. Ik dacht wel lekker springen en ik zag het wel. Lekker springen en ik zag het wel, maar dan ben je gewoon een Fries kampioen. Ja, dat klopt. Hoe is die tarret op Joet? Nou ja, gewoon... Ik hier was je nog even getraind en ik op zich wel goed. Maar ik net dacht van, nou ja, het zou leuk wezen, maar ik heb net vooruit gaan. Maar hoe kan het als die het zo goed leeft dan? Ja, ik weet het eigenlijk net. Dat doen we wel prima. Hier gewoon rustig, geen stress. Gewoon. Is dat misschien het geheim? Want die oren wat meer stress in? Ja, dat zou kennen, dat weet ik net. Dat zou best kennen. Ik heb net echt stress of zo. Dan lekker genieten. Als Fries kampioen kun je het echt genieten. Neem eens dus mij in die winnende sprong. Nou ja, ik zit in de stok en ik dacht zo, ik heb voltierd. En toen klom ik... Stokst er zelf van? Ja, wel een beetje. En ik werd wel een beetje terug, een beetje scheef gaan. Maar ik dacht, nou ja, klim ook wel terug. En toen hiek ik steeds. Ik dacht, ik kan ook klim, dacht van. Nou ja, toen hiek ik dan een goede sprong. Dan komt er zo'n mooi afstand uit, hè? Ja, mooi. Ja, zeker. Geniet je? Ja, heel erg geniet je. Lokbeenske. Dankjewel. Een van de Friese kampioenen hier en we zullen samen vanzelfs naar die oren. Dit weer Nienke Kampen. Zij weer kampioen bij de Famkes met trekje zo'n 80. En laten we maar eens even jaren hoe het met hem is. Met Germ Terpstra. Maar we gaan eerst eens even naar de jongens. Want de jongens komen hier al bij me. Ja, Jorrit. Wat maakt niet helemaal spannend? Ja, het is wel heel spannend, ja. 1 centimeter. Ja, ik dacht het is wel een stukje verder. Maar toen is het uiteindelijk zo dat 1 centimeter wie en dacht ik wel, nou, het is wel krap, jongen. Moest er echt op het laatst uitkomen? Ja, klopt. Ik ging al een tikje op links zetten, want ik moest hit naar rechts. Ik dacht, nou moet het wel gebeuren. En toen zie ik een crack weer wat crack precies de rug in en dan compenseer ik weer een beetje en dan is het voor scheef. Want dan zit hij een beetje op links. Maar ja, toch crack nou die centimeter. Ja, want dan mag wachten tot die afstand officieel bekend wordt. Dat wordt het dan heel lang, denk ik, of niet? Ja, klopt. Ik dacht, ik sta hier al een uur, maar dan wist er wel kleer, maar dan was het gewoon wit. Hij was vierde best of net en dan was het gewoon vierde wijs eigenlijk. Ja, die zit even naar die sprong te zien. Ja, echt dat weer een prachtige sprong, hè? Ja, het is een mooie insprong. Maar alleen nog jammer dat ik wat scheef moet. Daar was hij er nog meer in zitten. Ja, zeker. Ik hier in Sjoen Oosten ik naar de 1883 kwam. Nou, dat is een mooie afstand. En nu is maar 1 centimeter toch de Fries kampioen, hè? Ja, Fries kampioen is Fries kampioen. Die nemen ze die net weer op? Nee, zeker net. Maar hoe is het om hier in zo'n arena te leppen? Nou, het is wel geweldig, want we binnen al de hele week aan het kleerzetten. In Stoornje, we aan de tent bezig en alles. En dan om de thuiskomst te winnen is wel fantastisch. Is het een feestje? Ja, zeker.
Komt helemaal goed. Geniet je ervan? Ja, dankjewel. Ja, de winnaar bij de jongens, wat makken zij het spannend. 1 centimeter verschil. Jorrit Boustra, Reinder Haanstra zal balen, want hij die met Santjen 81, de nummer 2 en de nummer 3 dus Hidde Galema. En dan gaan we voortendadelijk terug naar de vrouwje. Want ja, Femke Rispens, zij pakt gewoon hier even in Weesum de Friese titel. Gelukwenske. Dankjewel, heel erg bedankt. Ja, want hier stond dat van de morgen toch toen ze in de auto stapten naar Weesum. Je hoopt het altijd, maar ik was er zeker niet van uitgegaan. Nee, absoluut niet. Als lefter van de Grenslander afdeling hier gewoon even het Friese kampioenschap kapen. Neem u eens mee in die dag. Hoe wie je die wedstrijd? Nou, ik zette gelijk al een 15 meter neer en alles voelde gewoon goed. Het voelde mooi, dus ja, dan kun je gewoon mee verder bouwen, zeg maar. Nou, die tweede weer wat verder, zat ik er iets vlakker in. Die derde, nou, toen had ik hem echt mooi. En dan is het afwachten wat de rest gaat doen. Ik denk dat derde plekje, dat moest je absoluut niet hebben nu. Want Marit zat er nog niet bij en dan weet je van dat ze het ook nog wel doet. En dan in de finale dan is het afwachten. En die laatste pakte ik hem nog weer wat verder. Dus dat is zeker mooi. Ja, dat weer het kers op de taart tot die laatste sprong in de finale. Zeker. Dus ik stond aardig te trillen. Ik dacht, dit wordt niks. Maar dat ging... Serieus, die is te trillen? Ja, dat wachten dat is echt beroerd als je niet weet waar het uit gaat lopen. Dan is die laatste sprong wel echt fijn. En dan in deze ambiance, dan zal de eerste sprongmeisje. Ja, ik vind het sowieso echt de leukste wedstrijd van het jaar. De hele sfeer, het publiek, alles erbij. Dus dan, als je dat op het moment wil doen, moet je het nu doen. Lokwenske, du bent de terjochte Fries kampioen. Dankjewel. Femke Rispens weer dus. Bij de vrouwen is zij de allerbeste joh, met 16-16. Volgt terug Marit van der Wal met 15-94 en Sigrid Bochtma met 15-28. En dan ja, de man, we hebben Joert eigenlijk alle jaar sabot naar jongen ha. De ridder, Germ. Lokwenske met deze prestatie, Joert. Ja, bedankt. Zilveren pols. Ja, dat is net normaal natuurlijk. Dat zou je keren. Wie heel lang niet junior dat die, hè? Ja, Hannes de vorige. En nou moet ik het dus doen. Nou, vind ik machtig natuurlijk. Vrienden hier. Toen wist het toch een beetje de man werd er druk op blij. En die druk, dat kost echt net heel goed mee omgaan, zei die high-tech. En deze keer dien je met oors. Hoe ga je met oors dienen? Ja, nou, ik heb nou dit seizoen wel laten zien dat ik wel een beetje de beste ben. Jawel, hè? Het seizoen. Dus daar hebben we wel... Het moet kennen en ik ken dit, zeg maar. Daar hebben we wel op stuurd en rustig blijven. En gewoon de uitkomst gewoon iepenlit. Het is beide keren goed en daarop focussen. En geniet je misschien meer? Ja, dat ik wel een beetje. Ja. Die laatste sprong was net met die, want die heidzeil, hier is wat een liedje in kwetsuur. Ja, mijn haak. Ik heb op een wedstrijd de laatste van mijn haak bij de oude en bij de oude set vooral. Ja, dan ging ik wel trots zetten, maar ik merk dat ik net met deze haak nog verder kan springen. Dus ben ik weer ophouden. We gaan eens even die dij terugnemen, want ja, dan mag die eerste sprong hier zetten. Dan is die drukker natuurlijk. Iedereen zal die de hele dag vragen of juster van de week van hoe komt het. En dan mag die eerste sprong doen. Hè? Hoe ging dat? Ja, op zich ging dat al even heel best. Gewoon, ik kreeg die zenuwen gewoon goed, hartstikke goed onder controle en de hele week. Maar ik vind wel heel dat het nou lukt. Want ik ben hier vanaf december sinds maar allemaal bezig in de organisatie van Labrock. Dus die werken zo lang naar die data en dan toen ben ik je de hele dag aan het opzetten, tevreden opzetten. Dan die spanning bouwt maar op. En ja, op zich aardig onder controle krijgen en alles doe ik precies volgens plan eigenlijk. De eerste sprong. Gewoon een rustige sprong, snel oer en dan 12 liet uitbouwen. En dan kun je verder bouwen, hè? Ja, dat is perfect. En dan eindigt het in zo'n mooie afstand. Als die kwetsuur net gewoon hier is, die misschien nog wel verder kent, hè? Ja, ik wil maar net een heel soort 2150. Ik zit krek te heeg, ik wie te veel, dus ik ben iets te heeg klom en toen nog te betiert eruit. Dus ja, dat wil ik dan nog in die tweede, vierde sprong verbeteren. En ons nog gewoon zo'n hudden draven en verder de stok zetten. Ja, voor die eigen thuispubliek dit presteren op deze leeftijd. Ja, dat is machtig natuurlijk. Laatste hier zei ik heel machtig seizoen en dan dit ik nog erbij. Dat we het haast het perfecte seizoen hadden. Dat is echt machtig. En iedereen hier, maten van mij binnen. En wij aan een mooi feest, dat is ooit machtig. En die senioren, ben die dan wat jaloers op die? Verneemt hij wat van of niet? Nee, ik verneem er niks van. Ik heb in de wedstrijd zelf ik net echt met hem praten of zo. Maar we gingen gewoon goed met elkaar, ja. Niks van de hand. Komt in een legendarisch ritje van Nammen, hè? Ja, dat is ik mooi natuurlijk voor die geschiedenis, ja. Ja, nooit Hannes bij de eerste. Ja, machtig. Geniet je er heel vol van en wij hebben heel goed genoten van die, Joert. Nou, heel goed. Kijk zeker nog wel. Hey, bedankt.
De absolute kampioen van Joort. Germ Terpstra, 21-50. Michiel Silstra en Auke Jan Jilderda. Die konden echt bij de junioren net on dit geweld tippen. En ja, wat een prachtig Fries kampioenschap hebben wij jongen. Zeker door Timo, het wie die eerste. Dat zijn de analisten ook al. En de analisten die staan hier bij me. Want wat hebben wij een prachtige midjes, jongen. Ja, bijzonder, hè? Ja. Ja, en wat hebben we genoten van een Germ Terpstra? Ja, net al dingen. Ja. Dan wordt die sprong weer even herhaald op televisie. Ik zit er elke keer weer van te genieten. Het is, ja, dat is fantastisch. Ja, maar net al in een Germ, zei je toch, hè? Nee, ik zou net al in een Germ. Nou, een Jorrit Boustra die nog even... 1 centimeter. 1 centimeter vierde springt. En wat toch van een Freek Kramer die erin gaat. En dan nog een Rutger Piersma. Ja, en Femke Rispens bij de vrouwen. En Femke Rispens op het les. Ja, ik vind het echt... Ja, supermooi. En ja, hele mooie sport. Hele mooie sport. Heel kwalitatief, heel best weer. Ja. Dus ja, heerlijke mensen. Ik ken het wel zeggen. Alles voor mij echt 100% promotie ik voor de vierlipsport, om zo maar te zeggen. Nog hier van de vorige een lesje ingevuld, hè? Maar is dat een beetje uitgaan? Ik zit even te zien. Nee, hè? Nou, bij de Famkes hier ik eigenlijk Nienke Kleinvelderman. Nou, die ging net iets finale naartoe. Nee. Is er die erin op of doe je Nienke Kampen? Ik ging Nienke Kampen hier goed. Ja. En dan moet ik heel eerlijk zijn. Ja, Jorrit hier ik goed. En ik net. Ik ging Germ ik net goed, want ik toch Michiel die zo. Dat is toch zo via die er heen. Dat hier haast ken. Ja, en Marit. En ik heb Bouke de Jong. Ja, nee. Dus ik hier maar niet een goed van de vier. Ja, ik kies Brand. Dus ik ken er niks van. Hoor hier maar nooit. Maar dat is het mooie van deze sport. Een Marit bijgelieks. Ja. Moet je toch wat aan. Ja. Nee, dat is weer. Ja. Ik ben wel benieuwd, ja, als ik aanstel, maar ja, want ze wil graag relaxed springen, maar ik denk toch, ik wil dat er een soort van, net een druk is, maar zij is ik wel perfectionistisch in een manier dat ze toch wel Safia springen wil. Ze weet dat ze het kennen, wist wel. Ja. En dan wil je niet eens een zegtje en dan denk je misschien het lukt net. Misschien toch even het laatste nice. Postboen Holland heeft ik hun nationale titelstrijd. Oh, dat is wel leuk. En daar heeft Jorine Baas 8 meter jochentje sprong. Nee! Ja. Dus dat is een evenaring van het Nederlandse record. Jorine. Gelukkig net verder. Wow. Maar 18 jochentje en ex-equo. Dus, dus dat Nederlands kampioenschap ken ik nou feestje worden. Ja, ik zou zeggen omroep, live erheen, maar dezelfde cameraploeg. Ja, nou, wij kennen het net hoor, maar misschien dat de mensen niet erop kennen dat jaren. Nou, ik hoop het. Want, nee, maar dat wordt ik nog een spektakel. Hè? Want dat jouwt ik gewoon dat Erik verschrikkelijk goed leert wordt. Dus ja. Prachtige competitie. Ja. Heel mooi. Ja, nee, absoluut. Genootnieuw. Ik denk iedereen hier op de bult. En de sfeer gewoon, het zintje erbij, de bult helemaal vol. Ja, klopt een meisje. Dus... En een superfinale, want soms is het een hele mooie wedstrijd. En dan die finale is een beetje, dat stinkt, nou ja, dat hier net meer hoeven. Dat iedereen risico's neemt en de soort mislukte sprongen. Maar nou, er gebeurde nog een nacht. Maar Stoos heeft wisselingen van de wacht. En hier heb ik steeds de indruk, ik maak Michiel Silstra, die natuurlijk dat 21-8 nog kwam. En ik die oorensprong tegen dreigend uit. Toen greep er mis op de einde, nog wonder ik iets te breken. Hij hield ik net oprijden, maar toch. Een fenomeen hier. En net 4, hè. Zij springen 4 sprongen, gewoon vol uit. Dus het is net gek dat Germ zich aanmeldt van zijn laatste sprong. Als hij net meer verwachtte dat hij boven die 21, 50 dan is het eigenlijk onverantwoord om het nog te doen, toch? Ja, want ik zou het kennen het oor. Jouw saf vol van die lichaam. Als ze heel die sadelklaps en... Klopt. En het seizoen is ik er net voorbij. Hè? Er komt nog een paar leuke wedstrijd nog, maar zeker ik dat Nederlands kampioenschap. Ja, er was dus Germ ik nog een keer vlammen. Er was dus Michiel nog een keer vlammen. Iedereen wil daar vlammen natuurlijk, maar... ja, dan moet je nog wel dat je kleine pijntjes beginnen te krijgen. En dan lijst van de hak of zo wat denken van even rustig op de plaats. Ja. Ik hem dacht, dus dat heel mooi. Voor die zelf is, ik spring zelf in ieder geval net meer verder dan 21,50 jaar. Ja, dan heeft ook die afstand al staan. Dan mag nog het nog. En dan maar in de stoel zitten en mijn mooi zijn met de rest op. Ja, dat snap ik en die luxe heeft dan ik. En nu ben er al je listjes voor en iedereen had mooie verzissings, maar Rutger Piersma hier net denk ik op zijn listje. Hij zelf wie was, hij zei van ik ben je hinderrieden, ik waarom zoek ik net winnen? Nee, maar dat is Rutger op zijn best. En hij had het natuurlijk, het is zijn tweede keer nou, dus het is ik net dat we maar heel lang in de mixklasse sprong, hè? Net bij de toppers in het klassement, maar hij zei ik de laatste week ziet ik wel lekker erin in vel, ja. Ja, dus... Maar ja, hij werd in 2020, 2023 en nu in 2022 de Fries kampioen met de senioren. Echt een kampioenspringer, hè? Dan is het echt een kampioenspringer. Ja. Dus wat dat betreft... Dat is een voorbeeld van op deze dag maar je pieken. Ja, precies. Van, ik zit lekker in mijn vel, ik loop in mezelf, ik weet dat ik het ken en dat is gisteren, Ja, heel bijzonder. Ja, dat is echt ik wel heel fijn als van die zelf dat wist. Van, maar die Weensem op de FK spring ik altijd 4. Ja. Dat is mijn doel. Ja, en dat zit dus neer en dat kennen dingen niet meer uitnemen. En daar plukte de vruchten van. Dus hartstikke mooi. Die had ik dan natuurlijk nog net wonen. Nee. Die dacht even van nou is hij binnen. Ja.
Ja, toch een week op dat net, moment. ja. Dus ik Toch denk de misschien wel. wel. Bouke er nog wel in. Dus ik dan jij er toch naar het gepierd van. Maar... En ik dacht weer zo'n street, dat zoiets, hij komt er wel heen, maar is hij er wel heen? Ja. En dat maakt het sport zo mooi, hè? Dat het maakt het kantje heel boord is. En zelfs die 1 centimeter, ja. Dat is dus, gewoon is heel stoer van Reinder natuurlijk. Ik zou het zeggen dat je op 1 centimeter verliest, dan ga je heel raar bij. Maar hè? beter sa als andersom. Als je hier hij nou 1 centimeter te kwad had, Reinder, dat hij na jaar het moest, dan wie het nog stoerder, denk ik. Is dat zo? Ja, dat zoek wel, denk ik. Als je hier tenminste zelf... Zit beide keer. Ik zoek het wel, denk ik. Want je dan nooit door jezelf. Nou is het... Ja, maar dat bedoel ik. Dan luidt het om jezelf. Ik ga ook lauwer dat het om jezelf luidt, dan dat ik denk, zou het stapje wel goed zien hebben. Bij hem of bij mij. Ja, oké, dat zoek ik maar nog dat ze weten van, hé, via weet net, nou ja, dat is Lotemouthuizen, maar... Het is en zo staat het in de boeken, nou ja. Het is geschreven. Het kampioenschap is voor 2024 verzeild. Die maakt op voor de prijsuitdrukking. Ja. Hartstikke mooi. En ik heb aan zijn hinnen dus de prijsuitdrukking van het Fries kampioenschap vierliepen in Weensum. Wat hebben wij genoten van prachtige vierlieperij. Zo is het maar correct, Harm. We hebben een heel soort mooi jongen. Prachtig mooi sprongen. En het publiek hier op de bulten zat. Klaske Nout en die is correct als zij. Maak het daarop voor die prijsuitdrukking. Het is geen skiertnis worden voor Nart Bronsma dat hij die wikselprijs die daar in Utrecht weer zal. Hoe langer weer zal mijn hoes nemen mij, want Nart Bronsma pleetst hem net voor de finale. Slag het hem net om voor de 5e keer die zilveren pols, mag ik zeggen, mij te nemen. Nee, het wordt een junior die de zilveren pols krijgt van de commissaris van de Koning, Arno Brok. Daar komen de kransen. De jeugdleppers die rennen mij de kransen het zandbed in. Mooi, de harde holle koolpetjes erbij op. En de blommen maakt je het kampioenschap nog kleurrijker. Natuurlijk krijgen we Assen de nieuwe kampioen te zien en daar het zilver. En de glazenlepster Jochs in beeld. Voor de beste vrouw Femke Rispens. Zij is de nieuwe kampioen bij de vrouwen. En zo nou dan had de wien hier even onhelen. Dan waait er van alles om hier in het hokje. Had je betekent wat Jerk op de achtergrond heb in de lege kopjes van mijn collega-commentatoren die het even omwaaien. Maar bij mij is dus op waar die uitdrukking van de zilveren pols. Mocht Marit van der Wal je woonhaven, dan bij de vrouwen, te verstaan, dan wie de prijs uitdrukt toch een oor. Toch ook de vrouw die dit initiatiefnaam had voor die glazenlepster, Johanneke Limburg, de burgemeester. Maar het wordt nou de wethouder Arends, die de prijsuitdrukking dwaas wil bij de vrouwen. De Wettertour Kapel Utrechten. Zij beziek je nog meer sfeer te brengen op een kampioenschap dat al bolst die van de sfeer. Een heerlijk smal plakje hier in Weensum. Naar voren en naar achteren. Nou, we hebben benam naar voren op een stoel zitten. Doet wij je zeggen naar de onvoorstelbare 21,50 meter van Germ Terpstra. Ik zie terug de commissaris hier rechts in beeld. En natuurlijk Etty Kramer, de vastzitter van het Fries Leppersboen, links. Jelle Jolle de Vries. Publiek dat wacht het op die prijsuitdrukking, op die nieuwe kampioen in het zandbed. En daar is de beweging. Natuurlijk beginnen we straks met de famkes en de jongens. Gim Berenburg zat bij het scootjesiel. Maar wel een zilveren pols. Net te verwarren met het zilveren polske. Dat bij het Lippai-ziekje in Utrecht wordt. Dit is de zilveren pols voor de 4e afstand van de dij. Bij de junioren dus en dus net bij de senioren. We zeiden het nog maar eens een keer. En daar staan de kampioenen. Wat ook opvalt, er is maar één die het
leadershirt draagt. En dat is de Rios van Germ Terpstra. En we jaren even hier naar Johannes Haastra, de man die de prijsuitreiking docht. De famkes en de jongens, daar beginnen we mij. Jorrit Boustra uit Reduzum. Als eerste, wat zal hij grutsk wezen? Op zijn eigen thuisbatten in Weesum. En we hebben natuurlijk hier alle pommeranten en belangrijke mensen hebben hier bij elkaar. Zij zullen de prijzen hier uittrekken. En dat doen we dan als eerste, want kampioen bij de jongens bij centimeter 82 is Jorrit Boustra. De gieter, de man uit Reduzum. Die zal de eerste brons, die Jan van Jorrit Boustra. Jorrit Boustra liept nee. Centimeter 82. Krekt een centimeter verder als Reinder Haastra. Hoe zou het mij hem wezen, de man van het Heidenskip. Hij zit mooi om het schouder. En hij wint dus bij de jongens. Bij de famkes wie het Nienke Kampen van het Heidenskip. Tretje 87 wie. De sprong en daar giet de cross om de nek derde. Bij de junioren, hij wint bij 21,50 meter. Een Fries kampioenschapsrecord, Germ Terpstra. En daar is het de man van Tjom. Werd ze volle van verwachter waard. Grutte Germ wordt het in Tjom. De lokweeske van hem wint bij de junioren. Maar nog knapper is dat hij wint van de senioren. En hier de winnares bij de vrouwen, Femke Rispens. Maakt het Griptjerk, of eigenlijk ja, Niehoven, Grutsk. Maar haar vereniging in Griptjerk. 16 meter, 16 in de finale. Harm zei het al, de kers op de taart. Bij de senioren, hij wint het toch weer te flikken. Bij 20 meter 86, Rutger Piersma. En ik zei het al, de vlaggetje nu te kouden van Rutger Piersma. De man die na 20 meter 86 wordt. Hij wordt Fries kampioen. De magie van Weesum, zo neemde hij het. Niets krijgt in het interview. Zij krijgen de lokweesken. En Jelle de Vries, de vastzitter van de accommodatie hier in Weesum, die docht dan de medailles. Daar binnen de lokweesken. Als eerste van Jorrit Boustra. Wat een glimp. En wat zal hij genietje van het feestje ageren. Zoveel vrijwilligers hier bij het Vierlieppen die hier een prachtig feestje van meidje. Het feestje Joenek nog even terug. Lep Rock stiet op het programma. Met optredens van Pieter Wilkes, De Faam, DJ Mr. G Music. Ik neem het maar even. Ekvar net Leppers zei deze man midden in beeld. Germ Terpstra die in de organisatie zit van het feestje. En de lokwezen binnen de REC van Femke Rispens. 16 meter 16 dus. En Rutger Piersma. Die het net voor het eerst wint. We jaren het de speaker season. Hier al 2 keer het Fries kampioenschap woen. En dit is de commissaris van de Koning. Kijk eens even, daar zien we het eremetaal. Maar de Tour van Weesum op de achtergrond. En daar is het zilveren van zelfs. Oh, het Tworken, ja natuurlijk. Het Tworken
Het verschil met de blauwe tussen het zilveren polske en het twarken. Het twarken is voor de beste jongen. Germ Terpstra. Ja, daar is het applaus. En daar komt nog hierbij. Want dit is dus het twarken en dan Asen volgt nog het zilveren polske. De vlaggen om de Tour hier in Wezen die wappert strak. Maar we hadden net al te volle lijst van Han hier in de smoute hoeken. Zat Hendrik Murk Haanstra, jij zei. En dan Etty Kramer, de voorzitter van het Fries Leppersboen. Zij jouwt echt de lokwensken. Ze brengt de lokwensken uit namen van het boenoer. Wat is een grutskwijze op zoveel actieve leppers hier. Tje, mooi broos in beeld te twerken. En nog altijd een soort mensen hier op een bult die een bult te willen hebben. Wat zal het een mooi feest worden hier, jong. Jep Rock. Nou geven naar de uitreiking van de Vrouwjesprijs, de glazen lepster. En die had ik een medaille. De glazen lepster dus. Voor de vrouw die de vierste afstand deel zetten heeft. Van de famkes en de vrouwen. Die glazen lepster die mij dus mijn hoes, ze mij hem net horen, ze moeten hem weer inleveren. En pas als het hem vier keer woen heeft, dan meest hem definitief horen. Dan mij die op de squash die mantel. De glazen lepster gaat naar Graceland, naar Niehoven. En daar de skietnis skreun toch Germ Terpstra. De man die tak hem hier vol bij de senioren hebt. Germ Terpstra, de zilveren pols is van hem. Hier nog even de wisselprijs en daar krijgt er nog even een medaille om. Ja, natuurlijk. Alle plichtplegingen moeten even gebeuren. Het jet erbij op zo'n kampioenschip. Waarbij het Waasnek nog even jaren zullen naar het Fries Volkslied. En derde Germ Terpstra fanclub. Wat zullen zij grutskwezen. Meestal nu het Tjong. Commissaris van de Koning Arno Brok. Ja, daar is er. Ja, wat een weerskit daar. Germ Terpstra. De medaille om, wat een medailles en wat een eremetaal. Ja, ik ken er niet om van, zei er. Wie wat zenuwachtig deze week, wie net helemaal fit. Maar fit genoeg om hier te leppen. Hij schreeuwt skietnis toch de zilveren pols te winnen. De laatste die als junior wie Hannes Carrion bij mij thuis op en we binnen stil van het Fries volkslied. Zong toch Pieter Wilkens. En de Wettertoerkapel Utrecht. Pieter Wilkens nog één keer
Lid het publiek het jaren voor de Fries kampioen Litvajo steen. Het is een prachtig gezicht, kleurrijk. En vanzelfs in alle tankwezen nog uit naar alle vrijwilligers hier die dit evenement mogelijk maken hebben. Een soort taskogers, een soort animo voor deze 68e editie. En wat hebben we een prachtige sprong in waarbij die van Germ Terpstra wel opvoelt. Hier zeggen we hem, 21,50 meter. Hij wint bij de junioren. Hij is de man van het FK. Hij maakt de druk die erop lijkt. Hij liep de vierste afstand van de dijk. Maar ik neem vanzelfs de orenwinners nog even. Rutger Piersma vanzelfs bij de senioren. Daar Femke Rispens. En daar staan ze alweer. Nienke Kampen van het Heidenskip. En vanzelfs bij de jongens Jorrit Boustra. Vanuit dit plak wil ik jou tegentank, zei ze, voor het Sjen. Naar het Fries kampioenschap Vierliepen. Alle verhalen hoe dat Vierliepen binnen nog restig na te lezen op uw website omroepfriesland.nl of de Omroep app. Daar binnen alle reacties die het zij joegen. De Haterolspielers nog één keer waarom te lezen. Vanzelfs nog even op de foto. Die willen we nog even meepakken. Een prachtig plaatsje vanzelfs. Ja, dat mag we even regisseren. Hoe maakt het in beeld? In het midden dus Rutger Piersma. Toch verrassend dat hij won. De man uit Koudem. En mij uitnamen van een hele ploegmeester die hier de hele dag terug het werken hebben om dit Fries kampioenschap voor jou in beeld te brengen. Wil ik jou dankzij voor het zien. Ik zei het dus op omroepfriesland.nl of de Omroep app. Kun je alles nog even rustig lezen. En jong, dat kun je nog zien. Een geervetting van alles wat we hier zien hebben. Debatten in wezen. Dank ik om mijn collega's Harm Wijstra, Hendrik Murk-Haanstra en Klaske Nauta voor de begeleiding. Mijn naam is Timo Jepkema en ik wens je nog een heel noffelijke middag. Graag tot ziens. Hoi. Dit programma werd mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draagsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Siepshop.nl. Seat, sofa, seats, sofa. Echt voordelig zit je het allersnelst bij. Een optimaal herstel tijdens de nacht wordt ondersteund door onze Decupré matrassen.